Geweldig. Nou, Masters en Wien. Ben weer samen even live weer vanuit het provinciehuis. In Nijs zit Friso Douwstra, want we zijn natuurlijk dwaande met die de geweldige eindlivestream. We beginnen nu met de eindlivestream. Dat klinkt een beetje... Begin van het eind. Het begin van het einde. Ja, het eind van het begin. Dat wil ik het zeggen willen. Hartstikke leuk. De meesten die wel eens vaker naar dit kanaal jongen, die weten ik wel. Ik ben al best wel een keer al live west om in te spreken en om meestal om te sporen om in te spreken. Dat we onderdeel van de campagne insprekmarathon.nl of inspreken.nl. En zodoende hebben we eigenlijk al haast 100 uren met elkaar insprutsen. Nou, dat is echt een boppenslag, want we zitten boven de 200 uren. Om precies te wijzen, denk ik 219 of 220. Dat mag ik even beschermen. Maar Safia Bibbel, ik heb begrepen van de specialisten, 200 uren is genoeg om al Friese spraaktechnologie te ontwikkelen met 200 uren. 200 uren is ideaal, dus we zijn onderwijs. Dit is dan de eindstream, dat wil dus net zeggen dat we hier stapje met het inspreken. Ik zal er zelfs als Friese vlogger ook nog wel eens even refereren. Maar we zijn hartstikke goed op streek. En, nou, zoals ik al zei, naast me zit debutere Friso Douwstra. Ja. Ik wil vooral in deze livestream, komen verschillende gasten komen hier bij Del. Nou, doe best nou, ja, afsprutsen dat ik die tutoyeren. Graag, gewoon Friso. Als ik kijk wat ze maar. Ja, wie hoor, joh. De Friese vlogger maar ik, en reageer ik vooral hieronder, wat ik al zei, er komen hier verschillende gasten komen er hier.
Emiel van der Hoenekop komt, die komt ook te jongen. Sjoerd van Sjoerd en zo, die komt ook te jongen. Nou, dan komt nog de Frieske vlogster, maar ik zeggen. De Chitsvlog komt ook nog bij Del. Dus een heel programma, Joert. We zijn een paar uur live, dus geef vooral net fot. Zet hem even lekker om en een blode bie. Reageer vooral even. Ik ga hier een iPad zien waarop ik de reacties wat schenken. Een beetje spieken. Ja, ik zei de eerste reactie, dat is ook al een Engelse reactie. Die zei van, I'm really excited for this. Will it be recorded for folks who can't join live? Dus stream is ook gewoon weer om te zien. Dus Jessica, ja, dan mag ik in het Engels. Hè? It will be recorded. Oh. Yes, Jessica. No worries. No worries, Jessica. Nou, Laura erbij, goeie zijde, Erik, Medje. Nou, goeie Medje. En als ik weer nog even richt tot Friso, want ja, de provincie had eigenlijk deze campagne mogelijk maken, of mogelijk maken hij. Ja. Dus dan is de vraag eigenlijk als eerste vraag van, waarom vind je het dan wichtig als provincie dat er op het Fries met spraaktechnologie ontwikkelen worden kan? Nou, eerst even op het allereerste, mijn collega Sietske Poepjes, die had er een beul gaan werk in zitten, mijn heel team in het huis, maar ik mijn Jim. En die koe je nou even net wijzen. Hopelijk misschien van de midje wel weer even. Dat zullen we dan. Maar los van uw cultuur en uw landschap, biedt uw taalhuis. En dat vinden we als provincie heel wichtig. En om taal mij te litten in de takkomende tijd, maar stek mij met nieuwe communicatiemiddels. En dat houdt dus ook in dat we digitaal Fries hebben moeten. En eerlijk zijn, toen wij dat behandelen in DS, de vergadering op Tiersje, mij deputaire steert, toen dacht ik, we hebben het hier roer. Maar ik ga echt dat mag ik net zeggen, maar ik dacht toch even, de skurft aan apparaten die jaren kennen wat ik zeg. Maar dan denk ik van, ja, wat is het? Dan mag eerst die microfoon horen. Ja. Wat is het voor brood? Maar de verhoord wel. En dan is wichtig dat wat u biedt, uw taal, cultuur, dat echt op die manier te jaren is. En dat het echt verwerken wordt. Dus daar zitten wij op in. Fries met verder in de tijd en met hoe het direct nog bestaan. Ja. Nou ja, dat is uiteindelijk de reden dat ik als ambassadeur voor dit project Vregen ben. Ik ga een keer een video maken dat ik zo'n smart speaker kocht. Nou, die verstier dus geen Fries. Nou, daar had ik toen een hele tirade is hoe er. Maar in ieder geval, ik ga hem maar dat verstier direct net. nee, dat verstier direct wel net. Maar ik ga hem weer uit hoe wij zetten. Want ik zei van ja, een apparaat werd ik me voor verbrekken, maar thuis. Ja, dat vind ik net. Dat werkt net. En daarom is het zo wichtig dat we inderdaad Fries praten kennen. Dat vind ik tenminste heel wichtig. Want ja, je denkt vaak aan zo'n smart speaker of woording. Maar ik spruts laatst ik mij in. Die komt je van mij nog een mail die zei. Hoe handig zou ik wijzen? Dat is gewoon die telefoon dicteren kerst in het Fries. En dat is bijvoorbeeld een appje sturen kerst. Nou, dat is echt handig. Wij hebben eigenlijk hier op een provinciehuis in mijn visuele beperking, maar ik dan zeggen. Ja. Dus die schreeuwt al pratende en die spreekt Fries. Nou ja, hoe mooi is dat, zeg maar, dat je dat dan Aasten misschien echt ver van maken kennen, dat het echt in het Fries dwaan worden kan. Ik weet daar net helemaal de ins en outs van, want ik kan samenwijzen dat het nog net volledig in het Fries dwaan, dat er dat dwaan kan. Maar dat moet ergens wel wijzen, dat je echt uitdrukken kennen in die taal. Dus daar is het echt wel handig en het is juist dus ook dat die techniek helpen kan bij de ontwikkeling. Ja, want hoe zie je dat vanuit de provincie dan in die zin met techniek en Fries en die nieuwe middels die te komen matten? Ja, nou, positief. En daar staan we hier in. Ik kreeg even aan het begin, zei ik van, nou, ik moet net al te volle hebben van al die apparaten, niet alles maar zo lustig kennen. Want ik vind contact het allerwezenlijkste. En als één ding de oude heren ik leerd had, ik in corona. Nou, leven zoontje, dan gaan we het contact hebben nodig. Net allemaal achter dat apparaat en rammen en dit vind ik. En aan de andere kant hoop ik dat ik de goede dingen gewoon blijven, ook in die techniek. En dan moet je mij dwaan. En als je dan die boord missen, dan zit Aasten die taal net in die digitale verhaal. Nou, dat moeten we net hebben. Dus je moet overal uitdrukken in het contact, schreeuwende, social media, maar ook gewoon in functionele programma's, bijvoorbeeld als Word, om iets gewoon te typen. Of te spreken om het zo te nemen. Ik denk dat dat wel wichtig is om onze cultuur verder te brengen. En, want als die net uitdrukken is, dat doet pine. En dat is net goed. Nee. Nou ja,
Want hoe zou je dan als rol als provincie is, dan zou dat je dat inderdaad, dat je het heel graag je kunt zoals ik zei, ze kennen van, nou, we laten het gewoon onder de markt door. Nou ja, dan wordt er niks ontwikkelen op spraakgebied. Maar je zei ze wel van de provincie van, goh, wie willen daar wel ergens een drone kracht in wijzen om het een kant... Ja, die verantwoordelijkheid zorgen we zeker al. En dat zelfs nog in het tier dat de provincie wat voorzichtig het waanmaat met yield. En als je naar de wet zegt, staat er net, je moet het allemaal voor het Fries dwaan. Maar vinden wij al. Het Riek had daar een verantwoordelijkheid zien. We vinden dat het Riek, de Riekse geer, dat ik volle meer yield voor beschikbaar stellen moet. Maar als je zegt wat de inspanning is van dit college, ik denk echt wel met 12 vooroprenners, met Sietske Poepjes als deputaire en Arno Brok als commissaris. Ja, die brengen dat mij het hele veld, hè, met mensen zoals die, maar ik, mijn taalinstituut, met de AFOEK, Friese Academie, et cetera. Er binnen zoveel partijen bij belutsen. Ik denk dat het heel wichtig is dat de provincie die rol ook houdt. Als smeermiddel tussen de verschillende overheden. Ik wil mijn financiële input. We hebben wel zien de ouderen dat als de provincie even net mij doet, dat ik wel eens een keer stroffelen kan. Het leidt echt net alleen nog maar bij ons. Maar als we er net binnen, nou dan koppeling met onderwijsinstellingen, koppeling met het Rijksregeer. Nou, dan wordt het wel wat dreger. Ik financiële middels die erbij zetten. Dus ik denk dat we dat nodig hebben. En het mooie is wel, dit huis bestaat alleen nog maar bij de gratie van ons allen. We kunnen wel zeggen de oerhiet, maar ja, in mijn beleving bestaat die net. Dat ben ik allen. En de provincie Friesland moet dus echt volstaan voor de Friese taal. En hoe schuim dat dan vanuit de provincie? Is het voor JMC's maar, want het Fries natuurlijk, het is een minderheidstaal, is het een soort van zwemmen, ja. Je net. Nee, misschien, nee, wij hebben zeker dat. Misschien maar ermee ophouden. Hetzelfde als iemand die zei bij Oversterren en Drachten is een dorp. Ja, Drachten, daar ben je wel drachter hier, hè? Dat denk ik ja, ik ben ook een Drachter, kom erbij, Hekentijn. Drachten is gewoon de tweede stad van de provincie. Punt. Ja, we gaan geen 12 sterren, dat snap ik al. Maar het lieke zelfs met dit, hè, ik wil even die parallel ook. Als zij is van ja, de minderheidstalen, wat is het? Nee, is uw taal. De taal van het. En voor sommigen net, die kunt misschien wel verstaan. Maar het is de verwording, het letters, jouwen on die gevoel. En dat is gewoon heel wichtig. En dan moeten we ophouden. Zeg ik dan maar, de eerste keer dat we zo zitten. Maar dan mag dus ik net zeggen, minder in taal. Gewoon uw taal. Ja, nee, oké. En voor Noord is dat Nederlands. En hier in de stad spreekt men gewoon Nederlands. En mijn kinderen die zijn heel erg nieuwsgierig naar het Fries. Wie even Nederlands. En dat moet allemaal trokken heen kennen. Maar je moet de Utrecht kennen. Er binnen genoeg Fries en die het Fries praten. En dat moet ik in de tak op zijn wijs. Ja, voor mij klinkt natuurlijk wel. Nee, dat is voor mij ook altijd de reden geweest om hier om mij te doen. En eigenlijk als Friese vlogger eigenlijk gewoon. Hast je altijd Fries sprutsen? Of hast je het letter leerd? Of is er in opvoed? Hoe is dat bij jou? Ik ben echt een native speaker. Native speaker. Nou, hebben we daar geen Fries woord van? Wat is dit nou? Wat is native speaker in het Fries? Ja, dat weet ik niet. Nee, maar ik hou altijd Fries sprutsen inderdaad. Okay, ik ben inderdaad Fries. Nee, dat ja. Wij waren sprutsen laatst keer. Ik later in deze uitsturing had ik nog komt een video voorbij van Sampletext, een Friese rapper. Hier helft van me nog een Friese dichter. Die zei van als er iets in het Fries doet, dan is het eigenlijk al een soort van activist. Hè? Als lijst er heel wat op, hè? Want het is al een soort van activistisch iets dat het in het Fries dat maakt er wel al. Want dat is wel een randje, denk ik. Maar dat zit ik op het randje van, ik ben als deputaire, maar ik een beetje persoonlijke beleidsopvatting, wat een beetje voorzichtig sissen. Er zijn echt mensen die het er wat minder mee hebben. En laten we die omarmen. En net alleen nog maar dat activistische gevoel van alles moet verplicht, Fries. Want dat botst en dat mag net. Dat moet volle meer in harmonie. Dus houd daar wel rekening mee. Want ik ken echt mensen die binnen Hekentijn in Friesland. Die spreken het alleen nog net. Die verstaan het al. Dan viel het toch een beetje van. Het viel een beetje alsof het mat. Dat is een tin stikje, weet je, gewoon altijd rekken mee houden moeten, dat je het mij nooit waar moet. Want Fries is juist taal. Uw cultuur gaat echt wel eens verder dan alleen nog de taal, maar ik in de cultuur en omgangsvorm. Dus laten we er wel rekken mee houden. Dat vind ik wel wichtig. Ik denk dat het daar toch echt beter geaccepteerd wordt. We moeten de taal in elk geval goed levend houden. Dat kunnen we doen toch in te spreken op inspreken.nl. We kregen ook al wat reacties binnen. In ieder geval, ik zit nog even op YouTube de reacties te zien. Ik moet daar eigenlijk Facebook er ook nog bij pakken, want daar heb ik nog shoggers via verschillende kanalen. Je zei bijvoorbeeld in je, dit is een heel mooi compliment. Je hebt mooi dwaan om dit te gerren met alle Friesen van elkaar te krijgen. En zei Rink. Tegen tanken, Rink, we doen het best, we zetten dus in hier. En F. Eidsma, die zei goeiemiddag.
Farus Beppe zo mooi wijzen in het Fries, die is dement en herkent Hollands amper op het stuit. Nou. Dus en dan komt een beetje bij het verhaal van zwargrobots, dadelijk scoot Anton van der Ploeg hier naar Oen. Mijn Beppe, die Ja. is net meer. Beppe Aafke, Sietsma, Douwstra, Sietsma van het Zwartveen. En die koe onder mij seksen zonder die koe is helemaal geen Nederlands. Nee? Nee, maar dat wie gewoon, die is opgegroeid helemaal in het Fries. Ja. Zij had Nederlands leerd op scholen. Op de basisscholen. Daarvoor wie dat net. Ja, Alles wie kan je Fries. niet voorstellen. Ik kan me haast niet voorstellen. Nee, maar mijn oren klappen direct toen ik het deed. Maar dat is, dat gaat zo meerdere malen. Ik wil zeggen dat wie in die tijd op Pijn de Nijen gaat in Smellingenland, wie dat heel normaal. Alles wie Fries. Net zoals is Kreun, weer praten, spreken. Maar die had echt op de basisschool pas voor het eerst eigenlijk Nederlands leerd. Ja. Nou ja, dus... Maar dan had het wel over 21, 30 ouder. Ja, dat daarom. is wel een schofje. Wat ik al zei, daar scoot Anton van der Ploeg hier, die werkt Ja. ik mij, die dat werkt net als volgens mij demente bejaarden of mijn mensen die we hebben bij de, in een holle ding verhoor is ik maar zeggen. En hoe botte die baat ha bij het Fries en dan wat je nou zorgt, ik denk in de zwaar is dat er zoveel druk op een zwaar zit. Sommige mensen zeggen van ja, zwaar robots, wat is dat nou? Ik zal net natuurlijk geen mens vervangen, Nee. maar het kan wel heel wat Hoop ik helpen. net, hoop ik En net. als dat dan in het Fries ken, dat is voor die mensen eigenlijk heel belangrijk, heel wichtig mag ik zeggen natuurlijk. Hè? Want ja, dat kreeg je net gauw een beetje. Hè? Dat je dan in het Fries praat, dat je dan denkt van, oh, nou had ik een soort van voorbeeldrol, nog mag ik echt, nog ze geef mogelijk praten. Maar goed, dat is denk ik net. Dat is het mooie toch? Ik bedoel, in het Fries maakt ik wel eens een keer een leenwutje broek of whatever. Whatever. Hè? Dat zeg ik wel, F. Eidsma, die komt trouwens ook uit Drachten. Dus er zijn meer de Drachters hier. Het is niet een Drachterfeest hier, hakken. Heel goed. Dadelijk dan, Ik weet het al, skoft niet meer hoor, maar ik kom er wel. Dat is ook echt zeggen, want er is een wethouder was hier in Ljouwt. Ik ben hier nou alweer 15 jaar, maar de eerste, echt wel aan jou toe, maar de goed. heer IJsma, de eerste 18 jaar van mijn leven had ik in Drachten wennen. Dan werd het nog een heleboel. Oké, Ja. echt een Drachter dus. Maar mijn vrouw, die echt de louter, dan ja, die spreekt natuurlijk moest geen ze woord nog wat- Fries. En die vindt, wij weer vlak bij de Hoe Oldenhout. die niet in Drachten dan, die vrouw? Nee. De kaart, Nee, dat hoeft ze net. Maar wat dat is keer nog komen, je weet het nooit. Nee, waar. Ze vinden dat we nou al 4 van Oldenhout al waaien. En dan ben je dat zo? 100, 200 meter. Ja, dat is natuurlijk... Pien in de beul limmen ze dat hier, hè? Dus dat moet je net hebben. Ik had nog wat aan te voeren, was nog wat zeggen, was nog wat kwijt. Nou, complimenten aan hem. Ik dacht van, oh nee, ik moet je naar beneden gaan, want we zijn hier nou op het provincie, zo'n stedenvergaderings. Maar ik ga een zweetband en draven naar onder. Dat hoefde je het net. Nou, wie een grapje bedacht van misschien maar we zitten hier bijvoorbeeld op een rembaan. Ja, maar door dat. Ik weet dat Siske dat geweldig vindt. Dus door dat. Nee, ik vind het machtig mooi. Bloedwaande. Hoort ik rekken met mensen die het moeilijker onjekken kennen. Dat is altijd de ziektocht. Maar vanuit de provincie altijd volle stippen. Mooi werk. Ja, nou dankjewel. Hartstikke tiertag. En Dat dan werk. ben ik trouwens haast nog vergeten om te vregen. Haast insprutsen dan? Ik kan zelf net insprutsen. Nee. En wanneer zullen we plak vinden? Ik Nou, denk dat als ik dat nou beloof, dan mat het. Maar liet ik dan beloven dat ik er eens even naar share. Inspreken.nl, daar kwam thuis ik die kant uit. Inspreken.nl inderdaad, daar kwam inspreken. Ben per centjes. Het gaat per 4 centjes. Het is echt heel laagdrempelig. Ja, je moet een beetje Fries lezen kennen, een beetje Fries praten kennen. Maar dan kom je al heel eind, kun je inspreken. En het is dus eigenlijk voor een heel goed doel. We bouwen een database met al je Frieske centjes en woorden. Zodat de spraaktechnologie in het Fries makkelijker worden kan voor allerhande apparaten. We zullen dadelijk daar even over praten. Ik zal even zien op mijn schema hier. We zullen dadelijk even over praten met Anton van der Ploeg. Maar goed, wat de Friese vlogger een beetje ken, wat ik vaak doe. Ik ga vaak op stritten om met mensen te praten. Dat is wel een van mijn grote dingen. Dus ik denk dat ik zo heel in mijn scheef eeg naar de regie. Ik denk dat we wel daar binnen een hele mooi videootje. Ik ben namelijk vorige week even naar de Jouwer te West om daar even met de meesten te praten. Dus het lijkt me een heel goed moment om er even naar te zien. Geweldig. Ik ben heel benieuwd, wat betekent het Fries van die? Ja, Fries. Qua cultuur bedoelst? Qua taal. Qua taal, ja. Ja, dat is een lastige. Ik heb geen idee eigenlijk. Echt niet. Maar du bent echt een Fries spreker? Ja, natuurlijk is wel verschillende soorten Fries. Ik praat denk ik echt Jousters. Dus ik hele platte Friese meesten, maar zo ben ik net.
komt zelfs uit de woorden. Dat klinkt misschien wat oors, dat weet ik net. Maar dat zou misschien wat oors klinken. Nee. En broekst de Fries kan ik wel, niet op praat Fries, maar broekst ik wel bij een telefoon, zoals om je het appen best of zo? Jawel. Ik ben net heel goed in Fries typen of scrollen of zo, maar ik probeer het wel altijd te doen, ja. En ik ben wel heel benijd van hoe is de toekomst van het Fries? Nou ja, met het internet bijvoorbeeld. Ik hoop dat het heel veel nog gebruikt wordt. Dus dat bij bijvoorbeeld ik te leren krijg hoe ze het nu te gebruiken. Ja, maar voor de rest, ik zie net echt verhoringen niet, denk ik. Nee. En broekst ook een Fries? Zelf spreek ik geen Fries, nee, maar ik versta het wel. En wat vies dan van het Fries? Ja, ik vind het wel een mooie taal, maar zelf zou ik het niet spreken. Ik denk, het past gewoon niet bij mij. Maar nee, ik vind het wel een mooie taal, want het hoort wel gewoon bij deze cultuur, vind ik. Nou, dus hoe deze kent natuurlijk van ik wil graag Fries leren, hè? Ja, ik denk dat de mensen me dan uit gaan lachen. Ja, is dat het ding, ja? Ja, dat denk ik echt. Omdat iedereen gewend is dat ik gewoon Nederlands praat. Maar nou, het zou wel grappig zijn, dat wel. Misschien ooit. Maar ja, nee, het is goed zo. Maar vies het dan ook wichtig of belangrijk dat het Fries wel bestaan bloot in de tijd van het internet? Ja, dat sowieso, want het hoort gewoon bij deze cultuur. En ik vind niet dat mensen ineens niet meer Fries moeten spreken. Het moet er gewoon wel blijven. Dat wel. Ja. Ook al spreek ik zelf geen Fries. Is het wel mooi om te jaren misschien? Ja, dat wel. Want het hoort er wel bij. Dus... Is het wel mooi om te jaren? Dat hij nog Fries praat? Is dat wel... Ja, nou zelf spreekt hij tegen mij gewoon Nederlands, maar ik vind het wel altijd mooi. Ja. Dat zijn, want je verstaat wel Fries, dus ik kan in principe ook Fries naar praten. Nou, ik vind het gewoon zo'n noffelijk taaltje altijd. Zo lekker gezellig, weet je toch? Ik vind net dat vet met gaan eigenlijk. Nee. Ik ben heel benieuwd, wat budget het Fries van jou? Alles. Ik ben Fries. Ik leef Fries. En ik kom hier te steden in Friesland, volgens mij. Dus dat is het. Ja. Bijna hekken en tuin, zoals ze dan zeggen. Nou. Ja. En ik ga hier altijd wennen. Net altijd op een jouwer, maar wel in Hoskelaan geboren. En ik ben heel benieuwd van, broeken jou het Fries kijk op het internet? Nee. Nee. Want daar hebben wij te weinig les van gehad. Op het internet kan ik net schreeuwen, ik kan wel lezen. Maar we kregen vroeger leggen schwallen, maar in een oerke. Of na het spelkwartier sneurde morgen gingen we naar schwallen. En dan kregen we een 3 kwartier zeg maar, nog Fries gelezen. En dat wie het. Maar ik kan het wel goed lezen. Maar, en verwoordje, maar net schreeuwen. Nee. Maar ja, want je zo'n zeggen op je telefoon met WhatsApp of zo. Je appen bijvoorbeeld net in het Fries. Nee. Niet in het Fries, nee. Maar ja, ik heb wat dacht. En die waren hier op Schastenbrei en de anderen die waren het in Hoevelaken. Maar ja, die praat ik al in Nederland natuurlijk. Maar ja, op Schastenbrei dat is gewoon Fries. Die horen gewoon Fries. Ja. En hoe zoeken jou dan de toekomst van het Fries? Bijvoorbeeld echt in de overschouw met het internet. Dat wordt minder, dacht ik. Want er zijn hele protten bij die zitten oorzaam al. De jeugd, ik wil ik zo even zien, die zitten dat ik net goed komen. Dat ik net komen kon, ook weer vroeger. Ja, dus het verhoort eigenlijk al. En misschien is dat van de ene kant ik wel goed, ik weet het net. Ja, ik weet niet hoeveel uit jou aan het Fries hecht zit. Want als je aan de andere kant wollig bent, dan ben je al verslaan met Fries. Hey? Van de ene kant. Dus wij praten Fries tegen mijn vrouw en ik. En met die ben ik. Maar oors viel ze, ja. Dat kan net van mij. Maar ik kan het wel lezen. Wij is ook wel eens een Fries boek dan? Jawel. Ja, Hilke Speers, die boeken heb ik alle gelezen. Ja. Ja. Ja, dat wel. Ik ga nog wel een Nederlands wat ik lees. Graag Scandinavische detectives, maar ja. Ja. Maar mijn vrouw die wacht, we moeten even verder, we moeten even naar de apotheek. Geweldig. Ja, bij deze man wachtte de vrouw. Hier wachtte de livestream natuurlijk. Hè, dat we daar met verder beginnen. Die hartstikke leuk op een jou. Ik kom over het algemeen net zo vaak op een jou. Ik weet het toevallig. Ik denk van nou, eens even op. Komst u wel eens in de jou? Op een jou of in de jou? Ik weet dat niet eens. Ik reed het meestal maar gang voorbij. Dat niet snel. Waarom doe je dat nou? Nou, snel ik er Midstream, bij Del. Dus ik kwam er net mee tegenbij. Jongens, hier is Anton van der Ploeg. Ik ga een tijdje ik al een filmpje met Anton opname. Dat ging over de Zwargrobot. Een heel mooi filmpje.
Femke met de Tessa ook me net verzinnen. Hè? Klopt, ja. De Tessa Zwargrobot. Hast hem trouwens net bij die toch? Ik heb hem net bij me. Ze zijn in gebruik bij uw cliënten uiteraard. Dus om nou daar mooi bij te ratsen, dat vond ik wat te vier gaan. Ja, dat snap ik. Want we hadden toen dat filmpje opname, dat hebben we gepubliceerd. En wat mij opvalt, ik ook meestal mijn reacties die ben toch een beetje anti-zwargrobot of zo. Ja, alles wat techniek is en wat eerst na is, daar ben mensen wat huiverig voor natuurlijk. Hè. Dat hebben we wel hand met de mobiele telefoons en ook in internet met zonder. Dat mensen naar de straat uit binnen en ze de telefoon vergeten, dan reden ze weer om naar huis. Toen weet ik nog, als het inderdaad een telefoon is, dan is het zo'n uitslover. Ja, precies. Maar het is ook bereikbaar, dat is niet belangrijk. Het is maar alles nee, dat moet iedereen even nog wennen. En dat is natuurlijk ook maar technologie in de zwarg. Dat is mensenwerk en dan, daar heb je geen machines van nodig, denk ik zomaar. Nee. Maar ja, de tijd verhoort, dus ik in de zwarg. Nou, inderdaad, waarom houden we de uitnodiging natuurlijk in verband met die zwargrobot? Daar zit natuurlijk zo'n zwargrobot die praat, krijgt zoals een smart speaker, kan zo'n robotje praten. En dat is voor, denk ik, ik denk voor mensen heel wichtig dat ze tasprutsen worden. Inderdaad, kun je robotjes op twee manieren inzetten, of meer vanzelf, maar het sociale deel, dat hij een onspraak krijgt van een robotje. Maar ik als geheugensteun, dat de robot de agenda voor iemand bijhoudt, die had toch geestelijke problemen het zelf net meer zo goed onthouden kan. Ja, hoe mag je dat vaststellen dan? Nou, je kan hem nog de Tessa maar even als voorbeeld te nemen. Die kan je inprogrammeren in een dagprogramma erin. Een dagprogramma voor je. Dus van opstaan tot het naar bed gaan, zeg maar. En dan kan je de robot uitspreken laten wanneer het koffietijd is. Of wanneer je van de lunch komen kan. Of wanneer je naar werk en dagbesteding gaan kan. Dat soort dingen. Wow. En natuurlijk houdt de zorg dat ik bijvaar in. Alleen op spitsmomenten als het heel druk is en dan is maar een andere cliënt onthelpen maar wasken en onklaaien. Dan kan een robot ondertussen bij op een orenkamer alvast in je wekker maatjes maar dat hij al begint met opstaan. Ja, want inspreken.nl, ik had je al heel vaak zijn natuurlijk, daar kan meestal Frieske zin inspreken. Ga er vooral heen inspreken.nl. Je kan heel simpel kun je eigenlijk al mijn werkje heen te browsen. Je kan gewoon op het telefoon je spreken wat zintjes in. Daarmee wordt er een database online. Maar die database kan dan, eigenlijk elke appontwikkelaar kan er gebruik van maken om spraaktechnologie te maken. Bigeliks voor een zwargrobot. Dan zie je misschien al afvragen van waarom is het nou zo wichtig of belangrijk dat een zwargrobot Fries praten kan. Nou, dan kijk ik weer. Dit is een hele lange aanloop van een vraag. Want waarom is het nog zo wichtig dat er een Frieske zwargrobot is? Nou, je voorstellen dat je wat via het achterbenen toch dementie of wat voor aandoening en je weer maar dat zei je in je rekkel, ja? Dat zei volgens mij F. Ietsma, die zei voor ons Beppe, die is dement en die herkent Hollandskamper. Ja, nou bijvoorbeeld ja. En als je dan om eens wekker weer in de romte, die had je al net meer herkennen, terwijl je via het achtergiet en denken we binnenkeer. En je wordt dan ook nog in een van je gevoel vreemde taal onsprutsen. En je houdt het een heel stuk vertrouwen dat je in het Fries onsprutsen wordt. Ja. In je eigen taal. En inderdaad, wat is mevrouw of meneer dan zei van... mijn mem die weet weinig meer van het Nederlands. Ja, dan is het natuurlijk prachtig dat dan het Fries dat overnemen kan. Maar dan zit nog steeds in meestal dus nog steeds van god, mijn werker die daar gewoon heen kan en maar er dan zo'n zwargrobot van komen. Ja, absoluut. Ja, dat wil ik zijn, ja. Maar ja, ik in de zwarg komt het zo langzamerhand niet noord en ik al wat personeel krapte. In de Randstad is dat al wat langer bekend. Maar ja, het is zeker de zwargmaaiwerker net vervangen, absoluut net. Maar het kan wel ondersteunen. En daarbij kan de zwarg ondersteunen, zodat het wat tijdwinst houdt, omdat bepaalde dingen net met verenigings bij te houden, omdat de zorgrobot dat wel uitspreekt, de agenda bijvoorbeeld. Ja. En voor de cliënt die kan er weer een stuk zelfstandiger van worden. Minder onzeker misschien, dat hij steeds denkt wat maakt nou dwan en die ziet het weer personeel op om te vraging. Dan word je ook weer geconfronteerd met je eigen onvermogen misschien. En als de zorgrobot dan uitspreekt, dan diegene kan zich daar weer een stukje zekerder en
beter terugvielen. Want doe best vanuit de zwargroep Noorderbreed en even meer, best toen min of meer verantwoordelijk voor de implementatie van, wat moet ik weer trouwens dit? Ja, voor de, doe 6. Gay Fries. Ik ken het echt heel simpel zeggen. Doe 6 de zwaarrobots zo kan ik het ook zeggen. Hoe bist er zelf zo bijkomen om inderdaad in hetzelfde als geïnteresseerd bent in technologie? Op zich ben ik wel geïnteresseerd in technologie. Maar dan meer in oude troep, oude auto's en oude motors, zeg maar. En een beetje vanuit de ergo-coach kant, hè, dus het werkje met tilliften en dergelijke. Nou, dat ben ik al in elektrische apparaten natuurlijk. Nou ja, op een gegeven moment dan denk je wat verder van wat is er meer al hier. En vandaar mijn interesse in die technologie. Ik heb op een gegeven moment een cursus dienen en later nog een deelopleiding daarin. En toen heb ik een van de bazen bij Noorderbreed gevraagd van nou, ken we hier wat mooi, maar wat ik nog geleerd heb. Dus zo ben ik daar wat in roegelen. Ik moet zeggen, ik hoef zelf net heel technisch te werden. Ja? Ik hoef geen robots in elkaar te solderen of zo, of software. Precies, de hele dag bij solderen. Daar binnen we oren voor. Ja, precies. Het gaat meer om wat voor effect het op bewoners. Of wat een team bij me komt van nou, uw bewoner heeft dat en dat probleem. Is daar iets voor op de markt? Ja, want er is al afschrikkelijk op de markt. En mis je hem nou dan echt het Fries? Gezegd van ik mis dat in die zware robot? Ik ben in Biediwest en nu is het inderdaad Hollands. Ja. Hier zei de commando's, je zei bijvoorbeeld om 2 uur naar het zwembad. Ik noem maar iets. Precies. Nou goed, de cliënten waar ik meest mee werk, die krijgen dat inderdaad ook nog wel mooi, dat het in Nederlands is. Maar als je inderdaad verder in een dementieproces zit en verder in je tijd voor omgaan, dan is het wel heel mooi, dan wordt het Fries wel mist. En hoe zoals de toekomst van die dadelijk ben ik nog horen insprutsen en dan kunnen we van in 2 jaar of zo kunnen we het misschien beroeken. Dat zou wel heel mooi wezen, dat een robot dan inderdaad, een interactieve robot, het Fries ik versteert. Als een cliënt wat in het Fries in de robot zei, dat een robot dan ik in het Fries weer antwoordt. Of nou, daar heeft een bij me geweest, daar heeft ik zo'n als de Tessa programmeert in de software en de types daar in het Fries in. Het Fries schreeuwen en het Fries uitspreken is heel loos. Dus daar maakt het een zorgrobot hele vreemde zin van. Ja, dat dacht jij. Dat is een soort van fonetisch Fries. Ja, dat is een soort fonetisch Fries. Het wordt ergens wel uitsprutsen, maar klopt. De software herkent het Fries als zodanig net. Nee, die spreekt het dan uit zoals het intypt. En daarom, ik voel me zo'n soort van goed doelpersoon. Maar van geen inspreken.nl, want dan kunnen we inderdaad sneller die spraaktechnologie realiseren. Ik begreep er binnen wat reacties trouwens. Ik zou niet in mijn ego steek je een ding omheen mijn reacties. Dus ik moet maar even zien hier Rutger B. die site wordt. Ik moet even lezen voordat ik het voorlezen. Ik weet niet. Mocht later in het bejaardenhuis iemand mijn pamper moeten vervangen, dan hoop ik dat er tegen die tijd daar robots voor zijn. Dan kan ik niet een zuster daarmee moeten belasten. Dus misschien echt een heel grote zwaar robot. Die liep groot als uur, die dan die beet pakt en dan gewoon. Nou daar kan ik wel wat over zeggen. Als mensen, vooral die thuiswijnen met een lichamelijke aandoening. En er is helemaal niks mis met de thuiszorg. Daar ik helemaal niks voor zeggen. Maar als je dan met een robot inderdaad zichzelf dat waskilitten kent door de robot en net afhankelijk is van dat uw zuster A komt en mijn zuster B en de ene keer heeft 8 uur en wordt het nog een uur, dan hebben we volle meer zelf je regie. Dus wat dit small site van ik hoop dat ik dan later door de robot verschijnen weer en net door een zuster. Ja, daar valt er wat van. Ik niet al eens wat hoe via de techniek daarmee is, dat weet ik net. Maar ik dat jouwt je natuurlijk een stuk zelfstandigheid. Maar is dat dan een beetje de crux, zoals de letters zegt, maar wat hulpbehoevend is, dat is dan een soort van nog zelfstandigheid ervaren kerst misschien? Ja, ik denk het wel. Ja. En ze hebben natuurlijk heel veel dingen op de markt. Medicijndispensers, waar dat signaaltje jou als die pillen niet nemen, maar het is net afhankelijk van de buren of de thuiszorg. Nee, dat als die pillen verliest. Snap ik. Dus die ontwikkeling die is al gaande. En hoe vieren dit al, dat er echt een robot die een luier verschijnt, dat weet ik net. Maar het zou me net verbazen dat dat inderdaad in de toekomst kan. Nou, ik zit er echt naar uit om verschillend te worden door een robot. Ja. Maar dan wel in het Fries, kan het heel keer.
Nou meneer Rekkers, ik zie jou even verschijnen. Nou kan ik hopen dat ze net verschijnen hoeft te worden. Nee, dat kan ik ook wel hopen. Ja, dat is een verschil. Nou, hartstikke mooi. Ik zou zeggen, het meeste gesprek in op inspreken van de RL. Want het gaat hier om de Friese spraaktechnologie. Die willen we graag broeken kennen in onze moderne apparaten. Hè? Dat binnen, het zijn zware robots. Het is een telefoon of een smart speaker die tussen te staan hast. Anton, hartstikke bedankt. Want ik ga nog meer gasten. Het is de familie komt er ooit gasten. Ik wil je hartstikke bedanken voor die verhaal. Ja. En een soort succes met de Tessa's. Soort succes met Tessa, de zware robot. Ja, inspreken. Had je zelf wel insprutsen? Jazeker. Oh, ongelooflijk. Nou, u zit dus voor mij nog een gast. Ik zei die chocolstien inderdaad. Ja. Dus helaas, Anton, we willen heel even bitten. En zijn nog hele... Ja, dat mag je ontzettend blijven trouwens. Ja. Er nog mensen die vragen hoe die ik wil ze daar nog even die stellen. Ja. Dus zitten wij nou nog een stoel van ik heb die broeken. Dus, ik vind het prima. Dus, kom maar bij, hè? Ja, was het, ja? Oh, zit ik nog gitaar? Er komt ook een gitaar bij. Goeie idee. Hoi. Hey. Ik heb cadeautjes voor die. Ik heb cadeautjes. Ja, mooi plaktaat, dus het was nog meer. Ja, prachtig. Ik zei mijn gitaar al. Ik zou zeggen, ik ben de Frieske vlogger, maar du bent eigenlijk de Frieske vlogster, hè? Ja, we zijn ook compleet, hè? Ja, we zijn ook compleet. Het hele arsenaal om Frieske vloggers en vlochters is nou ook weer. Ik ga goeie, wie vond ik ook nooit echt in het die echt moeten. Nou, nee, leuk zei even. Ja. Leuk is de best. Nou, leuke komen mocht. Zei toch, ik kom hier al vloggend, kom ik je doe best nog dwanen. Ik ben live. Oh, zo, ja. Nou ja, live. Ik zit naar die kaart, nee, de televisie zegt niet, op, maar het is natuurlijk net doe dat... Wel op. Ja, doe wel op. Ja, juist. Ja. Nou, wat leuk. Ik zou wat brengt die, we gaan die uitnodigen, dus dat is nog wel vragen natuurlijk. Maar, nou ja, zo weer hebben we het over de takkomst van het Frieske gehoord, het inspreken. Had je wel insprutsen op inspreken.nl? Nou, ik viel me nou natuurlijk een soort van verplicht, maar ik hier al verhaal. Ik had er heel veel zin in nou om het te doen. Ik had het dus nog net hier, maar het maakt het me zeker nieuwsgierig en ik denk dat ik zeker doen. Leuk. Ik moet eerlijk zeggen, het is echt best wel leuk. Ik moet eerlijk zeggen, het kan soms echt een beetje dreig wezen, want je moet er wat Fries van lezen kennen. Ten eerste al, Fries praten kennen is echt wel redelijk handig om dat te doen. Fries lezen had soms meestal natuurlijk ietsje meer moeite, maar misschien leer je het dan ook wel weer beter. En ik wil eerlijk zeggen, er zijn soms ook hele mooie siswiers in het Frieske. Nou had ik het helaas net opschreven, maar er was een uitspraak die moest dan voorlezen van ik koe het broeken als een moes in de broek, zei het. Dus, hoor. Ik denk van ik kom net, maar ik denk van en ik iets bij protters, maar die ben ik inmiddels al weer vergeten. Maar zo zijn een hele leuke ding, die stekken wel broekenkerst als inspiratie voor, er was een gitaar bij die. Ja, van Veskes of zo. Ja, Vest, ja, dat is altijd leuk om... ja, net gek. Nee, maar hoe is het verder met die? Ja, best smoordrok, maar al je hele leuke dingen. En benam ik alles in het Fries en mij het Fries. Dus ik vond het heel leuk dat je er even komen mocht, inderdaad. Ja, want ik doe best natuurlijk Frieske vlogs, dus doe draagst eigenlijk het Fries natuurlijk ook heel bot uit. Maar toen je stek op squaal, wat voor rol speelt het Fries daar eigenlijk dan in? Aan de ijs is het Fries en de Friese cultuur wel de drijfveer dat ik begon ben met het vloggen. Ik denk dat het oors net zo gauw die kan maken hier, maar dat is wel de drijfveer was om daarmee te starten en om het Fries weer hip en cool te maken onder de jeugd. Dat is een beetje mijn streven en om te laten van hoe mooi het ijs is, hoe mooi het dus een memmentaal is en wat we er al mee kennen en hoe mooi we die reis gaan zo. Dat vind ik heel wichtig. Ja. En wat voor reacties kreeg je er? Want toen bent inmiddels voor mij al wel haast wel een denk al haast dwaan of misschien wel langer? 2 jaar, ja, al meer dan 2 jaar ben ik dwaan inderdaad. En ik ben toch echt een familievlog, dus uw gezin speelt sinds maar de basisrol. En het Fries, want wij zijn al hier Fries. En daarna is het inderdaad de muziek, we hebben een theatertuin. En we doen heel veel uitjes in en om Friesland, om te laten wat er al even moois is. En een beetje op die wijze de jeugd maar in kunde komen te laten. Maar het Fries en uw Fries longen. Dat is uw streven een beetje. Ja. Nou, leuk. En inderdaad was toen 6 longens de basisschool en ik ging longens van 5 les, zit ik dan in het Fries. En ik merk dat het dan echt wel heel hip en leuk beginnen te vinden. En dat is echt het streven. Nee, dat is ik denk als gewoon, dat had ik zelfs ik bij de Friese vloggers denk dat is gewoon de beste maar gewoon als mag ik het zeggen? Het is net echt iets activistisch van je maar de Fries praten nee, en ik je Fries praten. Ik net grutter, maar het is dat ik ben gewoon mezelf en dat straal ik uit en ik hoop dat ik dat dan overbrengen kan op de band van hoe leuk en hoe mooi het dan is. Dat. Ja. Had mensen trouwens nog vragen aan Chits of aan Anton of aan mij of
onoren. Ik weet net, ik kan helaas misschien net al je bereiken. Maar stel vooral de vragen in de chat. Ik ga je vooral via YouTube al je al vragen stingen. Maar ik kan ook weer vragen bij. Dus stel gerust de vragen. Doe hartstikke aan gitaar. Mijn naam is Jugwel. Ja, ik dacht misschien is het leuk dat ik even het intro-versje van de Chitsvlog spelen. Ik weet net of dat leuk is, maar een beetje om de meesten warm te meiden. Maar misschien dan toch ook op uw YouTube-pagina. Maar dat daar trouwens, even naar de audio, man. Misschien wel leuk om, zou het meestal misschien op uw pagina singelen, want het is echt voor de jeugd heel volle leuke vlogs, maar ook Frieske versjes. We proberen echt wat naar je Frieske content te maken voor de jeugd. Dus ik zou zeggen, check het even, hartstikke leuk. Dus, Chitsvlog, zie je op YouTube. En dit versje heet Chitsvlog. Moeilijker kan ik het net maken. Het is tijd voor een nieuwe vlog. Chit stekt weg van wal. Voel je me wat ik dacht? Het gaat betiden mal. De familie uit de Wadden bij mij, mijn man en niet waar ben. In uw huis of op een paard. Rennen je mij uit mij. Rennen je mij uit mij. Rennen je mij uit mij. Nou ja, rennen je mij is mij. Ja, inderdaad. Dat is het. Ja. Ja, juist. Leuk hè. En want we hebben eigenlijk vooral een beetje hoe haast ik de takkels van het Fries ken. We hadden natuurlijk het inspreken, wat hebben we elke keer eigenlijk vooral met takkomst, dat we spraaktechnologie beroeken kennen in het Fries. Is het iets waar je denkt van hey, dat ken ik wel broeken? Want ik bedoel, iedereen kent ze wel de telefoons, misschien inderdaad de Siri of de Google of weet ik veel wat je broekst. Is het iets waar je ook een broek van maakt? Nou, ik denk dat het wel heel wichtig is dat meer dingen in het Fries komen. Het is nou altijd een taal van leuk van de bier. Oh, wat leuk, doe praat Fries. Ja, nee, het is mijn memmetaal. Het is net even iets van leuk de bier. Nee, het is de taal van mijn het. Dus eens zou het heel gewoon wezen, want wij hadden het er hier nou over. Maar eens zou het heel gewoon wezen dat alles wat nou in het Engels en in het Nederlands er al is, dat ook in het Fries is. Dus ik vind het heel wichtig dat we hier maar aan de slag zijn en dat het normaliseren wordt. Ja, zeker. Nou ja, wat ik denk is dat gewoon, als ik naar bedrijven die zullen misschien net zo gauw investeren misschien in het Fries, omdat het misschien wat een lietsere taal is en dat commercieel misschien wel wat oninteressanter wezen kan misschien. Hè? Dus dat we toch inderdaad op deze manier toch wel de omdenken van vrije maat, zodat het meestal inspreken op inspreken.nl. Zeker. Om ervan te zwaar dat we inderdaad, en dan zelfs in ons eigen hoers of in een zware instelling net hoe het te verbrekken, omdat we het in een klopt, ik zeg altijd gewoon broek het gewoon. En inderdaad in WhatsApp, ik bedoel, ook al is het voor Nederlands, maakt het niks uit, maar broek het. Het is zo mooi. Ja. En als je ook bang bent om het te broeken, dan kiest het steeds minder broeken en dan appt het steeds meer voort. Ja. En dat is zonde. Het is een schitterende taal en het houdt dus echt bielkoor als cultuur en Frieske meest onderen. Maar. Ja, dat dacht ik gewoon. Hè. Ik hield les met Emiel van de Hoenekap hoor, die komt je binnen daar van mij. Nou, die zei van nou, ik broek wel eens, ik dicteer wel eens om mijn telefoon appjes. Dan spreek ik het in en dan zet het om naar woorden natuurlijk, maar dat ken ik net in het Fries. Maar toen dacht ik wel van, goh, zou het dan handig zijn om dat woord te broeken, want aan de oorkant kan ze van oké, de hoest het net mezelf typen, dus de flaters ben misschien minder, aan de oorkant, de types is ook weer minder. Ja. Lastig, hè? Ja. Maar goed, het is wel handig natuurlijk als we hem dan gewoon in het Fries dicteren krijgen. Vooral specifieke woorden misschien. De basisding weet je dan misschien wel, maar er zijn heel soort Friesen die spreken het wel, maar die kunnen het absoluut net schreeuwen. De meeste net, denk ik. Dus nee, of zelfs lezen soms is al dreig. Dat zwaar toch van. Ja, dat is ik wel eens merkst. Toen ik zoen is met die zorgrobotjes, maar dat er ergens een dakje op mijn lettermaat in het Fries. Ja, is dat streep of een dakje? Of... Ja, precies. En dat pakt een zorgrobot ik net op. Nee. Dat ben wel dus het is net alleen de spraak dan inderdaad, maar het hele taalgebeuren. Ja. Want ik denk dat bij hem als het iets een vraag is thuis, hè, van het gewoon al je Fries natuurlijk en toch of net? Nee, wij doen alles in het Fries en natuurlijk ga ik wel Nederlandse boeken, maar in principe mijn jongetje van zoon die kan al vlekkeloos Fries lezen, omdat ik dat gewoon vanaf het begin al mij hem dien ha. Op school wordt dat in principe net dien. Vind ik een miste kans. Ja, vind ik heel jammer. Er wordt net Fries. Sowieso net mij de band lezen. Net dat er wordt wel eens een Fries boek van lezen. Ja. Maar de band die leren het Nederlands lezen, maar net het Fries.
Nee. Dat vind ik zonde. Ja. Ja, dat deed ik wel vaker. Hè. Ik werk in de Jouwer, ik wat straatpraat dingen van mensen die dan bijvoorbeeld zeggen van ja, ik hier op zich wel Fries leren wil, maar dan had bijvoorbeeld een ouder had er bijvoorbeeld geen omdenk. Die dacht bijvoorbeeld van nou ja, ik leer die dan maar Hollands, want dat vind ik misschien beter voor letter of zo. Hè. Wat voor reden had hij dan ik maar wezen, maar die vond het achteraf nog wel spietig. Ja, en het Fries is nou op school vaak nou even een oerke Fries in een week. En dat is gewoon eigenlijk zo de basis Fries wezen matter. En dan het Nederlands en het Engels, dat leest erbij. Dat ligt Ja, maar in niet ieder meer. geval de tweetaligen dan misschien beter omslaat. Even wat zei halve Pieter Klaus, die had ik wel eens van ja, die zit ook te zien. Die zei trouwens Jitsel in Kwaadnek onderslag als actrice. In het Fries van zelfs. Oh, nou, vertel, actrice, wat dan? Ja joh, nou ik ben Friese actrice? Ja, ik heb wel prutte theater en toneel maar dit is nog wat nice. Dit is in een film en dat is een kwarte film, Bennefilm. En het gaat over Bart Labouse. Ik weet net als die boeken van vroeger nog is. Bart Labouse die... Bart Labouse? Nee? Bart Labouse is een man die belibbert van alles. Die ziet het altijd van al je dingen. En die stapt er ook in zijn boeze, dus Bart Labouse. En ik zal dus een rol vertolken. Eigenlijk speel ik mezelf. Het was wel geinig. In die film. Dus dat is heel wel iets nice van mij. Maar waar maken die film? Waar de Philip Belutsen nog? Ja, vanuit de omroep werd dat ik produceerd. Oké. Dus dat is wel heel leuk. Dat is echt recht op band, dan neem ik gewoon. Ja, klopt. Ja, maar ik had het verhaal dus al lezen, het script, maar het is echt wel heel leuk van Verwoeksen. Het gaat echt wel leuke dingen van Verwoeksen. Het is ook met een kwart film. En ik zal het jaren, maar mijn tante is er in mei dan. Dat is wel heel nieuwsgierig. Leuk zo. Ja. En wanneer hebben we dat zien? De opnames binnen zo'n 8 tot 10 weekenden beginnen dat. Ja, dat zit nogal in natuurlijk monteerd worden matten. Ik kwartiersbestek waar ik dat net zeggen, maar ik hou je wel wat op een hechten. Nee. Nou, heel mooi, heel mooi. Tieren dank. Ik denk dat we nog even naar een video zien gaan. Ik al zei, ik ben Okkerdijs, vind ik zo mooi woord. Okkerdijs ben ik even op Strittenwest. Als ze me wel loslaten op een jouwer. En nou, dan ga ik even meestal vragen naar het takkomst van het Fries. Geweldig. Ja. Ik ben heel benieuwd, wat betekent het Fries van jou? Oh god, daar heb ik eigenlijk even net zo'n goed antwoord op. Voor is dit eigenlijk? We maken een video, dat gaat over de takkomst van het Fries. Okay. Vandaar, dus daarom vraag ik me over, wat betekent het Fries van jou? Nou, het is toch een beetje iets authentieks. Toch maak het dus toch een beetje oor als de rest van Nederland. En ik ben blij dat wij gewoon hier in Friesland toch een oortaaltje hebben dan in de rest van het land. En ik ben wel benieuwd van hoe broek je het Fries op het internet? Hoe broek je het überhaupt? Hè? Met internet bedoel ik eigenlijk met WhatsApp en zulke dingen. Praat je bijvoorbeeld typ je Fries op WhatsApp of zo? Ja, op WhatsApp doe ik bij vrienden wel Fries. Maar net denk ik, de juiste vertaling zat het Jermet. Dus het is maar een beetje, nou ja, we begrijpen ook hoor. De losse pols. Ja, klopt, ja. Maar het zelf net. Nee, daar maak je geen broek van. Nee. Och gos, ja. Nee, ja, ik ben gewoon benijd. Hè? Dus ik heb geen oordeel of zo, maar ik ben benijd. Ja, nee, nou ja, ik schrik even hiervan. Maar nee, maar dit is denk ik mijn antwoord. Ja. Nou, prima. Want ik zie je trollen letten, want je hebt natuurlijk een heel volle woord in de hand. Ja. Ik weet hoe het zwier altijd is, maar... valt mooi kleden. Oké, dan valt dat. Nee, best. Nou, 10 dank, hè. Hoi. Ik ben heel benijd, wat betekent het Fries van jou? Oh god. Hey jongens, gaat hem niet worden. Ik moet heel snel door. Dus andere keer alsjeblieft. Wat betekent het Fries van jou? Weinig. Ja, ik kom niet uit Friesland, hè, dus dan, ik kan het een heel klein beetje verstaan, maar dan moet je rustig praten. Waar kom je dan bij? Ja, origineel uit Den Haag. Maar ben je hier nou dan in Friesland? Ja, een weekje weg, een weekje vakantie. Oh, maar je verstaat wel blijkbaar. Ja, dat lukt wel. Een klein beetje. En wat vinden jullie ervan, het meestal Fries praten? Oh, leef je uit. Als je in Den Haag komt, praten ze Haags, dus is het net zo makkelijk te verstaan. Maar praat je ook nog Haags dan of net? Nee, voor mijn gevoel niet meer. Nee. Waarom net meer? Nooit echt goed gedaan. En verhuisd naar het oosten van het land, dus dan raak je toch kwijt. Ja. Dat is ook een goed begrip. Maak je ook een vreemde vrouw? Ja, Jo, ben je ook op vakantie? Ik hoor bij hem, dus ja. Oh, jij erbij? Ik mocht ook een weekje los. Ja. En wat vind je van het Fries? Nou ja, hetzelfde als hij. Ieder lekker zijn ding laten doen en vooral elkaar er niet meer lastig vallen.
Nou, doe je misschien... ik val je nou eigenlijk een beetje lastig met het Friesk. Nee, maar niet opdringen of zo. Weet je, laat iedereen gewoon lekker in zijn waarde. En wil jij Fries praten, praat jij Fries. Doen wij Haags, de Oosterling, het Oosters. Ik vind wel wat hebben die dialecten. Daardoor heb je wel het gevoel dat je op vakantie bent, zeg maar. Ja. Ja, wat vind je ervan? Wat vind je van het Friesk, van de taal? Nou, ik vind hem lastig. Ik heb ooit een juf gehad die Fries was op de lagere school. En die heeft het ons geprobeerd bij te brengen toen. Maar het is echt een taal. Dat is zeker waar. Ja, het is niet zomaar een dialect, zeg maar. Maar als ik zou Fries tegen praat, dan versteer je het wel. Ja, omdat jij je best doet om mij te laten verstaan, zeg maar. Maar gaan jullie onderling, dan wordt het voor ons lastig. Ja. En dan voel je je wel buitengesloten. Dat is zeker wel waar dan. Je hebt ook gelijk, ik probeer goed te articuleren en inderdaad... Dat scheelt de helft. Je slinkt niet zoals bij ons die Oosterlingen de helft van je zinnen in, want dan kan je er echt niks meer van maken. Nou is Friesk de tweede rijkstaal hier in Nederland. Vind je het goed dat het Friesk zo'n status had als tweede rijkstaal? Ja, nou, dat weet ik dan niet. Want ik denk dat de Oosterlingen en de Brabanders en de Limburgers dat ook zouden willen. Dus waarom het Fries wel en de rest van de dialecten niet? Dat weet ik dan niet. Dat weet ik eigenlijk Ja, net. niet Nee, ik weet het ook niet. Ik denk degene die het hardst geschild heeft, dat hij dat de taal wilde hebben of zo. Maar nee, ja, ik denk de Groningers dus ook weer een apart dialect. Ik vind iedereen gewoon lekker zijn dialect houden. Ik vind wel wat hebben. Ja. Oh, prima. Tiegertank. Nou, graag gedaan. Succes. Dank u wel. Nou, ja, tot ziens en veel plezier. Nou, dat betwijfel ik. Geweldig. Nou, wat ik wel een heel mooi voorbeeld hiervan vond, dat had ik dan zelfs wel eens. Dan denk ik van, ik verbrek me gewoon net. Ik begin gewoon eerst echt in het Friesk. En dan zie je wel hoe ver we komen. En ik had begrepen uit een onderzoek had ik een keer lezen van dat eigenlijk als je gewoon normaal Fries praat, dan zou ik dat nou echt toch, dan kan eigenlijk 94% van de Hollanders die markt eigenlijk wel verstaan kennen. Toen had ik gedacht van, nou, die oren 4%, ja, waar dat ik ben, dat weet ik dan echt net. Maar misschien wij daar heel net iets met praten willen dan. Hè? Dat ken ik nog, hè? Ja. Nee, ik begin ook altijd in het Friesk. Zoals ik zei, ik kan heel makkelijk schakelen. Dat zeg ik altijd wel, maar ik begin inderdaad gewoon structureel in het Friesk. Als ik hier in Ljouwert in een restaurant ben, dan is het nog wel eens lastig, merk ik. Ja. Maar ik start in het Friesk en vaak doe ik het goed. En wat voor reactie? Want daar kun je een reactie op krijgen. Hè? Wij denken Ja, van, die trots zetten wel in het Friesk. Zeker, heb ik wel zo'n. En als dan warme poeienmalken met slagremmen besteld, dan is dat nog wel eens een dingetje. Dus dan kijk ik nog wel eens warme chocomel, zeggen. Bij wijze van, dat die toch een beetje dus erom past. Maar ja, ik denk als je het gewoon inderdaad rustig spreken en eventueel schakelen als het nodig is, dan is dat prima. Want binnen het Fries gaan we natuurlijk ook een soort van, best nog wat dialecten natuurlijk. Ja. En welk dialect verzin we toe in het Fries? Ja, dan toch het woord. Kijk, ik merk dat ik, toen ik ontvlogen ben, toch waar ik wel eens hij, die, zij is. Dat werd ik nog wel eens net in danken aan. Maar ik schakel je dus wel oer. Maar ik kom eigenlijk uit de hier, die, zie hoeken. Ja, want zeker. Want inderdaad, hoe was dat? Nou ja, Frieske volgster eigenlijk voor heel Friesland natuurlijk. Juist, Hoe reageerden de meesten daarop? Dat in het woord. Wat zei je sneun of zaterdag? Wat dan komst uit de waan. Waarom zei je zaterdag? Inderdaad, dat soort dingen. Wat ik zei dan toevallig wel sneun. Dus ja, dat soort dingen, dat merk je wel. Ja, en dan zei je hier en die. Of heeft zij ook geen bolen? Ja, dat soort dingetjes, dat is wel leuk. Ja, dat vind ik wel belangrijk dat het gewoon zo uitdroegen wordt. Dat dat gewoon woordske. Ja. Ik ben trouwens zelfs ook een... ja, het is net dat ik... nou, het is net dat het channelcore is, maar ik vind het altijd juist wel leuk om een gesprek op gang te houden. Dat is wel geinig. Ja. Maar ja, ze doen net iets op inspreken met hebben. Nee, hoe kan dat nou dan? Hoe kan dat nou dan, ja. Als het mist? Nou, ik had het voorbij komen zoen, ik zoek het, ik bedijn haar. Maar ja, dan wist het zelf, ben, drokte. Het is ook gewoon bij Bleun, ik kan hem heel eerlijk wezen. Maar zoals ik zei, ik krijg nog wat praten. Ja, ik moet er toch echt even voor zitten gaan. Het is hartstikke eigenlijk best wel leuk om te doen. Het is echt vrij simpel, zoek ze. Nee, maar het is net dreig om te doen. Nee, maar toen meer zijn, dus even bij een drokte. Of zeg je in principe 4 centjes per keer. Ja. Dus het is echt, een minuut doen, maar dan kan je zeggen door 4 minuten. Dat is het mooie ervan. Oké. Het mooie, het nieuwsgierige ervan is echt dat er juist te volle mogelijk dialecten nederig binnen in het Fries. Want ja, kijk je neiging dat voor elke Fries is. Elke Fries praat misschien wel een beetje oors Fries. Ja. Dus die spraaktechnologie met ook een beetje het idee van er is blijkbaar in je site, Riappels is dan een van die voorbeelden natuurlijk. Er zijn van wel 30 uitspraken voor Riappels, Jerpels. Ik zei Riappels. Zeg je Riappels? Ja, dat zeg ik nou. Riappels, Eerdappels, wat hebben we nog meer? Ierpels? Waar biedt meer hier ergens? Meer?
Ja. Ierpels? Ierpels, toch? Ja. Ja, Ierpels. Ja. Maar in elk geval, dat maakt zo'n spraakcomputer natuurlijk een beetje begrepen als je zei van... Wat bedoelen ze nou? Ja, ja daarom. Dus het is echt heel wichtig dat heel veel verschillende mensen met verschillende dialecten gewoon inspreken. Dat we daar net, bijvoorbeeld dat ik alleen nog gewoon inspreken ben, dat het daar alleen nog niet meer versteert. Nee. Dat zal wel heel sneu werden. Ja, nee, ik zal er zeker aan mij onderslag. Ik zal van de week er even tier van mij. Zeker. Ik denk Ja, wel. dat is wel heel wichtig. Hoe is die gitaar, Mijna? Is er nog meer spelen of lever ik dit bij? Eigenlijk mis ik mijn gitarist. Want ik sla er wel wat op de ding om, maar het is net, dat is net mijn ding. Dus, die hadden vrij goed. Maar, nou, ik ken nog een stukje ervan van eventueel van fruit. Dat doe ik dat ik bij de basis kwam, dat ik dan de fruit promote. Dus daar zoek ik nog wel even een coupletje van. En als dat leuk vindt. Ah, ja, zeker, ja. Zullen we Ja, dat dat wist, ja. Doe ik. Vind ik een heel mooi gitaar. Ik wil eerlijk zeggen, ik ga zelf wel mix aan je. Dus, Ja, ik ben heel wiers mij. Dus had mijn dat gitarist snap ik, speciaal voor mij gekocht. En ik ben er heel... Van die kocht, dat nou is... ja, ik ga het wel weer om betellen, maar hij staat en longen aanstrukt. Hele goede gitarist. Nou, dit versje heet dus fruit en dit speel ik eigenlijk op alle basiskwalen om met fruit ook wat te promoten. En we hebben hier ook een hele leuke clip bij maken. Het is wel leuk om Jim Band zien te laten op het YouTube kanaal. Heel leuk. Een paar appel, mandarijn, komkommer of banaan. Een bij, perzik en meloen, een paprika of citroen. Ik ben slecht op erbij, alle dagen op een ei. Elke tijd was ik een fruit, daar bleef ik topfit bij. Het laatste pro ik dacht wel zweet, een heerlijke twam bij. Dan begint mijn dij weer blieb, doch er wat yoghurt bij. Maar zoer ben ik eigenlijk op een citroen of zoek wat. Vol vitamines, wist u dat en tomaat. Lekker als wat. Een paar appel, mandarijn, komkommer of banaan. Een bij, perzik en meloen, een paprika of citroen. Ik ben slecht op eet bij, alle dagen op een ei. Elke tijd was ik een fruit, daar bleef ik topfit bij. Ja, elke tijd was ik een fruit, daar bleef ik topfit bij. Dat staat wel denk ik op een squaal. Ah, dankjewel. Ja, nee, ja, ik ben zelfs in 2 klassenkamer dat ze het heel door mij zong, dat ik er stil van weer, want ik kon dan net verwachten. Dus dat weer wel heel leuk, hier de juf fanatiek ontoefening was. Ja. Maar ja, dat beziekje we dus wat Frieske komt en Frieske versjes van de jeugd te bieden. Nou ja, blijkbaar het snijd ik om 2 kanten. Aan de ene kant 6 inderdaad onder het fruit. Ik zoals we zien wedstrijd fruit. En aan de andere kant de Fries dus. Het is ja. Zo proberen we een beetje ertussen te komen. Dat was het ook correct. Ik zei dat net al in dat stampen van het Fries. Dus nee, op een leuke manier binnenkomen. Mijn fruitkoek kom ik dan binnen. Ik kom als troekelien binnen. Het fruit rolt door de vleer. Dat is een beetje die interactie haast. Juist. We kregen, ik ga nog een reactie hier jongen van een halve Pieter Klaus. Alweer. Ik hoop dat ik al meer mensen reageren behalve halve Pieter Klaus. Ken je hem net een duetje dwaan zeiden? Nou, dat vind ik wel dat is net no, hoop ik wel. Net no. Maar dat kennen halve dat Pieter Klaus, dat ken vast wel een keer, maar dat geven no net dwaan, halve Pieter. Maar daar hebben we het wel even een keer hoor. Ik denk dat we beide halve Pieter wel kennen, hè? Dus ik ken hem wel een beetje satas spreken, denk ik. Hè? Nee, halve Pieter, hold your horses. Regel je. Sorry voor die ja, regel het even, jong. Hey. Als het zo graag was, dan was het maar regelen. Ja, hè? kom maar op. Ik zit even te denken, hoe laat ben ik? Ik zit even te zien. Ja, nevens mij hebben we heel wat besprutsen. Ja, ik zal het inspreken. Ja, doe maar het inspreken. Ja, ik zeker dwaan. Ja, ik zit de familie ontsporen. Het kan gewoon op de telefoon. Ja, of op een iPad, of weet ik wat thuis voor ding haast met microfoons. Inspreken. Ja. Inspreken.nl, daar kan je gewoon lekker losgaan. We zitten voor inmiddels op 22 uur. Het zou heel mooi zijn als we de 200 uren helden. Nou, ik denk dat we dat goed nog slagen. Maar goed, door vooral in bed spreken op inspreken, want we zelf al aardig wat uren insprutsen. Je kent ook bijhouden, dat je een beetje, je kan wat laagdrempelig wat inloggen. Dan kun je zien hoe volle hakkel insprutsen. Je kan het doel stellen. Zeggen van nou, ik wil elke dag 60 centjes inspreken. Nou, je moet, ik denk ongeveer rekken je per centje best ongeveer 10, maximaal 10 seconden denk ik kwijt. Dus het valt wel. Je kent nog even net Shen maar ik zet die wel even Shen letten.
Heel leuk, hè? Ik heb met je beiden. Nee, leuk dat je er ook een binnen, maar ik zit even snel laten hier. Jullie insprekken.vrl. Ja. Even zien, insprekken.vrl, kan maar al stien. Dan is het heel simpel. Ik zal hier even snel laten hier. Je mag het even Shelly snel laten. Nou, dan zit ik het even onder de cameravrouw even snel laten. Die heet Shelly, dan weet je wat ik even. Hallo. Hallo, Shelly drachten. Zo, even zien, dan kun je gewoon op het ja, maar kan je zien, hè? Ja, maar we om heen draaien, hè? Kom, doe maar eens zitten. Oh, maar ik zitten. Ja, kom maar binnen. Zo. Ja, een heel grote tafel hier in hier. Het is live dan, maar het is ook nog gebeurd soms, hè? Zo, dan druk je gewoon op zo. Ja. Nou, hier zit al een heel mooi zintje. In het justere moazoeren schreeuwen ze brieven aan elke een dat ze lilk op weer. Nou ja, inderdaad. En dan hoest Lin, nou ja, in feite is dus. Dan hier we weer in hoor, hè? Ja, verdikken. Mr. Koos. En even zien, als je denkt van, ja, dit vind ik wel een hele moeilijke zin, dan doe ze gewoon op oer slaan. Nou, dan krijg je het heel makkelijk neer. Dus dan kist als je denkt van, hé, dit slaagt het maar net. Dan kist hem en dan kun je daarna weer nijhark, hakken goed insprutsen. Ja, kist hem even lekker op een nijden, hoor. Ja, dan kun je gewoon. Stel van, hé, nou, dit is net goed, hier, ik ga een vlaat maken. Staat toe, even zien. De dik is afsletten. Ook zo. Ja. En dan kan ik, nou, een nijharkje. Ik ga hem op stilstaan, denk ik. Dan goed, dat zou wel goed weer. En zo, als dan denkt van, hé, dit is het net. Zo, hier was zijn but, maar ze wilde hier nog langer kwijt. Nou, wie miskijkt wel zo misschien. Ik ga wel een but, maar niet. Maar goed, zo kun je dus gewoon opnemen en het gaat eigenlijk per 4. En als er 4 wiensprutsen haast, dan kun je eentje in je. Ja. En er zou nog wel een woord in die ik nog wel controleer. Dus dit beeld, wie hagen nog? Nou, wie hagen nog? Jij is het wel, denk ik. Nou ja, en ben wat willekeuriger zin. Ik denk net dat het wat oplost, maar voor mij maar het. Ja. Nou ja. Ik ging er zeker een slag heel leuk. En het werkt dus inderdaad makkelijk. Ja, ja het werkt. En dan kijk op telefoon, hoe alles wat een beetje een microfoon had, maar ik kan het wel inspreken. Dus top. Nou, zeker, dat gaat die heel slag in. En het leuke is dan, dat ik meestal niet marathon werden, die kent dan weer nijharkje, want die moet eigenlijk wat waren verifiëren. Je spreekt in en dan horen die verifieerd werden, dus dan komen we die stem vervolgens ook ergens voorbij. Ja. Nou, leuk joh. Voorbij, ja, steeds maar. Ja, maar, hè? Ja, verdomme. Ja, dat woont inderdaad, denk ik. Nou, hey, hartstikke leuk dat is de wist. Super. Succes met die vlog. Er ben ook aan het vloggen, dus dat zullen we ook een keer waarom zien. Zo'n 3 weekjes komt hij online, dus hartstikke leuk. En ik ga iedereen ontsporen. Ik wil eerlijk zeggen, heel veel, ik ben zelf ook ontvloggen, maar eigenlijk net alle dagen. Doe best van me, gewoon echt haast alle dagen. Best echt alle dagen? Ik upload 4 dagen in de week online en op Sneus komt er een vlog op Omroep Friesland, Televisie Friesland. Dus echt 4 dagen in de week ben ik aan het vloggen. Hoe was het vol zoeken? Want ik hou er respect voor meestal en zo knal of weet ik wat voor vloggers. Ik denk alle dagen. Nou, het is wel intensief, maar zoals ik zei, ik doe heel soort leuke dingen daar terug juist. Dus ja, ik ga nog wel even strooi. Ik ga over een week krijg de 400ste vlag gewoon. Dus ja, we zetten nog even strooi. Ja, hoe lang is dat er? Hij is al een eind. Nee, we besturen dat per periode. Ja, ik ben net alleen. Ik doe het met mijn man en mijn band. Zolang het die het leuk vinden, ga ik terug. Maar er een van hun zei van, hey Harry Jasses. Nou, misschien er is wel vaak een camera bij juist, ja, maar ik net altijd. Hè, dat denken mensen, maar dat wist toch zelf ik wel. Films die 24 horen. Dus dat is net zo. Dus, ik heb wel eens gelezen door mensen die worden helemaal gek. Maar ja, dat snap ik. Nee, dat is het net. Dus, nee, hartstikke leuk. Ja. Hey, dankjewel. Succes nog even. Ja, om het horen keer. Ik denk een duet of zo, hè? Ja, dan maken we een duet, man. Als halve Pieter dat regelt al, dan doen we dat, hè? Dat hij dat zei. Hey, ontjen, hè? Ja, ontjen. Hoi. Hoi. Dat is de groeten in Broeksterwaard, weet je ook, hè? Ja, Broeksterwaard. Nou, dat is de groeten van mij. Ik weet dat ze me dat kennen, maar misschien wel, misschien net. Ja, ik heb een hele leuke gast die ik uitnodigen voor deze live uitsturing. Dat wie sample tekst. Dus ik in België, ik denk sample tekst. Friese rapper, hartstikke leuk om erbij te hebben. Ik denk leuk voor de muziek. Maar de rapper sample tekst, die is wel heel dramatisch. Nou. Nee, maar die zit in Parijs. Die is op dit moment studeert hij in Parijs. En dus ik ga hem gewoon even, een keer even skillen via een videoverbinding. En ik ga er vanuit, maar ik zie even hoe de camera heen. Ik zie even voorbij Shelly naar de regie die daar boven zit. Die zei ze van dat ken. Dus dan zei ik van heel veel plezier. Maar het gesprek word ik hier met sample tekst. Geweldig. Ja jongen, waar ben je nou in Parijs dan? Ik zit in het 14e arrondissement. Want ik doe hier mijn master. Master wat? Ik studeer internationaal bestuur en diplomatie.
Dus ik ben hier 2 jaar in principe. Maar was er dan dadelijk een bestuurder? Ja, of een diplomaat. Of ik kan ook altijd nog wat oorstaan, maar daar ligt het nou op. Ja, maar ja, doe juist ook wel wat muziekcarrière naar zo denken. Ja, nou ja, althans. Ik vind het mooi om zo nou en dan wat muziek te maken, maar op nota is dat hobbymatig. Dus ik denk dat ik wel stap doe. Maar dat is wel een mooie baan. Ja, dat klinkt bescheiden, maar dat is juist hetzelfde. Misschien ook wel als je denkt van nou, het is gewoon leuk voor de bier, een leuke hobby. Ja, en ja, ik maak in principe Friese muziek en ben net een heel soort mensen die daar van die kennen, denk ik. Pieter Wilkens misschien wel, maar ja, dat is net aan elke niet dat is misschien wat dreig, maar ik heb het net geprobeerd, dus Nee, maar ja, goed, ik zeggen, is de ambitie inderdaad, hè, om dat te willen. Ik weet van Emiel, die ken ik wel beter, dan weet ik van, nou, op een gegeven moment weet echt zijn ambitie van, ja, je ziet toen in een scheepsvaart, die zei van, nou, ik wil ook om in heel veel mij de muziek, had er een plan maken en had het min of meer uiteindelijk zijn zin, soms een beetje de wil natuurlijk van hoe graag was het denk ik. Ja. Nee, ik denk dat mijn ambities ergens overliggen, maar ik vind het wel mooi om de man te spelen. Nou, in elk geval welkom. Dus is nog eigenlijk in een livestream hè, van het Insprek-marathon. Nou, dat zei het laatst zelfs ook hier zo'n een stukje in een column daar hoe skreun. Ik kon net heel ontwaar uit die column was nog zelf ook insprutsen hier is of misschien ik zelfs was het nou eigenlijk hier omdat van Voornes dat wie misschien nog wat in het midden. Maar ja, juist. Als insprutsen. Nee, ik had er net insprutsen. Dat mag ik eerlijk bekennen. Maar ik vind dat initiatief wel hartstikke mooi. En ik ben blij dat die er van inzet. Dus als ik daar op deze manier een beetje een bijdrage kan, dan doe ik het graag. Nou ja, we werken het vooral, nou, we eigenlijk een beetje de takkomst van het Friesk. Ja, dus zoals je kent, hoe makkelijk is het broek van een populaire muziek, zeg maar zeggen, om het Frieske te bedden te brengen. Dus ergens is het zelf ook wel inderdaad in doel om het Frieske wat op te brengen, denk ik dan. Ja, nou, het lijkt mij gewoon mooi om Frieske muziek te maken. En dan vooral Frieske rap, want ja, hoeveel Frieske rappers kiest, er binnen net zo vol. En dan is mensen een stuk actief, dus ja, Perelien dacht ik, dan mag ik het misschien zelfs maar maken. En ja, staat wel aan de eens. Maar het is gewoon, ja, Frieske rap, het is gewoon een mooie manier om maar de taal te watchen. Want maar rap dan, maar stil het riemje en woordspelingen vinden en ja, een beetje toekwijzen maar de teksten. Maar dat is wel een mooie uitdaging altijd. Ja, want nou ja, ik ken die eerlijk zijn van, nou ja, net u bent bekend onder de naam Sample Text, maar u ziet voor mij in een soort van groep, wat weet je, iets met Shankers, ja, de Zuidwest Shankers. Ja, de Zuidwest Shankers, ja, pardon, ik weet de Zuidwest Shankers inderdaad, en wat vond ik wel heel mooi in vers, ik ga meer drip dan het hele wetterskip, ik moest eerst opzoeken wat überhaupt, ik ben inmiddels ook oud volgens mij, ik denk wat is drip, dat moest ik echt even in het Urban Dictionary opzoeken, want nou ja, lees het zelf maar even uit, want je zijn dus inderdaad van meer drip dan het hele wetterskip, wat is dat? Ja, drip, dat is zo'n woord uit de rap-wereld. Dat is eigenlijk gewoon het nieuwe woord voor swag. Of gewoon, wist wel dat het stil haast. Maar ja, drip, dat is zelfs een druppel. Dus ja, we hebben meer drip als het hele wetterskip. En dan riemen we dat op, ik ben zo sick, mensen is een wetterskip. En ja, voel me wel mooi refrein. Ja, dat is toch wel een voorbeeld van gewoon, ja, hoe ik zei, een mooi metaal omgeven, toch? Ja. Ja. Zit daar voor die dan de uitdaging? Ja, eens wel. Ik had altijd listjes bij maar mooie Friese uitdrukkingen die ik dan jaar of mooie Friese woorden van die archaïsmen. En dan, ja, die screw ik altijd op. En dan, zodra ik aan het screwen ging, dan ging ik wat door die listjes en dan zie ik van die echte Friese eigen woorden en uitdrukkingen in mijn teksten te screwen. En ja, het is gewoon mooi om zo dan
culturele referenties te maken om Friese dingen. Weet ik veel, referentie naar bekende Friese jongens, wat dan ook. Is het wel? Ja. Geweldig. Ja, dat wie sample tekst. Die hebben misschien heb ik nog nooit van hem yet. Maar zie je het me vooral even op YouTube. Sample tekst. Die is ook onderdeel van een collectief. Dat heet de Zuidwest Shankers. Klinkt echt heel cool. En het is ook heel cool. Dus dat is het mooie ervan. Ik ga meer drip dan het hele Wetterskip. Het is een heel mooie Friese rapplaat. Wat je nu aanvraagt van, waar ben ik hier in vrede? Waar ben ik hier eigenlijk bedarren hier op het stukje internet hier? Nou, ik zal je hem zeggen, je bent in het provinciehuis hier in Friesland. Het provinciehuis van Friesland om precies te weten. Dus ben je in de, ik zei niet eens correct, kantine. Het is ook een soort kantine, maar eigenlijk mag ik zeggen bedrijfsrestaurant. Daar ben we hier eigenlijk hier. Het is hier, ik ken ook wel een stien, want dan ken je zien hoe... Ik weet niet of ik stien ga, maar dan kan ik wel een stien. Een heel mooie studio hier. Steen je wat dingen kleren. Daar komt je bijvoorbeeld Emiel van de Hoenekop. Die komt ook even jong. Dus dat wordt hartstikke gezellig nog. Sjoerd komt ook even deel. Die komt ook wat jong. Waar komt er eigenlijk nog meer deel? Wim Benes die komt nog deel. Want dan zit hij afvregen van... Hey, waarom doet dit dan? Nou, we zijn namelijk een promotiemaatje voor insprekken.nl of de insprekmarathon.nl. Mag ik eerlijk zeggen, we zijn al wel een beetje onder het eind van, net van deze stream, maar wel van het project Insprekmarathon. Want we hebben inmiddels al hele volle uren binnenhellen op insprekken.nl. Door het inspreken dus van Friese Sintjes, zodat we Friese spraaktechnologie krijgen kennen. Maar ik zou zeggen, ik geef vooral nog even terug met het inspreken. Want uiteindelijk willen we eigenlijk 300 uren helden, zodat er goede Friese spraaktechnologie makkelijk worden kan. Zit je misschien afvreden van, hey, hoe kan ik daar nou bijdragen? Want ik ben een zeer fanatieke Fries en ik wil graag daarom mij helpen. Nou, dat zit je met mijn channel. Kan je een heel mooi iPad zien. Als je trouwens veel nog vragen naar, let ze achter in de reacties. Dan kunnen we daar even op ingaan. Ik zit hier met mijn channel, hoe het werkt, zonder hier om in wachtwoorden hier prijs te gaan. Even zien hier. Ik moet even opzoeken hier in mijn iPad hier. Aansluiten, ja. Nou, je begint dus naar insprekken.nl of insprekmarathon.nl. En dan zie je dus een heel mooi scherm. Hier begint het mij. Als je een beetje op het klikt, dan zie je van, hey, Joert ben er alweer 400 zandje fragmenten ben Joert alweer insprutsen. Dus dat gaat hartstikke best. Dat doel van 1200 van Joert, dat rijden we vast op. Nou, als het een beetje naar beneden, dan is het wel zien van, hey, hoe vol is er dan eigenlijk insprutsen nota? Nou, dat kun je dan zien, hier Friesk. Nou, 219 uren ben er nota insprutsen. We willen naar die 300 ta. Zullen we zeggen, ja, we willen naar die 300 ta. Dus we zijn al mooi om shut al. Dan ga je eerst een beetje serieus erom, maar nou, dan gaat die lijn, die stijgt zo omheen. En zag je aan het 300 ta. Dan druk je hier op spreken. Dan kun je hier op een microfoontje drukken zo. En dan komt hier een zintje. Nou, ik zet je mee voor, want ik zit een beetje schever achter, maar dat maakt het niks. Kent zo? Ja, zo, ja, ik zit zo. En dan doen we zo. Ja, broek de microfoon maar. Sorry, jongen ken ik net. Graag dienen. En zij kan dus inspreken. Ze kunnen vaak wel een prottenmeesking op de stritten brengen. Dat kennen ze op een iPad, dat ken ik op een telefoon, dat ken op alle verschillende apparaten waar maar een microfoontje op zit. De dik is aansletten. Ik denk net dat het wat oplost, maar voor mij mij het. Nou, dan ga ik dus al je zintjes insprutsen. Dan kan ze vervolgens nog een nijharkje terug op te drukken. Ik weet niet of het is ergens... Hoe is dit er eigenlijk? Of hoe zacht? Nou, net voor mij gaat het wel goed. Je kent het niet jaren. Maar denk je nou van, hey, het is net goed, dan kan je nog op naar inspreken. Zo, ik denk dat het ergens op Bluetooth zit of zo. En dan kan je het inzien. Even zien. Dan kan je hier ergens zat van. En dan beoordelen. Ik zit wat verkeerd. Ik zit wat op een kop. Hè? Dus ik moet even zien. Ja, best. Nou, voor mij kan ik hier gewoon aan. Huppakee. Zo. Nou, dan ga ik ze binnen de clips opladen. En dan staan ze dus in de database. En
Wat gaat er nou mee gebeuren? Nou, al deze zinnen, die worden alweer die komen dus in een database. En van die database, met al die zintjes, met al die verschillende stemmen die we dus verzamelen, kan er een betrouwbare Frieske spraaktechnologie maken worden. Ik ben in die camera zit, denk ik. Kan er betrouwbare Frieske spraaktechnologie maken worden, zodat we dadelijk Fries praten kunnen. Het zijn bijvoorbeeld dus smart speakers, het zijn de telefoon. Want was nou vaak haast, mensen dat haak dan een keer zo'n smart speaker, zo'n ding van die zoekmachine. En daar kon ik in Fries in praten. Dus dan moest ik in mijn eigen huis, waar ik gewend ben om Fries te praten, dan moest ik bijvoorbeeld zeggen, hey Google, zet de kachel op 20 graden. En dan moet je in één keer maar een soort van Hollands praten. Nou, dat word je vanzelfs net. Dus daarom is het zo wichtig om hier om mij te doen op inspreken.nl. Daar moet je op inspreken. En dan kunnen we hopelijk binnen net al lange tijd die Frieske spraaktechnologie realiseren. Want de appontwikkelaars die kennen je bier. Het is een iepenbieren database en die kennen dan die stem gebruiken om spraaktechnologie te maken. En dat is waarom we dit doen. Ik zit even te denken. We hebben nog even naar het takje. Want ik verschillende dingen ga ik even een opname van tevoren, zodat ik die hem snel litten ken. Misschien kunnen we alvast even nog even een strittenpraat doen. Het is namelijk zo, vorige week ben ik even op een jouwer geweest om eens even met de meesten daar te praten over de toekomst van het Fries. Ik ben een all-light, want ik een hele grote artiest die zit hier op de achtergrond hier te wachten en te praten. Dus dat wil ik even all-light. Maar je kreeg nog eerst even een hele mooie video op een jouwer ben ik geweest om daar te praten met de meesten over de toekomst van het Fries. Geweldig. Nou, ik ben heel benieuwd, wat betekent het Friesk van jou? Wat? Wat betekent het Friesk van jou? Nou, dat is mijn eigen taal, nou. Ja, toch? Ja, weet ik, hè? Praat je Friesk? Ja, en Nederlands. Dus? En wat praat je het meeste? Niet bij Nederlands. En voor rest Fries. Je bent zelfs een Friesprater? Nee, maar ik ben Sam Huster. Dus ik ben geen echte Fries. Dat heb ik nooit horen. Nee, hè? Nee. Je spreekt wel Fries. Ja, mijn man die is nog even die is een Fries en ik ben Nederlander. Dus automatisch heeft Holland heeft twee talen. Maar waar gaat het over trouwens? Hoe Fries? Hoe is jou de toekomst van het Fries? Ik denk dat de Fries eruit gaat. Denk ik. Ja, eruit? Nou, hij is meestal op school, de band, die praat natuurlijk Nederlands. Ze kennen Fries, praat Nederlands. En hij is heel veel mensen die kennen Fries, maar die praat altijd Nederlands, denk ik waarom. Ik denk Fries gaat eruit. Op peer hier. Jammer. Ja. Ben je hier al? Wat zeg je? Hoe ben je hier al? Ja. Nee. Ja, echt. En Janneke echt. En Fries gaat eruit. Hanneke heet. Of Hanneke, gaat eruit. Want iedereen van die Heugen Pieten, die kennen Fries, maar die praat al je Nederlands tegen de band. Nou, ken ze ook normaal doen tegen de band. Net als Brok. Ja. Wie Brok? Oh, die ook wat. Oh ja. Die praat zo bekakt Fries. Ja. Maar dat viel niks? Nee, dat is geen Fries. Dat is aangeleerd. Ja. Maar dat is echt Fries, toch? Ik bedoel, als ik Frans praat, had ik het ook nog wel leren. Maar dat is toch prima? Ja, maar bij hem jest het zo. Het is niet natuurlijk bij... Nee, het is niet natuurlijk bij hem. Maar des te beter dan dat het beziekert. Ja, oké, dat vind ik wel. Daar heb ik wel respect voor. Maar... Dat klinkt nergens, nee. Nou, zo. Nee, dat is Duidelijk. Zo vind ik dat gewoon. Maar luister je ook zo vaak naar Arno Brok dan? Want dat is zo vaak Jerk hem net. Nee, maar af en toe heb ik dan Omroep Friesland erop. Ja. Maar ja, ze hebben nou geen teletext meer, dus het is helemaal niks meer. Er stond van de week, gisteren of vandaag, een stukje van in de krant waarom ze geen teletext meer hebben bij Omroep Friesland. Oh. Dat is gewoon een gemis. Echt. Je bent net van Omroep Friesland. Nee, je bent net van Omroep Friesland. Nee. Hoe zien we nou gelijk waarom we in hier zijn van een teletext erop? RTL Drenthe is dit. RTL Drenthe. Ja, die is leuk, jongen. Daar moet je naar kijken. Die is geweldig. Echt. Okay. Maar hoe is jouw toekomst van het Friesk? Nou, kijk wat zij zei, maar 20, 30 jaar. Maar moet je eens luisteren, ik ben in Noord-Holland opgegroeid, hè. Bij uw zus, wij praten altijd Fries. Maar in Noord-Holland, ik heb heel veel problemen gehad op een lagere school. Want
Vissen hebben graten, maar ik zei van bonk. Een bonk. Oh ja, bonk, ja. Ja, dat is Maar ik lees nu Friese boeken. Oh, dat ken ik niet. Wat zei je? Jo, ken je Fries lezen? Nee, helemaal niks. We kregen een krietskaartje. En dat was in Fries. En toen dacht ik, oh, mijn broer had iets op poppenkring. Ik wist net wat het is. Fries kan ik net lezen. Je wist dus net dat er een liedje poppen kregen hier. Nee, maar die kon je met krietskaartje is altijd gelukkig naar hier. En dat weer echt plat Fries. Nou, en dan is het goed en dan doe ik het niet laatje. Ja, boek Nick, ik kan geen Fries lezen. Echt. Ik vind Fries een hele mooie taal. Ja, maar en het lijkt het, ik spreek het op Engels, hè? Weet je wat het is? Hij heeft die advertenties in louter kranten, hè? Dan heeft een boom een stukje Fries en dan Nederlands. Dan sla ik boom een stukje slakoer en pak ik gewoon Nederlands. Want ik weet net wat het is. Ik lees nooit in advertenties. Nee, maar dat is zo belangrijk. Die meesten... Wat voor advertenties ben dat dan? Voor de dode mensen. Oh, nee, rouwadvertenties. Oh, Nee, nee, maar dat lees ik altijd wel. Ja, maar Fries net. Tuurlijk wel. Nee, dat kijk net. Zult ik nooit worden. Je wilt gewoon het lezen. Nee, maar ik ken het net. Ik echt net. Ik weet wel, maar ik ken het net. Ja. Nee, maar dat is een hele... Dan lieken we op Engels. Ja. Maar ik kan ook heel goed Engels lezen. Oh, maar West-Fries, dat lijkt ook heel veel op Fries en op Engels. Ja. Zie, ik heb altijd in Noord-Holland gewoond, kop van Noord-Holland, dan praten ze West-Fries. Ik kan het nou niet meer hoor. Nee, maar zo van, ik ben een Hallewiekster en we praten Hallewiekster. Ja, dat dus, is meer Overijssels. Dan jeder. Hoe de jongen. Van die oude. Hoe de jongen. Dat komt van die oude. En Heerenveen. Dat is de oerkarriede of erin was. Geweldig. Ja, je moet misschien denken, wat dit nou even een apart einde. Maar ik ga voor mij nog een heel woord maar die microfoon tussen die twee vooral is die. Ik wil eigenlijk net met Nederland wat vragen stellen. Dus hartstikke leuk trouwens dat je hem nog joggen naar deze geweldige eindlivestream van de Insprek Marathon. Waarop we dus meestal vooral nog om in te spreken op insprekken.nl. Ik zeg trouwens ook nog een heel mooie reactie van Eileen je binnenkomt. Wil je reageren? Laat even een reactie achter. Dan we het sowieso behandelen. We bespreken het sowieso. Krijg ze deze reactie van Eileen. Ik weet dat ik het goed uitspreek. Eileen.z. Jammer dat er geen teletext is. Uitsluiting voor velen, denk ik. Dat klopt niet. Als die video je voorziet, doe ik die vrouw hier te horen dat er geen teletext meer is op Omroep Friesland. Ik moet eerlijk zeggen, ik wist niet eens meer dat het teletext was, maar blijkbaar is het nog steeds wel, voor heel veel mensen is het misschien wel echt heel wichtig. Ik broek het zelf net, maar ik snap het inderdaad. Voor sommige mensen kan het best een gemis wezen. Wat ik nog even een sjenletter hoe ik zei al inspreken bij de RL. Ik zit nog even een sjenletter hoe dat eigenlijk waar in zijn werk gaat. Hoe mij nou eigenlijk inspreken. Ik zit nog even een keer sjenletter. Dan is het voor iedereen duidelijk. Dan heb je geen reden meer om net in te spreken. De enige reden die je dan misschien gaat kennen, dat is dat je in Fries spreken kennen. He, dat ken of misschien het Fries lezen kennen. Want dat is eigenlijk wel dat mag je wel een beetje kennen. Een beetje Fries lezen en spreken. Dus even sjen, ik zet je met mijn sjen, ik draai hem even om. Oh, dan ben ik ook met de 4. Hè? Ik ben met de 4. Zakkomst op insprekken.nl, de website. En dan komt bij dit schermpje aan, dan druk je op die. En dan vervolgens er een centje voor. Nou, in dit geval zitten deze producten binnen in een scootje laden en worden naar Ljout gebracht. Nou, dan als je het even lezen, dan denk je van, ik voel je wel vertrouwd met dit centje, ik ga hem inspreken. Dus dan druk je op dat record buttonsje van het microfoontje. Zo. Dan vraagt er dus even van, mag we die microfoon wel broeken? Ja, dat mag je wel, want jongens, kunnen we niks inspreken, hè? Staat toe. Deze producten binnen in een scootje laden en worden naar Ljout gebracht. Nou, en ze haast een fragment opname. En zo kerst dus de hield die het centjes opnemen. Het gaat per 5. Het kost dus net volle tijd. En eigenlijk het soort mooiste weet, jongen, elke dag even 4 keer 4 inspreken, dan ben we samen bij 200 uren. Ik zal even voorlezen hier. De sport rent als een rede triet troch haar libben. Ik moet eerlijk zeggen, ik spreek het nog wel een beetje gedragen niet, hè, hoe net zo. Het is een soort van voorlezer. Ik kan wel googlen. Maar ik doe het net. Even. Dit is een wiskje selectie. En als je nou denkt van, ik zie je een zin zoals deze, het nieuwe paspoort kennen jou ook onvrede bij de gemeente.
Dus dit net een al te drege zin, maar ik kan me voorstellen dat je denkt van, nou, dat vind ik wel een drege niet. En dan kun je dus gewoon op oerslaan. Zo, oerslaan en dan krijg je een nijen niet in. Dus denk je van, god, deze hier je verste hoorn en trillen wielster lienluts. Dat is net handig, denk ik. Nou, dus ik oerslaan. Dan krijg je nog volle moeilijker niet misschien. Nou, dan pakken we die wel mee. Voor uw vrijwilligers is er niet om heel tijd politieman wezen te maken. Deze zin ben trouwens betocht of ongeleverd door de Friese Academie. En ik ben soms ook soms denk van, nou, wat maakt mij deze zin? Maar soms ben ik hele leuke zin. Dus denk ik van, goh, wat, dit is wel inspiratie voor een liedtekst. En degene die ik vaak op zoek is naar inspiratie voor liedteksten, dat is een rapper. Sampletext, dat is een Friese rapper. Die had, ik zou zeggen, heel grote hits, maar ik weet dat dat heel bekend is. Maar ik zou zeggen, zie je hem vooral eens even op YouTube. Sampletext is de rapper. Hij zit in een rapperscollectief, dat heet de Zuidwest Shankers. Ik hier nu van de show, maar spietige nog, voor hem heel dan net spietige nog. Hij studeert op het stuit in Parijs. Dus hij kon je helaas net onwijzig wijzen. Dat is net slagen. Maar ik ga vorige week ben ik al met hem in Peteerwest. En die kreeg hij een deel in je jongen. En ik liet je nou even deel 2 zien met het gesprek met de rapper Sampletext. Geweldig. Hoe sjoest u de toekomst van het Friesk? Tja, ik hoop dat we het behouden kunnen. Daar zet ik me in als geval wel voor in. Maar dan moet het dus wel, dan moeten we daar wel zelfs werk van maken. Terug het te broeken. Onder andere terug, dus terug digitaal te broeken. Dat we nou eens voor inspannen. En misschien dat het Fries ik wil een beetje evolueert terug de tijd. Er binnen vanzelfs vaak insloepsels in het Fries. De kist die aan de ene kant kist die vanzelfs altijd aanwezen, maar soms had het Fries ik wel een beetje een ontwikkeling nodig om bij de tier te blijven. Want als het dan bloedt het namelijk broekbaar. Dus ja, in wat voor vorm dat uiteindelijk wijzen zal, weet ik niet. Maar ja, alle talen evolueren maar de tier. En ik hoop dat het Fries, dat ik maar doen moet om zo bij te blijven. En te zwijgen dat we het echt in de tak op gaan broeken. Want hoe broekt zo zelfs het Frieske digitaal? Bist u een Frieske apper of bestuurst u een telefoon in het Friesk? Een telefoon net, maar ik heb wel altijd in het Friesk, maar mensen net ik altijd Friesk maar praten. Het is voor mij wat nu weer beppen in het Nederlands te appen, is wel. Dus ik broek het zo vol mogelijk, maar de meesten werken het als ik maar broek. En ik beziek het altijd zo geef mogelijk te screwen. Maar ja, ik ben net een expert per se, dus ik doe mijn best. Hoe is dat zelfs dan? Want ik weet bijvoorbeeld van oorartiesten die ben net altijd per se altijd even gave of die vinden het misschien net altijd even belangrijk. Is het voor die wel erg van belang? Of zei het van nou ik moet gave appen, ik moet gave mijn teksten scrollen, gave uitspreken misschien? Ja, als het net doet, krijg je er altijd commentaar op van je. Maar ik doe het vooral, ik probeer zelfs zowel zo gave en zo zuiver mogelijk te screwen en te praten en te appen. Gewoon dat ik weet dat ik enigszins leerd heb wat de regels binnen en ik beziek ze om ze te volgen. Gewoon omdat het dan van mezelf goed voelt. Op een of andere manier. Dus ik probeer, als ik bijvoorbeeld mijn songteksten uitscrew, dan is dat wel meestal iets in gay Fries. Maar het Fries is zelfs ook wel rijk om dialecten en verschillende siswijzen in de Zuidwesthoek en de Waarden en de Klaai. Is het al je kijkt een beetje anders. En dat vind ik wel mooi, dat er zo'n rijkdom is. Dus soms gebruik ik wel een uitdrukking die meer gebruikelijk is in Zuidwest-Friesland als in de Waarden. Is het wel? Dus want ik wil wat vragen om. Dat had misschien soms ook wel in songteksten. Hè? We zitten ook maar die tiertwoorden. Als we door die tiertwoorden omdraaien, rijden natuurlijk. En letter gewurren letter. Maar ja, soms in songteksten komt het soms uit natuurlijk. Dat is de tiertwoorden eigenlijk misschien toch
nou ja, omdraaien mast. Ja, ik beziek het altijd te vermijden, maar ik heb het in elk geval 1 keer zeker dingen omdat het was net riemde. Weet je wel, dat het zo mooi uitkwam als ik het omdraaide, dat het dan wel riemde. Dus ik had er wat creatieve vrijheden in om hier en daar. Maar over het algemeen probeer ik het te voorkomen. En hoe gaat het dan? Want dus zegt ik heb mijn oren meest natuurlijk. Nou, dan probeer je het beziek het zelf zo. Ik beziek je maar. Beziek je het zo geef me ook het van. Maar het oren meesten die nou inderdaad, met hele rare teksten. Niet heel raar. Een hele nuivere Friese stavering die we om appen dan. Wat vies daarvan dan? Oh, nou ja, ik zit er nooit wat van. Ik ken de fouten, of ja, de flaters er altijd wel uitpikken. Maar ik zit er net wat van als mensen er net om vragen. Maar zo nou en dan krijg ik wel eens een berichtje van hey Pieter, ik is wel aardig Fries geschreven. Ik kan dit mailtje van me controleren voordat ik het verstuur. Dat vind ik altijd wel leuk. Geweldig. Hallo. Ja, ik ben het zo zeggen. Ja, jongen, er zit in meer regen. Ja, maar is op watergroeien misschien al wel een beetje. Het is 1 mil. Dat ben ik. Stoffers. Ja. Ja, nee, dat is mijn artiestennaam. Ja, dat heb ik begrepen. Ja, mijn echte naam is Johnny Stardust. Emiel Stoffers in die artiestennaam. Ja, ik zou zeggen, dat is een echte naam dan. Ja, daar gaan we naartoe. Nee, Johnny Stardust. Nee, dat hoef ik er niet in te weten. Ik weet dat Kevin die al jaren bij Emiel. Is hij een ja? Ik vind het krijg zo van die naam is ik het zeggen. Ik vind het zo presentator. Dan kon ik zijn biesting en zo. Dan kom ik krijg echt dit jong. Ja. Hoe is het ook met die? Nou, best. Ja? Ja. Nou, mooi saai, jongen. Wat mooi dat het erom vreest. Ja, mooi. Ja, jongen, zo ben ik, hè. Maar niet eens correct, ik hier een heel videootje met sample tekst. Het is een rapper, ik weet net als hem kerst. Waar? Sample tekst heet die rapper, een Friese rapper. Oh, ze heet die rapper? Ja, sample tekst. Ja, ze heet er, ja. Oké. Nee, kerst hem misschien net. Maar dat gaat vooral over het geven Friesk. Hoe is het bij die eigenlijk met het geven? Jou zo daar waarom, het geven Friesk? Want ik weet ook wel bij sommige teksten van die dan denk van nou dat zit. Nee, maar ik praat hoe ik praat. Dus, en dat verhoren trouwens, ik wil wel tradieren hè, als ik mij was omgeest. En mijn vrouw die komt uit Smallingenloon. Smellingenloon. Oei. En daar hadden ze dan ook wel wat horen. Dat ze denken, krijgen we wat horen. Ik kom zelf van Kolmsweg. Dus ja, dan neemt ze wel wat ding van Van Roel. En mijn vrouw die zei nog bijvoorbeeld geen snijn, maar sneen. Oh ja? Dat zei ze in de Westerheen. Ja. Dat had toen haar ongeleerd of zo? Ja, inderdaad. Maar we zei ze nou ook geen ontbijt, maar ontbeet. Maar dat doen ze in de Westerheen niet eens. Dus je nou een stap verder aan de ja, Westerheen. Inderdaad. Ja. En voor mij taalstje net gebeiteld. Dat mij mijn biatje, vind ik. Ja, dat snap ik. Ja. Inspreken met Everel, je maakt het op je eigen manier doen, hè? Want iedereen met die spraaktechnologie. Maar wat doet je in mijn hè? Wat zei ik Joodje niet dan? Ja. Oh ja, hoe ben ik? Zo'n volle verschillen we net hoor. Denk ik net. Wat was het nog? Was dit in de Vesk gespeeld? Dat maakt me ook net zo veel uit. Of niet wel? Klant is koning, zei ik altijd. Wie wel, dan speel je maar eerst maar een Vesk. Ja. Nou, we hebben het daarna weer verder hoor. Ja, kijk al los. Ja. Als ik in zo'n gebouw zoals dit ben, dan speel ik vaak even een noemerke van de roeghouwers. Ik ben geen hartchirurg. Ben geen horlogemaker. Wat in deze kamer zijn net? Ik ben geen gynaecoloog. Ik ben geen koekjebakker. Maar ik ben een roeghouwer, een roodouwer, een uitkoeter, een scheepsbouwer. Alles ambities kalien op het ei, want in meer een neukerij, dat geeft me vis te dree. Smiet die waterpas, marine vet, ik aan hekel dat ding, omdat het net afzet. Ik zit net zo nauw, als een Chinees. Ik zit net op een kut hier en ik net op een streep. Op een centimeter, als 2. Want ik ben een roeghouwer, een roodouwer, een hutkouteur, een scheepsbouwer. Alles ambities kalien op het ei, want in meer een neukerij, dat geeft me vis te dree. Ja, die voorman van Neus, die had altijd wel weer wat. Dan komt er uit de hemel in van dit en dat. Ik neem me idioot, en zo is het maar krek. Waar had ik me verstaan, ja, dan weet je het dan, hè. Oh, wat dan?
Nee toch? Want ik ben een roeghouwer, een roodouwer, een uitkoeter, een scheepsbouwer. Alles een beetje schaalien op het ei, want in meer een neugerij, ik heb mijn vis te draaien. Ik ben geen computernerd. Ik ben geen ambtenaar. Ik ben geen pennenlikker. Of een titeltovenaar of zo. Maar ik ben een roeghouwer, een roodouwer, een uitkoeter, een scheepsbouwer. Alles een beetje schaalien op het ei, want in meer een neugerij, ik heb mijn vis te draaien. Bak het maar vast, de brader is gebillig, het is maar varen oor, dus ik ben wat onverschillig. Geen sterveling, die daar ooit weer wat van shot. Ik kom er net een wijn, dus ze kennen me wat. Ze kennen al je hartstikke naar daar vallen. Want ik ben een roeghouwer. Alsjeblieft. Dankjewel. Ja, dankjewel. Ik zei, kom er eens een biezen. Ja, Dan geef je weer even zitten. Hier even zitten hier. Hartstikke leuk dat je even bist. Wat zei je toen? Woordfries, kom er een bies zitten. Kom maar een bies zitten. Ja, ik praat ook Woordfries. Ja, dat hoek net. Ik kom hier net. Ik voor het Woordfries. Hoef je net voor te schamen? Nee. Dat ik net. Ik skam je er zeker net voor. Dus schamen die nergens voor. Ik skam je eigenlijk nergens meer voor. Sinds ik de Friese vlogger ben, skam ik me net gauw mee. Dat was van die oorgooi, hè? De schaamte, ja. Ja. Maar wat vies je er nog van? Doe speelde je nou een zeer eigenlijk, nou, hoe zei ze, misschien net een politiek correct vestje. Ja. In het politieke hoes van Friesland. Ja, dat doe ik graag, ja. Ja, ik kan je zeggen. Ik had het idee dat er heel veel nog aan willen. Ja, heerlijk vind ik dat eigenlijk. Om het juist dit te spelen. Ja, joh. Ja, wat is dat dan? Dus, we hadden het jaar die en toen we in het provinciehoes, dat is daar, Gouverneursplein. Het stadshoes, denk ik. Ja, en daar hing ik echt die schilderijen van de koning en dat soort dingen. Ja. En daar speelden we dat noemen toen voor het eerst. Maar toen ging ik er net bij stilstaan, want ik dacht van, nou, als een nummer kunnen we daar mooi spelen. Maar toen zie je daar dus ook al ambtenaren en weet ik veel wat bij. En toevallig speelden we dat nummer en achteraf zei ik dat weer waarom. Ik denk, ach, dit is echt wat ik van tevoren naar doen uit. Dit keer wordt trouwens. Ja, zei, maar wat dan schrok er daar toen van? Of, Nee, maar dat is juist wel mooi en ik denk dat iedereen dat ook wel leuk vindt, ja. Ja hoor, ja. Ik kan het wel waarderen. Jawel. Ja. Kan je geen leuke gezegd doen? Nee, ik heb eigenlijk weinig leuk. Nou, ik weet niet waar dat is, hè, maar daar zit ik niet in. Die zit er niet heel leuk. Hier is zo heel blier en de oren zijn wat leuker, maar dat ken je. Wisselende reacties. Ja, Bruts en Poort, dus ja, dat is ook echt leuk waren. Ja, je hebt shot net, je zit over de kant, maar dat zit niet in mij. Ik denk, haast een Bruts en voor, wat haast? Wat zei je, P-squad? P-squad, nou dat is net best. Dat is misschien wel minder, ik weet het eigenlijk niet. Is dat erger dan Bruts en voor of nee? Nou, dat weet ik niet. Nee, dat mag het. Maar praten. Leuk, dat is de best. Ik had hier ook een jaar vragen om in te spreken op inspreken.nl. Bist er nog iemand die zit te wachten op Friese spraaktechnologie of net? Ja, weet ik niet. Nou, even zien, du hast wel wat ik wel eens broek voor WhatsApp. Dan kiest dus maar, dan praat het en dan typt WhatsApp dat automatisch uit. Alleen dat werkt het in het Fries nog net. Ja. En nou ja, met de mensen waar ik Fries mee praat, daar app ik ook Fries mee. Want het is veel gewoon nu om mijn mensen Nederlands te appen, maar daar ook Fries mee praten. Dus krijg of haast het je Noor of zoiets. Dus het zou wel mooi zijn dat als ik Fries praat, dat mijn appjes dan ook in het Fries aankomen. Dus wat dat dan gaat, zit ik er wel op te wachten. Ja. Maar broekst nou dan wel Friese spraaktechnologie alleen hier versteed ik gewoon net? Of, dat weet ik niet. Dat is gewoon continu wel, want die spreken best, maar je snapt het gewoon. Ik geloof net dat er al mogelijkheid is voor het Fries. Nee. Hoe bedoel je dat? Nee, die mogelijkheid is er nog net. Nee, ik had het net zo. Nee, ik ken geen chocola van mij.
Nee. Ik kreeg ook een reactie binnen, als je nog reacties ha, ik meer als je vragen ha of een reactie achter. Ik ben live echt, hè? Ja, ik ben echt live. Ja, okay. ja, dus je bent nog echt live, hè? Ja, ja, ik weet nee, kom je rek maar. Ja, dan sta je ik ben er was er de Delslinger. De technologie zit ik weer van neer, hè? We zitten gewoon live in de provincie, hoor je. Nou zei de F. Eidsma. Feitsma zoek ze kennen, maar er zit een spaatje tussen de F en de Eidsma. F. Eidsma, die zei, een kut hier, jongt er even in de provincie, hoor. Ik doe het gewoon, hè? Ik doe het gewoon, ja. Ja. Nou ja, dat is taal. We hadden je door taal. Dus, ja, we hadden zeker taal. Maar, Eileen, die zei ook nog wat. Supergoed initiatief. Dit helpt me enorm als iemand met migratieachtergrond. Servo-Kroaat en iemand die enorme liefde voor taal heeft. Hoe wierd dat we krijgen mij die i-klank van wiet, wiert of wiert? Wat? Wiet, wiert of wiert? Nou, als ze de voor een wiert had, ja, dan had ze ook wiert wijzen. Nou, oké, ja, nou, je slaat nou misschien aan het wat trooien in. Okay. Ik denk nou misschien van, ik weet nou, ik wat er ook een broek van mij. Ah, goeie. Ik moet het helemaal net langs, hè? Ja, meer is het Rendermodel, ja, dat ken al je wel. Hè? Dat ken je al je bij doen. Dat ken je al even weer. Dat is al je. Ja, wat is er dan? Maar toen was je misschien eerst even naar de audioman, want die houdt hij dan even een. Nee, dan was de microfoontje, als jij is die net. Ik weet wel best net, maar goed, die zei dus een heel goed initiatief, hè, om voor mensen met migratieachtergrond om misschien goed Fries. Misschien had hij ook wat onder Friese spraaktechnologie. Nou ja, ik hoop het. Ik vind het wel mooi dat ze hier komen, dat ze dan hun best doen om mij te praten. Want het is vaak wel lastig voor mensen die Engelstalig zijn, als ze in Nederland komen. Vaak leren ze de taal niet eens, omdat iedereen wel Engels kent. En ik vind het altijd mooi om te zien dat het mensen die vanuit de provincie komen, hun best doen om de Friese taal op te pikken. Ik ook ken ze in het Nederlands wat plannen of zelfs. Hast dan voorbeelden van mensen met zo'n van nou, die ken ik inderdaad, die gaan hun best doen om Fries te leren. Sibran Buma. Ook, ja. Ja, die praat toch echt altijd Fries. En op een gegeven moment moet er even een oorschakelen. Maar ik vind het mooi dat die man zijn best heeft gedaan, ja. Ja, want toevallig ik niet kijk bijvoorbeeld een filmpje en er weer een vrouw die zei dan van ja, we hadden hier we hadden een deputaire eentje genomen, maar we hadden natuurlijk ook nog een commissaris van de Koning, mag ik zeggen natuurlijk. En dat is Arno Brok. Die praatte ook, maar toen zei die vrouw van nou ja, ik vind dat die vond dat Arno Brok wat te bekakt Frieske sprut zijn. Ja, dat mag je vinden. Hij praat wel Fries. Nou, dat mag hem tijd aan. Is ook wel zeggen. Het is echt nooit goed. Door die man zijn best, dan krijgt hij weer een veeg uit de pannen. Ja, nou, dat dacht ik al. Ik zei al van ja, wat voor Never Me is Arno Brok net had voor mij net Frieske opvoerd, toch? Nee, hij is hier net hikken. Hij is echt Zuid-op binnen. Maar hij spreekt beter Fries dan nogal wat makkelijker, denk ik. Dat denk ik. Oorsko trouwens, ik zal die even introduceren. Goeie. Ja, goeie. Is deputaire Sietske Poepjes. Moet je kijken. Oorsko, ik moest even omschakelen, want ik moest even bedenken. Een gate crashen, hè? Ja, inderdaad. Rustig, Blue Helemaal, ja. Sietske maar. E-sprek marathon, dat ben we, nou, een liedje hier, Lien, ben ik samen met Sietske, ben we daarmee begonnen met de e-sprek marathon, om een flinke zwengel te gaan, om het e-sprek nog e-sprekken.vrl of e-sprekmarathon.vrl. En toen ben we even een blokje om te rennen west, hè. We hebben even de beennaam, e-sprekmarathon, dan zijn we niet met letterlijk, rennen we even naar de omroep te rennen om het te promoten. Nou, zo'n tijd binnen net meer haast 100 uur de insprutsen. Dus de vraag is dan natuurlijk even, ik kom dan weer zo van eindstream, van is het nou eigenlijk wel, hebben we succes of net? Ja, we willen succes. We hadden er echt flink wat oren bij, dus echt tientallen oren, oer de 100. We moeten er nog wel wat meer bij hebben. Daarom deze eindsprint, deze second wind, geloof ik nog. Ja. Maar het heeft heel wat opsmieten. En ik denk dat dat hartstikke mooi is voor het Friesk, want dan kist in de digitale tijdrek, dus ik echt wat mooi het Friesk. Ja. Ja, maar hoe werkt het nou precies? Want een hele prutte mensen die moeten dingen inpraten. Ja. En op een gegeven moment dan weet die AI. Dat is het toch? Artificial Intelligence? Nee, ik zal proberen muziekje simpel uit te lezen. Ja. Het gaat als volgt. Er zijn heel veel mensen die spreken sinds zien. Dan kreeg ze een database, maar wat goed is, we willen 200 uren hebben met Frieske zin. Dus je spreekt een fragment in ongeveer 10 seconden. Nou, uiteindelijk moet er 200 uren daarvan wijzen. Dat stapt dan in een computer. De computer weet van, er wordt dit zijn.
Ja. Want het correspondeert natuurlijk met het zinnetje. Ja. En vervolgens kan dan inderdaad de AI of de computer, die kan er op een gegeven moment zeggen van oké, ik jij nou dit. Bij mijn telefoon, bijvoorbeeld doe best wat inspreken bij WhatsApp, ik jij dit, dan weet ik van dit is het woord wat er zijn wordt. Ja. En dat kan dan broekt worden. En het nieuwsgierige bij dit project is dat het hier een bier is. Dus in feite een Else app ontwikkelde. Ken je gebruik van mij. Dus daarvoor doe was een app ontwikkeld. Ik noem het, toen was de Hoenekop app was toen aan. Toen was dat, hoe kun je dat spraak gestuurd meidje. Toen was het van meestal maar ik moet een ding ze kennen van goh, ik wil het veske roeghouwer jaren en dan begin het aan te spelen. Dan zoest precies kan ik mij gebruik van die database om dat van landen te krijgen. Oh, we hadden trouwens wel lessen. Haar mensen teksten van u invoert. Ja. En over Google Translate denk ik dat het weer. Maar die maken daar soms rare dingen van. Die maken daar heel hoge teksten van. Maar hier en daar gewoon heel komisch. Ja, dat is ook mooi. Want dat weer even meer een project in nou is het inspreekmarathon. Het gaat om het inspreken spraaktechnologie. Ja. Maar daarvoor hebben we ook dat de Google Translate die van het dat die direct kan. En dat wie echt zonder sprutsen wordt, dat wie dus puur intikken. Ja. En dit is dus mooi sprutsen wordt. En daarom moeten we ik zo vol mogelijk Friesk, hè. Dus wat er in de woorden sprutsen wordt of Friesk, maar ik in Makkem. Want die computer moet dat herkennen kunnen van dus zo is het he en she, maar dat is ik hij en zij. Dus hij moet zo volle mogelijk Friesen hebben die hem vertellen, zo kun je Fries praten. Voor doe zoals de enige wijze die nog de hele tijd inspreekt op inspreken met Everel. Dan is straks maar in uit de Zuidwesthoek en dan denkt die computer maar in je stem precies, dat wordt net. Dan kan de spraaktechnologie alleen maar Emiel verstehen. Nou, daar houden we natuurlijk net zo vol om. Tenminste, wie net. Dat misschien vol. En wat zo leuk. Ken ik er alles mee. Ja, dat vol. Maar en ik denk heel volle Fries en ik maar er moet gewoon heel volle input in. Dan kan hij dus mooi al het Fries kruid helpen. En de Google Translate actie, dat het dus vooral voor het screunen Fries heel volle dieren. En het mooie is, ik wie vriend hier dus in Hongarije, Roemenië, Hongarije. En ik heb wat Facebook contact houden bij mensen die ik daar koe. En die is zo mooi. Via Facebook kreeg je in één keer in het Fries een stukje tekst van hun. Want die hebben gewoon hun Hongaars oorzetten via Google Translate. Ja, en dat kwam eruit. En daar ben ik. Wie het goed? Ja, wie echt heel goed. Ja, hè? Ja, dus een liedslater kan maar net volgen. Nou, ik weet waarschijnlijk beter als dat Portugees. Nou, ik dacht, dat kreeg gewoon. Ik ben een keer met Emiel naar Portugal geweest. Want toen is er een optreden daar. Je vrees van een optreden. Toen dacht Emiel van, nou, hoe leuk zou het dan wezen dat ik een veske in het Portugees inderdaad. Kerst net even jongen, nou hier. Iets maar, ik weet alleen maar. Ja, iets met Beba. Ja, Sinte Mutemas, Ewastaba Bebado. Dat weer de mooiste zin, maar die is goed. En dat betekent het van, ik hoorde het wel, want ik wie smoor. Ja, inderdaad. Maar het weer grappig, want die mensen in Portugal hier van me geen idee weten. Nee, want ik hier echt van, ik krijg de wien van varen. En dan moest ik, maar ik typte het in het Engels, I get the wind from the front. Ja, het weer goed. Dat gaat helemaal mis. Maar wel cultureel leuk. Ja, en zet de mensen gewoon denken. Nou, inderdaad. Maar goed. Leuk. Maar we gaan nog min of meer dus de eindstream. Dus deze campagne eigenlijk van de inspraakmarathon is min of meer wat voorbij. We willen graag 200. Daar ben we eigenlijk net heel ontak aan. Ik neem 100 mensen, ik juist maar verkondigen bij de omroep van gewoon trok in mijn inspraak. Als Storijn. Doe kerst gewoon gewoon trok in mijn database en dan de appontwikkelaars die kennen gebruik van mij. Al heb ik wel begrepen dat van 200, maar dat ken Wim Benes komt die daar nog als een van de initiatiefnemers van het inspreken op Common Voice van Mozilla. Ja. Die kunnen ze denk ik meer over vertellen, want ik heb begrepen dat 200 uur dan ben je al een heel eind op streek. Wim is echt de godfather van alles wat digitaal is en wat Fries te steken is. En hij kan dat vast heel goed uitlezen. En als we de 200 uur binnen, dan hebben we misschien de 80% versie van het Fries mooie spraaktechnologie. Ik doe het. En misschien de best genoeg versie. Nee, maar 300 is mooi. En ik denk dat we dit ze nou en dan nog eens een keer wat maken. Want we komen er wel. Ja, ik ben eerlijk gezegd, ik heb het al over nu dat we dit hier niet voor de 200 helden. Maar dan ben ik wel benieuwd van waarom weer het nou zo voor toen ben je natuurlijk debuteren, dus toen had je wat vatsezen hier in Friesland. Ja, ja, inderdaad. Dus waarom weer het voor die dan zo wichtig om dit dan te promoten, om dan te zeggen van dan moet die Friese spraaktechnologie maar te komen. Friesk, dat is natuurlijk een taal die enorm libbert.
En als je een taal je lippen houden willen, dan moet je ik maar dit tijdrek van al die digitale dingen mee. Nou ja, wat ik zei van het Hongaarse voorbeeld. Je taal libbet. Je doet net meer in Nederlands of in het Engels, maar je krijgt dat Fries waarom. En dan bloot het dicht bij je het en is het een werktaal. Je zegt denk ik heel vaak van talen die uitsterren. Dat worden van die liedse dingetjes van achter de keukentafel. En je praat het dus maar je beppen en dan heeft het zo en ik. En het Fries mat, maar zeg in taal wel dingen. En het Fries mat libbenblauw. En dit stiepet u daar verschrikkelijk bij. Dus ja. Maar is het net zo dat over 400 jaar dat iedereen de heel raar dezelfde taal praat? Dat zeiden ze wel eens. Nou, dat Frieskies vind ik het best. Dan gaan we daarvoor. Zetten we daarop in. Ja, ze dan maar misschien wel meer horen niet spreken misschien. Dan maar we gaan aan op die spraken sturen. Maar wat ik zei is, want ik weet een keer in het Boetenland. Fries van de Palen? Ja, ik ken van de Palen. Ja. Grace of zo? Nee, niet. Ik weet toevallig in Italië. En dan had ik een gesprek met een taxichauffeur. En ze zei, een gesprek met een Italiaans taxichauffeur. Hoe was dat van, man? Ja. Toen heb ik via Google Translate. Die man die spreekt in het Italiaans op zijn telefoon in. En het kwam bij mij in het Engels naar Boeten. Maar ja, dat was natuurlijk in het Fries. Dat je gewoon trouwens een Italiaans... Ja, nou maar dat dus. dus. Waarschijnlijk de eerste stap is die koptelefoon op die telefoon. Die praat je niet, dat je automatisch wordt het vertaald. Ja. En dan ben we zoveel hier verder. Het Europese parlement zitten we ook uit. Ja, maar zoveel hier verder, dan hebben we de telefoon al in de holle zitten. En dan kunnen we al helemaal met praten. Ja, daar ben ik al een beetje bang van dat soort scenario's. Ja, dan maak je er maar klaar. Oh god. Dan begin ik kant op. Nee, ik had laatst een filmpje van een aap. Echt? En die kon een cursor besturen. Eerst die er met zijn hand, maar ze pakken met een chip zijn hersenactiviteit. En op een gegeven moment ontkoppelen ze die pook. Dus hij stuurde die cursor al met zijn gedachten. Ik weet net waar ik nog bang van die aap die dat doet. Of dat is toen eens ook een filmpje, maar... Ja, TikTok, hè? Oh, TikTok. Okay. Maar ik weet net dat het echt weer. Ja. Voor hetzelfde is het... ik denk dat we die kant op gaan. En dan hoeven we niks meer te leren. Dan kunnen we gewoon... We hier net per se uit nog als futuroloog, maar ik ga wel trouwen dat... We kijken welke pet ik op heb. Ja. Nou ja, meid je die maar klaar. Ja, maar... nou, weet ik wel een klein informatie hoe is misschien nog een versje van die jaren. Oké. Ja, dat was er net. Ja, want ik zie het krekkel even te denken van wat ik nog even spelen. Nou, Portugees misschien. Zit moeten masturbado of zo. Nou, die ken ik helaas net meer uit mijn hol. Gelukkig. Dat zie ik het alleen nog, Party. Ja. Het staat nog wel ergens op YouTube. Oké. Ja. Oh, prachtig. Ja, ik heb iets door. Ik wel eens een keer naar het Engels vertaald trouwens. Maar ik weet wel een leuk versje. Ja, want af en toe mag dan mag ik het zeggen, dan flirst, een goed woord, flirst toen ik volgens mij, nou ja, dat is misschien, hè, maar wie kamp van Friesland, wie natuurlijk al een beetje richting het Engels een beetje. Richting, dat is Engels, hè? Watch it, hè, Rekker. Sorry. En we hadden natuurlijk ons Friese land. Hadden we dan in een orentaal, jongen, dan gaat het wel oer-Friesland. Ja. En de provincie Friesland approves of that message. Ja, oké, dan ook wel lokker man. En wat ik dan misschien is het wel leuk om Hollandse famkes te spelen. Ja. Ja, die ervaringen met Hollandse famkes. De Hollandse famkes die wel altijd een beetje heet van een Fries accent. Oeh, prachtig. En dan hebben ze altijd zo. Als we altijd zo. Onder koffie. Ja, onder koffie. Ja, dat is mooi. Hollandse famkes, die wil klein spelen. Nou, best. Ik denk, maar weer krijgt even aan de kant zitten. Hier, want dan zit ik nog niet in beeld. Dan ik uit, want ik moet naar de commissaris. Maar, gisteren. Jongen, een provinciale statenvergadering. Doen we maar even van in. Holwert ons zee, jongens. Holwert ons zee. Echt heel belangrijk natuurlijk. Jongen met inspreken. Er gebeurt dus meer als inspreken. Ja. Nou, Emiel, zet hem op met die Hollandse famkes. Ja, succes met de commissaris. We doen eens best. Volgens mij had er al een Smellinger lander van kunnen. Ik vind het best. Hey, later. Ja, hey, bedankt hè. Hoi. Heel veel foto's hier nog niet, maar... Zijn je stemmen, hè? Ja, je wordt ontstemd, denk ik. Ik wil je mooi wat kwaliteit bieden, joh. Wij moeten niet zien welke camera. Wat er nog in de kamer zit. Die jongens en die. Ik wie alles op stap in Ljouwert.
in een doele steeg. En ik stapte op een mokkeltje op, want die hie ik op het eeg. Je kwam uit het westen wij en studeerde onder NHL. Je kon er in het Fries verstaan, maar wie fotomodel. Dus ik zei Vanke, ik vind jou een overgrijzelijke kreeze vrouw. Kom jij bij mij uit van huis, want ik ben zo slocht op jou. Want Hollandse famkes, er is lucht van een Friesk accent. Je hoort me net voor de gek, ik al dozen als een decadent. Hollandse famkes verlangen naar een echte vent. En daarom worden ze hitsig van een Friesk accent. Dus nog geen uren later, ik haar hoe de vlier. En ik zet een hoekje shootersaal op en joeg haar een flesje bier. Toen zei ze opeens mee dat ze van huis uit nou degelijk bier. Ze moest me beter leren kennen voordat ze domme dingen deed. Dus ik zei Vanke, wat heb jij mooie ogen en dat strakke beeltje, dat is niet te geloven. Krijg ik nog een tuut van jou, want daar mag ik zo graag over. Hollandse famkes, er is lucht van een Friesk accent. Je hoort me net voor de gek, ik al dozen als een decadent. Hollandse famkes verlangen naar een echte vent. En daarom worden ze hitsig van een Friesk accent. Dik 2 maanden later bleek dat ik aardig vruchtbaar weer. En van haar ouders moesten we trouwen, omdat de rozen zonde weer. Dus nou een weetje in de rug, in een multicultureel gezin. En mij mijn mooie Friesk accent kreeg ik altijd nog mijn zin. Dan zeg ik Vanke, jij kreeze vrouw, ik ben nog altijd zo wijs met jou. Kom jij maar eens even hier, maar krijg mij eerst nog een potje bier. Oh, onze famkes, binnen lucht op een Friesk accent. Je hoort me net voor de gek, ik al dozen als een decadent. Oh, onze famkes verlangen naar een echte vent. En daarom worden ze hitsig van een Friesk accent. Hollandische famkes. Alsjeblieft. Heel mooi hè. Nou, weer wat. Leek in de Voice of Holland, hè? Dat, Ja, ik denk die stoel draait aan om. Nee, je bloot die komt uit in de stoel. Waar we even zitten? Ja, zeker. Ja, maar ik steen bloot, maar... Want ik wil alleen benijd, hè, de verske Hollandse famkes. Het vorige verske weer duidelijk, dat kwam als inspiratie, denk ik, meer uit de roeghouwer-tijd, meer het... Toen nog skipsbouwer weer is, nou heb ik natuurlijk skipsbouw voor beginners, dus bij Omroep Friesland. Dan ben ik ook benijd van dit laatste verske Hollandse famkes, waar komt deze inspiratie? Nou, eigenlijk, het idee is eigenlijk ontstaan bij... Daar is dat moeilijk, of dat nummer van, ik weet dat, hoe heet dat, waar zongt het eigenlijk maar weer? Het is moeilijk bescheiden te blijven. Als je zo goed bent als ik. Dat waren het, ik weet niet meer welke man het de mensen die het nog jongen weten het misschien, maar... Maar dat is een beetje mijn lijflied vanzelfs. Maar het is, die man die is eigenlijk super arrogant in zijn tekst.
Ja. Maar ondertussen snap ik wel een beetje dat er hier nog net zo geweldig is als dat er jongt. En dat idee wil ik eigenlijk ook een beetje met het Fries. Want mensen buiten Friesland die vinden vaak een Fries accent heel vervelend of storend of lelijk of weet ik veel wat. Ja. En ik ben zelf altijd wel grutsk op mijn Fries accent. Ik vind het altijd heerlijk. En oh, jij komt zeker uit Friesland. Dus ik zeker. En dus ik wil eigenlijk een noemermeidje dat wat heel arrogant is. Dus eigenlijk dat zei van vrouwen die waren, als ze jaren dat het Fries is, dat ze gelijk aan de haak hast. Dus dat ben je ook de insteek van het nummer. Oh ja, want ik dacht zelfs even, toen ik niet kijken hoe dat door het jong wie is, dacht ik van, ik dacht, ik moest denken aan een film. Misschien ken je die film wel, A Fish Called Wanda. Nee. Nee, ik ken ze net nog. Die mag ik even. Nou, dan mag ik. Ja, god, weet die vrouw ook wel. Jamie Lee Curtis, die actrice, die had een keer beroemd in een clip volgens mij, maar John Travolta. Oh, weet je dat net Fonda? Jane Fonda? Of is het Jane Fonda? Nou, weet ik in ieder geval. Nou, In die film daar zit namelijk een vrouw die wordt helemaal hitsig inderdaad, als een man een oren taal begint te spreken. Oh, zo. Nee, dat kan ook. Ik denk dat is Nee, daar haak ik het net bij. Ik denk nog hak het terug. Ik denk nog hak het iets natje. Nee. Ik zie ook heel veel films en dan maak ik er net eens vestjes van. Nee, daar komt het eigenlijk bij. Oké. Nou, goed op de jaren. Ik denk dat we daar even Sjen zullen, naar een heel mooi filmpje wat ik opname. Moeilijk bescheiden te blijven, denk ik, grapje. Maar ik ben namelijk voor weekend naar de Jouwer geweest. En daar ga ik even wat de meesten op een stille vregen naar, hoe ziet de toekomst van het Fries jongen. Ik zit even naar de regie, altijd, dat ken wel. Ja, het ken jaren keren. Dus ik zou zeggen, volop plezier met het filmpje op een Jouwer. Geweldig. Ik wil je even vragen, wat betekent het Fries voor jou? Nou, zo, ik praat net echt Fries. Ik praat Jousters. Dat is een beetje een gebrekkig Fries. Ja. Oh ja, in de roos? Ja, het is een beetje oors, hè. Ja. Jouwse kellepoorten, hè. Waarom in de roos dan? Wat is er een oors om Jousters dan om het Fries dan? Nee, maar dat zeiden ze altijd, hè. Dat we vroeger al zo. Jousters heeft zijn eigen taal. Dat is net zo. Hij nog een eigen taal net? Ja, Jousters. Maar dat zou eens dan? Ja, nou, we vinden we net over hebben. Hoe het Jousters net? Nee. Maar ik ben blij dat ik in Jouwer geboren ben. Ja, ik ben geboren in Jouster. Dus, en ik ben blij dat ik hier nog ben, dat ik Jouwse Tour nog weer even zien kan. Want ik ken net zonder de Jouwse Tour. Waar is je dan? Oh, daar, hè? Die tweede Tour daar. Bij de Tour Strutten. Toornstraat. Oh, zo, die is er. Oké. Ja, we zien je wij net. Nee. Nee, ik ben wel grutter te worden. Ja. Het Fries is voor mij heel belangrijk. Ja. Omdat ik uit Friesland kom, dus ik heb mijn hele leven in Friesland wennen. Dus ja, Fries is voor u de taal. Ja. En dat moet zo blijven. Ja. En wat doe je er dan aan dat het zo blijft? Ja, wat moeten we er aan doen? Wij praten in een huis, dus bij jou het oor bijvoorbeeld. Onze kleindochter die komt ik, dus wij praten gewoon Fries terug. Dat zij het maar opvangt, weet je wel. Zat over dat. Ja, en wat moet je er ook aan doen? Dat weet ik niet. Nee, ik niet. Maar je rennen stiekem wel een beetje vod, wat is dit? Je rennen stiekem wel weer een beetje vod? Nee. Nee, want het is mooi waar, dus wij doen rustig aan. Ja. En wat ik hier nog vragen, dan mag ik even spieken, hè? Want ik ga hier mijn telefoontje haak het steen. Oh ja, dit is ook een hele mooie vraag dit. Hoe broeken jou het Fries op het internet? Ik zal het je vertellen, ik zit net op het internet. Want ik heb alleen maar wifi. En ik doe er niks mee. Ik net de bankier en het hele mekmak. Nee, gewoon wat op wifi en ik pak alles wel thuis. Muziek, ik ben een muziekliefhebber. Dus nou ja, dan shock er wel even naar. Maar je bent misschien wel misschien WhatsApp. WhatsApp wel, ja. Dat ook wel, ja. Mijn vrienden zeggen dat ook wel. En wat je dan typen? Doe je dat in het Fries of in het Hollands? Nou, dat ook in het Hollands. Waardoor, ja, ik bedoel, dan kan je het net verstaan. Als je binnen Friesland bent, dan zet je dat erbij. Nee, want je misschien vrienden had die echt Fries binnen. Appen je ook in het Fries kan het? Nou,
Nee, ik doe het net echt in het Fries net. Nee, gewoon ja, zeg maar Hollands. Maar is het dan omdat je net Fries type kennen of mag het zien? Nou, ik ken het haast net. Ja, bepaalde maar net dat ik er nog bedreven in ben, nee. Fries praten, dat gaat jou perfect hoor, maar... Gaat perfect, maar dat oren net. Heb je nooit bezocht of hoe nijtocht? Nee, net echt. Ik vind dit belangrijker nou dat ik het praten kan. Huh? Ja, maar dat is ook van belang, toch? Ja, dat is ook wel belangrijk. Ja, en Fries boeklezen, ja, dat heb ik wel geprobeerd. Maar ja, dat oude Fries is toch hoors, hè? Dat echte Fries. Want dat van u, dat is al een beetje gebroken, hè? Dat echte Fries, ja, dat is... Dus Jo zei van, ik praat net echt Fries. Nou, ik praat Fries, maar net het echte. En wat is dan het echte dan? Wat je echt Fries praat, hoe praat je dan? Ja, dat weet ik eigenlijk net. Dat weet ik eigenlijk net. Maar wij zeggen bijvoorbeeld, in het Fries zeggen ze altijd zijn wiel van ziel. Maar wij zeggen gewoon van wiel. Dat zit iets verschil in. Ja, je zei chill. Ja, ik zeg net gauw chill, maar dan ja. zitten wij van wiel. Ja, dus joh, maar eigenlijk zo'n jongen onscherp maar in het Fries. Ja, uiteindelijk wel, ja. Maar zo'n dat ik het graag wil, je zei van nou, ik ken ik in het Fries typen op WhatsApp of zo. Ja, dat zou wel mooi worden, maar... Wat zou er maar net meer van komen weer? Nou, best genoeg, ja, dank u wel. Geweldig. Nou, dat weer even een lietse onderbreking hier even mensen. Volgens mij hier even geen beeld. Maar goed, dat kan gebeuren. Hè? Dat gebeurt, ja. Vroeger ik was op televisie en hier staat zo'n ding, kan dan in beeld. Even geduld of zo. Zie je dat een testbeeld of zo? Dan maar naar Nederland 2. Dat ken je net. Dat is geen Friese vlag 2, hè? Dat is een Friese vlag in je. Dus we gaan gewoon even lekker zitten. Nog een paar nutjes, gewoon weer nutjes. Nou, net gek. Want ik was een verhaal. Ik heb een verhaal, dan had wel eens je vaker onder een talkshowtafel zit natuurlijk. Heb je het spul dan net echt? Net echt, nee, we nep olieballen zie ik om te hafelen. Oké. Ik weet net wat weer, sponsen of zoiets. Maar zei je toch olieballen of zei je toch waliekoeken? Oh ja, waliekoeken, natuurlijk zeg ik waliekoeken, ja. Waliekoeken, ja. Maar in december begin ik dat te season, zeg maar. Oh ja, dat ben je pas. In december zeg ik gewoon olieballen, maar... Ja, want als het 4 is, dan zeg ik waliekoeken. Want hoe is dat nou? We hadden natuurlijk wel zo wat gay Fries natuurlijk. Nou, ja, wat was jij al zei? Toen zei van ik ga er wat lenig mee om. Ja, je praat is wat je praten. En qua schreeuwen dan, dus teksten. Ja, dat vind ik altijd heel lastig, want er zijn bepaalde woorden dan ergens wil ik me wel een beetje aan het Fries houden, wist je wel, de schreeuwwijzes. Maar aan de andere kant, ik wil het net zo schreeuwen dat het de gave staat, want zo zong ik het net. Nee. Zo van, ik ga voort, wie gaan. Ik ga voort. Maar als dan schreeuw gaan, dan betekent het eigenlijk geen. En dan dus soms dan kom ik wel eens wat in conflict. En we gaan natuurlijk een album, dat heet Monsterachtig. Ja. En ik zie het al, ja, hoe mag ik dat nou spellen? Want eigenlijk Monsterachtig, in Fries eindigt dat met CH. Want ik had toen een keer ergens iets met het Fries en dan zei ik tegen die man van, hoe mag ik dat schreeuwen? Maar die zei, ja, maar het is eigenlijk Meunsterheftig. Ja, ik zei, hallo, ik ga nu album net Meunsterheftig nemen. Ik zei, dat geven we net aan, dat past net bij ons. Maar dan hebben we dus op het album het wel Monsterachtig met CH op het einde. Maar toen had ik de letter nog eens naar Sjoerd en denk ja, mensen kunnen wel in de war rijden. Ik ben wel echt? Nee, dat ben ik net. Had ik de bek vol pur? Ja. Purrbrood. Ja. Dat is wel wel zijn. Purringbroodjes. Purringbrood. Nou, dat is een taalartiest, hè? Zit er hier natuurlijk, hè? Maar... Monsterachtig, monsterheftig. Ja, dus, maar later nog hebben we een Monster Shot voor zelfs. Dat lekkere drankje wat we in de handel hadden. Okay, ja. Maar, maar daar ga ik nog wel op een flyer van, ja, monsterachtig lekker. Ja, ik denk, ik doe het gewoon met een G, want mensen kunnen wel heel lang in de war rijden. Want op een of andere manier, als het iets eindigt met CH, ja, ik denk nou, ja, wat is dit daar eigenlijk? Dus ik ben daar ongelooflijk in aan het rommelen, zeg maar.
Ja, want dat jij nog soms wel vaker van mensen die zeggen, ja, ik ben helemaal grutsk op het Friesk. Maar net iedereen neemt per se de moeite om het, nou ja, min of meer enigszins goed te spellen of zo. Vaak wordt er fonetisch geschreven. Is dat een probleem? Of? Nou ja, wat ik wel heel grappig vind is, wat me opvalt, dat is dat in de woorden, dat zei ze dan voor mij, en Pruttenfriesen door dat, die zei, ja, geen aan de kant. Geen aan de kant. Ja. Maar ze jaren dus een O. Ja. A. Kont. Ja, en ze schreeuwen dan extra, maar dan zit er kont. Ja, en dus, of de zit aan de oren kont van de wereld, of geen aan de kont, en de best, of de zit aan de verkeerde kont. Dat is toch wat was. Ja, maar er zit kont, wist je wel, maar het is net kant. Nee, dus de spelling is vaak. Ik vind het wel belangrijk dat hij een A zit, want dan zit er heel wat oors. De stavering is soms wat oors dan hoe je het uitspreekt. Het lijkt misschien gewoon het. Ja, maar meestal. Maar goed, die straks weer een vrouw, ik een film ken. Die vrouw die zei dan bijvoorbeeld, ik zei Arno Brok, die praat dan, nou die had letter Fries geleerd, die is van Hoers, die praat die Hollands, ik had letter Fries geleerd. Dus die praat echt eigenlijk best. Nou, beter Fries eigenlijk dan de gemiddelde Fries. Want die man die spreekt in het film op jou, die zei van ja, ik praat eigenlijk geen echt Fries. Ik praat dan weer jouwers. Dus iedereen. En die vrouw zei bijvoorbeeld van nou, hoe die man dan Fries praat, die het onleerd had, nou, die praat dan heel bekakt, vinden meesten nog. Ja, maar daar haast binnen Nederlands toch? Daar haast toch ook ABN. Ik bedoel, ik ga wel op plakken of een plak in Brabant werken. Daar kon ik die mensen ook net verstaan. Die hebben zo'n ongelooflijk dialect. Dus du hast Fries, gay Fries, nou ja, dat is, hoe nemen ze dat, algemeen beschaafd ABF. Hè? ABF, ja. En ga jij werken bij de ABF? Ja, maar daar boeten hast dus, dat is, krijg als die jongens uit de Achterhoeken wij, die schreeuwen ook op een andere manier. Dus dat is geen ABN, dus du hast binnen het Fries verschillende dialecten eigenlijk. Dus het woord is een dialect binnen het Fries. Dus het schreeuwen gaat dan ook automatisch hoors. Maar we zullen in ieder geval net gauw zien bij een AVO-cursus om correct Fries meester dat zullen we die net gauw. Nee, nou ja, als je had ze scoren, dan wil ik wel even praten. Dat kan me niks schelen. Oh ja, natuurlijk wel. Het is gewoon een kwestie van Jild hak wat. Ja, dus zeker. als er maar één nou Jild door had om Emiel ABF praten te laten. Oh, je jou meer per bankjes en dan ga ik heen. Het is echt zo makkelijk. Het is echt zo makkelijk. Ja. Nou ja, dan weten we dat ik weer. Hè? Dus elke hier is wie biedt, hè? De hoogste bieder biedt. Ja, wiens. En praat ik een keer geven, jongen. Maar wat zei ze? Hey, wiens brood men eet, diens woord men spreekt. Dus ik zou zeggen. Oh, nou ja, dat verske koe ik nog net. Maar... Nee, dat is een uitspraak dan. Oh. Nee, hoeft het net? Nee. Oké, nou ja, dat is een uitspraak. Ik ken echt mooie uitspraken. Oké, ik weet dat we daar nog 10 vragen. Had nou mooie uitspraak? Ik zou gooien we nog even in. Dan, nou ja, mijn favoriete is, had het net kind, zou het maar kind. Echt een mooie, dat is echt een mooi Fries. Want ik moest er helaas wel een Nederlandse, Hollandse uitspraak bij helpen, maar dat is een mooie. En ik maar eerlijk zeggen, ik werd een keer geïnspireerd nog wel een keer inderdaad toen ben ik een keer bij die camper weer. Toen is een heel mooi camper. Had je nog steeds een camper? Ik had de oude camper weer opgekocht eigenlijk, ja. Oké. Daar had ik nog een brandweerbus. Er is een camperproject blijkbaar geen, maar in ieder geval, ik weet toen een keer, ik vond een filmpje bij die industrie erin, die een heel mooi tegeltje bij die in de camper, zei van, dom praat is echt praat. Nou, dat vond ik wel een mooie... Nou ja, die hebben we van de Veenhoop eigenlijk. Dat is dan de meest beschaafde uitspraak die we nog van de Veenhoop. Oh ja, dat dan gelijk wel, ja. Maar goed, hey, hartstikke bedankt dat je er even komen worden, om over het Fries te praten en perfectjes te jong. Je bent bij de eindstream van een inspreekmarathon. Je kunt inspreken op inspreken.nl, want wie beziek je hier met alle Friesen die erop waken op om een openbare database om te lezen van het Fries. Dus iedereen kan naar thuis doen? Iedereen kan thuis op mijn telefoon, jongen. Dus op mijn telefoon. Hey, dat wist ik nog niet. Wist je dat niet? Nee. Ik kom hier jongens, en dan ben je wel bij de eindstream. Hey. En dan maar we dit nog uitlezen. Nee, ik ken het ook even nog aan. Ja, inspreken.nl, daar kun je gewoon op inspreken via de telefoon. Elke dialect is welkom. We willen 200 uren en mij die database... Ek Bilkers? Nou, Bilkers, dat... Nee, natuurlijk, Bilkers, ja. Ja, Bilkers is een heel verhaal. Ja, hoeveel word ik in? Nou, Bilkers is een heel interessant verhaal natuurlijk. Hè. Bilkers is een beetje Hollands. Dat komt omdat vroeger hadden ze daar een dik maken. De Oudebeeldik, logischerwijs. En er zijn heel veel Hollanders die hadden om die dik werken. En daarom is dat Hollands daar erin sloept. Maar waarom maar die Hollander, kunnen we het liggen goed zelf?
Ik bedoel, die afsluiting, we weer op 3 kwart. Jongen, dat was me net vregen, maar blijkbaar had die Hollanders dat wat goed. Die ben misschien toch bij de vrouw. Ik ben daar, die hadden wat. Ik weet het net hoe het gang is al. Ik weet het net, maar in elk geval, we hoeven veel Bilkers mij ik inspreken. Ik wil er niks van. Fake nieuws, Prima. fake nieuws. Ja, best. Goed, hartstikke bedankt. Leuk dus te weer is. Dadelijk komt hier weer een nieuwe artiest. Dus wie wist die gewoon weer in voor een oren hier. Nee, dit is weer een frisse. Nee, dit is weer een frisse. Nou ja, wat ik zei, nogmaals inspreken op inspreken.nl. We doen het van de Friese spraaktechnologie. Zodat we letter, was het ook al zei, dus inspreken kennen op uw telefoon bijvoorbeeld. En dat we gewoon een appje sturen kennen die we dicteert hebben op uw telefoon. Wat zoest dan als eerste sturen als dan Friese spraaktechnologie hier is? Leerweek komt erom. Ja, je memmer ook een stroot. Oh ja, lekker mooi niet. Nou ja, dat kunnen we dan zo vertalen naar het Fries. Dat is zo fantastisch wijze toch? Nou. Tierentank, ja, ik zit even te denken, maar we even naar die oude taal. Ja, we gaan nog even hier. Ja, we gaan even naar die man op jou. We gaan naar die man op jou. En dan hopen we dat we deze keer gewoon terugrennen. Nou, dat moet vers goed komen. Nou, mensen, Emiel, Tierentank, jou een keer de hoorn. En dan gaan we gewoon nog even naar de jouwe taal. Geweldig. Wat betekent het Friesk van jou? Wat zei u? Wat betekent het Friesk van jou? Wat betekent het Friesk van jou? Ja, ik weet het niet. Ja, dat kunt u denk ik beter aan mijn moeder vragen. Zij is wel echt Fries. Maar die mem is Fries, maar Ja. doe spreekt het net? Nee, ik niet. Nee, ik wou dat vroeger nooit. Mijn moeder probeerde me wel aan te leren, maar ik wou nooit Fries spreken. Waarom niet? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Mijn vader was Harlings en hij praatte dus Nederlands, dus het was een beetje een mengelmoes. Dus ja, ik weet het niet. En vies het ook schande als ik in Fries spreekst? Nee, maar ik kan het wel verstaan. Ja, misschien zou ze er graag spreken willen, ik weet het net, maar... Ja, dat wil ik wel. Alleen het is nu wel een beetje gek om nu nog dat te gaan praten. Want ik ben nu gewend om met iedereen gewoon Nederlands te praten. Ja, ik snap het. Nou ja, terwijl ook al zoals ik zei, nou, op school is misschien Frans of Duits, weet ik veel wat. Ja, en dan zou ik Fries nog dwang kennen, hè? Ja, dat kan nog wel, ja. Maar ja, nee. Oké, nou ja. Ja, die mem is van u uit, maar... Ja, ik weet, ik ik weet ook niet waar ze is. Volgens mij is ze naar binnen gegaan. Die is de winkel weer in vlucht, denk ik. Nou ja, best dan. Tierentank. Ja, alsjeblieft. Ja, soort succes. Ja. Hallo. Ah, goeie. Praat je ook Fries? Nee. Praat je Fries? Nee, ja, wel een beetje. Een beetje maar. Nou ja, wel goed, ja. Ik zeg je wat ik jij, dat klinkt goed. Ja, oké. En wat betekent het Fries voor die? Ik ben Fries opgegroeid, dus voor mij is het gewoon heel normaal. En broek ze dan ook op het telefoon bijvoorbeeld, of appen best of zo? Nou, net door het berichten eigenlijk. Want dan, ja, spelfouten vooral dan. Dat is een beetje een probleem. Dan begrijpen de meesten net meer. Nee, ja, begreep het vast wel, maar net heel goed. Maar hoe kun je geen Fries schreeuwen? Nee, net echt. En lezen dan? Ja, wel, ik ken het vast wel eens, ja. Ja. Maar doe je net heel vaak misschien Fries? Nee, eigenlijk net, nee. Net door de berichten of in tekst of... Nee, eigenlijk net, nee. Dus ja. Is dat net schande? Dan praat ik gewoon Fries, maar dan is dat in het Hollands. Ja, nou ja, voor mij maakt het net een heel groot verschil. Maakt me eigenlijk eerlijk zijn net heel veel uit. Dus ja, dat is een beetje. Verstaan je jouw Fries? Een beetje. Wat vind je van het Fries? Prachtige taal. Heel erg mooi. Maar jou verstaan het net? Of nou ja, jou praten het net? Nee, klopt. Nee, kom er ook niet vandaan. Verstaan jou het wel? Klein beetje. Zoals u hoort, want ik begrijp het. Dus dan is het goed, hè? Zou je nou Fries leren willen? Ja, dat is wel een wens nog steeds. Ja, eigenlijk wel. Je woont je wel in Friesland? Woon hier wel, ja. Ik kom er niet vandaan, maar ik woon er wel. Je zegt van, het is wel een wens om nog Fries te leren. Maar hoe zou je dat voor jou dan? Dat is een moeilijkere vraag. Misschien zelfstudie of een boek of op zo'n soort manier. Het is mijn bedoeling in ieder geval. Ja. En dan kun je Fries praten met oormeesken. Ja, dan voel ik me weer iets meer thuis misschien ook hier. Dan kan ik ook wat Friese gesprekken voeren. Hopelijk. Ja. Praat je ook Fries? Ook niet, nee. Heb je dan de wens om het te leren? Ik zou het wel willen leren, ja. Ik ben heel benieuwd dat
Dan mag je volgend jaar werken komen en dan mag je een wedstrijd komen en dan kunnen we misschien Fries praten. Ja, dat zou wel handig zijn, ja. Maar heb je dan het idee dat je wat mist zou, dat je geen Fries praten kennen? Nee. Van waar dan de wens om Fries te praten, om dat wel te kennen? Ja, misschien toch om mezelf misschien wat beter verstaanbaar te kunnen maken ook hier. Heb je dan het idee dat mensen soms net begrijpen wat José zegt? Misschien soms wel, ja. Misschien vanwege mijn accent, is dat... Wat voor accent heb je dan ook, vreeg je mij? Een Brabants accent, dus dat, ja. Ik heb er net gelijk in Troje, maar je ben je dus ontdekt hier in Friesland, maar je komt uit Brabant. Ja, ik kom uit Brabant, ja. Ben ik wel heel benieuwd van waarom ben je dan in Friesland dan verroezen? Wie het in Brabant net maar leuk? Nee, eigenlijk niet. Ik voelde me hier meer thuis dan in Brabant, ja. Geweldig. Ja, goed, je zit nog steeds te zien naar, of Jim, of Jo, of Doe, of weet ik waar. Je zit nog steeds te zien naar de Insprekken Marathon, de geweldige eindlivestream. Wie vreeg je omtinken van insprekken.nl, zodat je hem zo volle mogelijke zin insprekken kennen, zodat we uiteindelijk Frieske spraaktechnologie ontwikkelen kennen. Dat is het thema waar we het hier over hebben. En we hebben eigenlijk de oriëntiert al heel veel voor insprutsen hebben op insprekken.nl. Sjoerd, hast u al wat insprutsen op insprekken.nl? Ik ga nog niks insprutsen. Dat mag gebeuren. Vaker. Hoe kan het nou? Wat had hij het inhouden? Wat had me het inhouden? Wat had me net het leven? Wat had me net inhouden? Ja, nee. Ik zal er absoluut nog met doen. Aant is er natuurlijk ook allemaal bezig geweest. Ja. Die gedekkel zijn. Dus, en ik ga me er al even in verdiepen. Ik denk, dat maak ik haast wel even doen. Maar dan wil ik echt even een uur of 12 tiert hebben, wist? Oh, du was echt gewoon even... wil ik weer even lekker, wil ik weer even niet smieten, ja. Ja, oké, maar is misschien het handig om juist het liedst te beginnen. Dus we nou door even een keer 4 centjes. Als ik iets doe, dan moet ik goed doen, hè? Ja, hè? Ja. Dat zit in die... Ja, als het om taal en cultuur gaat, dan zit dat wel in mij. Ja. Dus zullen misschien meestal zich afvragen van, goh, waar is die Sjoerd nou? Ja, dat snap ik. Misschien mag ik er even enigszins uitleggen. Ik ken die vooral eigenlijk van de band Balders Draumar. Ja. Dat is een Frieske metalband, zei ze. We zijn begonnen als een Frieske metalband en inmiddels doen we er ook een folk akoestisch set bij. Dus, maar de roots liggen in de metal scene. Ja, maar het laatste album heeft meer wat je maken huis van. Wat rustiger dan wat ik tenminste van je band weer. Ja. Nou, dat heb ik niet een keer eerder al dingen, maar we zijn de laatste tijd eigenlijk door de afwisseling in. We vonden de missie om taal en mijn cultuur bezig vonden we ook zo mooi. En op het moment ben we daar wat in roegelen. En we vernamen dat mensen dat echt heel mooi vonden. En we vonden het zelf heel leuk om te doen. Dus nu wisten we wel, dan maak je weer een metalplaat. Dan doen we een akoestische set. Dan doen we een metalplaatje. Nou hebben we een akoestische album uitgebracht. Dus ja. Nou, hij heeft nog vragen over Sjoerd of vragen over ding. Ik weet niet, we hebben vragen over hakken, over het Fries of over iets anders, over de inspreekmarathon of wat dan ook. Maar let ze vooral even achter in de reacties en dan kunnen we het hier even bepraten. Zoals ik al zei, ik ken die natuurlijk vooral van Balders Trouw, maar doe best ook een solo-project. Nou ja, het weer een solo-project, maar het is al heel lang een band. Ja. Sjoerd en Sa. Ja, maar het is een jaar als het 10 lijn begonnen als een solo-project. Ja. Om je tot zien is zo lang met dwalen. Want ik zie het namelijk op Spotify, dus zeg ik tenminste een album van 20 jongetjes zeg ik. Ja, klopt. We zijn dwalen met een album op dit stuit, maar ik had heel skoft alleen dingen en ik had een skoft van mij als duo nog dingen en uiteindelijk is dat via die alleen is dat 4 weer alleen ben we uitgegroeid tot een voltallige band. Ja. Nog los van, ik zou zeggen, metal en zulke dingen. Maar wat ik vooral bij hem vind natuurlijk is gewoon echt het Fries. Maar je merkt wel maar de historie van in die tekst van Balders Drauma komt heel volle van de historie. Die schrijft we zijn allemaal van, goh, ik wil graag het Fries wil leren. Misschien mag ik daar een boek voor haar. Ja. Dus zijn we al voor de grap misschien een boek van Willem Skoorstra, de poëtische Edda. Ja, precies. En dat is waarschijnlijk voor mij zo'n dik boek voor een beetje de Bijbel van het. Ik denk dat Willem Skoorstra het leuk vindt dat ik steeds Bijbel trouwens, want hij had een hekel aan. Het is haast de Bijbel van het heidendom, zo mag het dan zeggen. Ja, zo mag het. Ja, dat is ik wat. Maar wat is het dan wat je met die skiertnis had van het Friesk? Weet je wat het is? Wij zijn destijds begonnen als
jongens van hier is Santje. En wij gingen bezig met de Noorse mythologie. Daar gingen we met de maand aan. En op een gegeven moment dan schreeuwt door Odin en Thor en, en Balder, dat wie dan eigenlijk een broer van Thor. En daar hebben we het eerste album wie in het Engels. Met Noorse songtitels. Oh. En daarna kwamen we er eigenlijk achter dat diezelfde skiertnis hier ook in Friesland weer. En toen dachten we, hè? Hoe zit dat dan eigenlijk? Want dat hadden wij nooit geleerd in de school. En toen kwamen we erachter dat Friesland dus een heel heidensk verliezen hier. En een heel rijk verliezen hier wat betreft skiertnis en taal. En dat vonden we zo interessant. En zo hebben wij eerst oorgingen in Hielendal Friestalig. En dat uitplusje vallen van waar komen we nou eens bij? En hoe sterk is dat gevoel nog onder de meesten? Ja, dus hij is er van ook iets door, dan word ik het net heel van. Dus toen best er helemaal indoek dan. Toen had de hele poëtische, daar had erover Axel. Die ga ik erover Axel, ja zeker. Over Axel, ja. Ik vind het prachtig, maar dat is je Aant is natuurlijk, die is drummer, die is ook docent skiertnis altijd geweest. Dus dat vuur zie ik heel bot in hem en dat had er weer overbracht op u. En dan beginnen die eigen interesses en dan begint hij zelf en dan begint de meesten erop te zieken die erover vertellen kunnen. En op een gegeven moment verneemt ik dat toch wel heel bot libbert, dat Fries gewezen. Wat maakt het nou een Fries? Hè? Wat maakt het dat nou? Wat voor gevoel is dat nou? En dan wij komen erachter, we treden prut op in Duitsland, in het Oost-Friesland. Ja. En daar ben dan ook meesten en die zeiden daar, wie zijn geen Duitsers, wie zijn Friesen? En dat libbert daar. Ik denk, nou, wat mooi, ja. Ik is heel erg verbonden vielen, wilst net exact dezelfde taal spreekt. En wat is voor die dan dat gevoel dan? Ben je een beetje voor jezelf achterkam dan? Ik denk dat stukje binding is, was het veel met die meesten. En dat is, als ik ergens ben en ik kan lekker in het Fries mijn wutje doen en dat is makkelijk. Ik werk hier in Grijns en daar komt altijd de Fries een wetje in, zeg ik dat dan. En ik vind dat heerlijk, ja. Ja, maar goed, dus hij is al ik ben heel bot dwaande met het, of je bent heel bot dwaande met het verliezen, de heidenske. Maar goed, ik denk heel bot hoe de takkomst van het Fries. Digitale. Hast er woord mij dan net? Ik ben heel eerlijk dat ik een periode alleen, ik zak je steeds verder voordat het terecht de digitale wordt. Ja. Maar het gaat de takkomst. En ik vind natuurlijk wel, ik vind het heel wichtig om de jeugd en de band nou ook weer het Fries gemeen te gaan op een manier dat het voor hun ook weer wat budgetten kan. Ja. Want anders belieden het deer. Ja. En dat zou ik deer zonde vinden. Ja. Dus in die zin omarmt het zelf misschien net per se, maar als je het wel het belang voor misschien een grotere groep. Ja, zeker weten. Ja. Hoe is net zo'n egoïst denkt van nou, ik zei zo dat. Nee, dat valt best daar. Ja, nee, goed om te jaren natuurlijk. Hè. Daar zet ik me meer en meer zelf dat ik voor in. Ik vind zelfs wel, niet slecht ik mijn Emiel rekken hoor, bijvoorbeeld als er iets dicteren kan toen in de telefoon, dat kan eigenlijk alleen maar in het Hollands. Ja. Nou, we hebben net in het Fries, dat met van die ding. Ja. Ik vind het wel heel mooi, ja. Dus misschien ooit een keer een songtekst dicteren. Dat is misschien meer echt schreeuwen dan. Ik ken muziekje, hè? Wie weet hoe is dat dorst, maar ik neem gewoon verder. Diepstienstteksten of schreeuwtekst? Eerlijk, alles dat zit op dit. Digitaal ben ik dan al wel. Alles zit op dit moment, denk je. Als ik met teksten doorheen ben, ik pak een notitie ervoor en daar begint het. Ja. Want dat vind ik ook wel eens keer, maar ik misschien een persoonlijke van zit in de kant in metal band, dat is voor mij echt meer grunten, best wel meer echt hoe het grunten, ja, zeker. En aan de andere kant dan bij Sjoerd, dat bent heel gevoelige vestjes. Ja, maar Sjoerd en Sas jongen goed leven. En bij het leven, dat je het fruiskip, dat je het verelen wijzen, maar dat je het ook Oski en de dier. En dat stukje binding, stukje eenzaamheid, last van dat bandlid best ik een individu. En dan maak ik zelfs dingen mee en dat neem ik mee in de muziek. En ik heb verschillende albums vanuit dat solo project destijds nog. Nou, daar hebben we met Sjoerd en Sabbe wat dingen van oornaam. En dat kist ik zien, dat in bepaalde tijden ben ik meer dwaande, maar misschien wel rauw. En bij de andere stukken stink ik weer meer
met beide voeten volop in het leven. En dat ik weer meer genietje ken. En dat zit ik vernemen in die muziek. Ja. En met Balders is het toch echt, als je juist naar die naaie akoestische platen bijvoorbeeld, is het echt wel zo dat we geen onderwerp meer uit de wijk gaan. En het is in oren tijdgeest krijgen natuurlijk. Ja, zijn ze meer in skiëtnis, in zo'n Ja, soort dingen. ja, maar er zit ook echt wel een paar wel gevoelige noten bij, hè? Ja, zeker wel. Want is het voor die ooit dan een vraag geweest van... dus zo'n stuk in het Fries, dus hij is al bij Balders begonnen in het Engels, bij Noorse titels. Ja. Op een gegeven moment, nou ja, is misschien dan een vraag kan van waarom doen we net in het Fries? Of in het ooit bij die opkamers dat denkt van, goh, ik de oortaal dan het Fries voor mij om het in te jongen? Ja, weet je wat het is? Ik zong ook wel eens wat in het Engels. Ik ben een groot fan van Bob Marley. Dat mij graag in een Engels noemerke van Calvary. Dat vind ik wel. Klinkt haast een soort van schuldig. Nee, ik ga Engels noemen. Nee, maar weet je wat het is? Als ik zelfs muziek scroll en ik steen het dichtst bij mijn gevoel, want ik doe alles wat ik scroll, dat maakt hier wij komen. En als ik dicht bij mijn gevoel, dan ben ik Fries. Ja. Dan scroll ik in het Fries. Ja. Dat is wel wat er dan baat. En dat had ik in een periode, ik heel bot ondervond ik haar een periode gewoon in mijn leven, dat het echt wat dreger wie. En toen vernam ik dat ik in al mijn verwardheid, dat ik het machtig vond als ik me even mij importeer in mijn memmentaal. Dat kwam toch correct wat meer binnen als dat het in het Hollands weer. Ja. Ja, dat is wel een schil als het zei, want ik, dat is dan even een berichtje naar ik hier al in contact met Anton, die zit direct om tafel, die is heel onderwerp eigenlijk, maar die is dwaande met zwargrobots. Okay, en ik had het idee dat die Fries praten kennen, omdat de meesten die om dementen binnen, dat hij dan ex is, maar wel het Fries keer wel. Omdat ze zich vaak zeker of beter bij vielen. Dus aan de ene kant misschien voor soort meesten die zeggen van zwaar robot, misschien wat zorgwekkend, want ja, we wat meestelijk contact. Maar dan ben ik heel veel dingen, die had ik nooit wel begrepen van Anton, van dat juist een soort van robot iets kan die echt weer enige onafhankelijkheid zeggen. Ja, zeker. En ik bedoel, haast nou de doelgroep ouderen, meestal met dementie, maar ik denk bijvoorbeeld, ik werk zelfs in de psychiatrie al jaren. En ik maak het zelfs maar dat mensen die in een psychose zitten of zelfs weer in een depressie zitten, dat kijk naar dat stukje taal soms er even van zwaar dat ze nog even binnenkomen bij deze mensen. Hè? Dus ik van zo'n doelgroep denk ik dat straks toch wel heel nieuwsgierig is hoe het straks werkje kan. Ja. Ja. Ik denk dat er wel meer mensen binnen die daar wel verlaat van haar kennen. Nou ja, ik kan alleen maar zeggen, spreek wat in op inspreken. Ja. Zo'n ding, spreek in op inspreken met DRL, want daar trok het is een openbare openbieren database. Ja. We hebben hier dus eigenlijk elke appontwikkelaar kent er uiteindelijk gebruik van maatje om daar spraaktechnologie op te maken en dan kan het integreerd worden op een apparaat of noem maar iets. Ja. Als je dan een reactie binnenkomt hier van Bart, die zei, zingen ze ook Noors of alleen Fries? Nou, de titels weer niet Noors, maar we zongen het eerste album dus in het Engels, maar daarna is alles in het Fries gegaan. Dus, Sinds verwarrend dit ook. Ja, dat is ook wat verwarrend. Maar ja, dat best erop begonnen trouwens, hè? Ik net. Nee, oké, nee, maar Spruts, die titels zijn ik echt uit op zien. Ik ken je Noors, hè, maar dat zal waarschijnlijk wel op een mooie manier uitsprutsen worden, toch? En er is nog één. Wat zei er? Ziet op het podium van, en dan het volgende versie, jongen. Ja, hoe ook Misteltein. En dat zit net niet hoor. Maar ja, dat is nergens net om. Ik treed mij het Frieskop. Dit hier met bal. We gaan naar de Faroe-eilanden in kwaten. We komen in België, we komen in Frankrijk, we komen in Duitsland, we komen in Denemarken. En alles is nou in het Fries. Dus die meesten kennen dat echt niet. Maar ja, door lijst het dan bij het optreden soms wat uit in het Engels. Komt het contact met de meesten natuurlijk om wat te verduidelijken. Maar ik zong dat gewoon in het Fries. Ja. En zullen de meesten niet raar doen, of is het... de meeste mensen die weten natuurlijk wel bedoelen, ja, die komen ervoor. Ja. En ik wil wees eerlijk, in volksmuziek is dat altijd zo, dat mensen in hun eigen taal, dat is juist het charmante daarom, vind ik. Ja. Dan is het ook of in een accent of in wat dan ook maar. Ja. Hè? Ja, daar ben ik heel volle voorbeelden van. Ja. Nou, dan maken we daar ook maar even wat jaren, want anders dan kan heel veel op praten natuurlijk, maar het is ik slag het hier samen om een gitaar te pakken en dan naar die microfoon te erin? Ik kan bezieken.
Ik zal zelf ook even onder de kant, want dan was ik aan met een grauwe holle voor. Zijn grauwe kant vast nou ook, hè? Nee, valt aan, maar op televisie liep het uit maken zo. Ja. Vaak ze grauw, hè? Dus, ja. Ik maak jezelf de grap ik alvast, maar wat bij de oren wat er wie niet te zijn altijd. Wat speel je? Het eerste nummer wat ik inbreng, dat is Thuis. En dat is een van het nieuwe album waar ik met Sjoerd en Samen Dwane ben. Dat is een nummer wat we brengen zullen met Peter Wilkes. Oh. Ja, het nieuwe album dat is in keerwerking met alle Friese artiesten. En als het haast over Friesland en door de Friese taal, dan zeg ik altijd, dat is mijn thuis. Dan gaan we nog moeders krijgen. Hier ben ik thuis, je stiert me steeds en je leidt mijn hart en je bent het mijn meesk. Friesland roept mij en zal dat altijd doen. Zon pompen bladen, maak rivieren lang. Mijn thuis is groot, rint van Peter zo'n baas. Had de mooiste fotomodeltjes, maar ik de allermooiste taal. Uw natuur is bjusterbaarlijk, weer de skietnis hele dag. Als het draast door de Frieske fjell en in de nostalgie verdwijnt. Dat je ben ik thuis, je stiert me steeds en je leidt mijn hart en je werkt mijn meesk. Friesland roept mij en zal dat altijd doen. Zonpompen bladen, maar rivieren lang. Het moment van thuiskomen als ik weer omriet door de Hasseldik. Het pompenblad dat zijn wattels had in die oude Frieske slik. Ik sjogel mij heen en ik weet, ik ben een rieke man. Binnen in het gouden land, ja wij Friesen kennen er wat van. Maar hier ben ik thuis, je stiert me steeds en je leidt mijn hart en je werkt mijn meesk. Friesland roept mij en zal dat altijd doen. Zonpompenbladen, maar rivieren lang. Van boeien vreemd, bloot bij het oude volk in ere. Uw namen, uw taal en uw vrije zin. Uw witte die je wet, rechtslucht en trouw uw leren. En twang van waar dan ik, wij steen het schim. Uw taal, uw wraad, dit is wat wij verstaan. Want hier ben ik thuis, je stiert me steeds en je leidt mijn hart en je wennet mijn meesk. Friesland roept mij en zal het altijd doen. Zo'n pompenbladen, maar grevien, maar grevien, maar grevien lang. Dus. Mooi hè? Dank Dus dit kan wel even bijzitten. Dit kunnen we dus verwachten op een nieuw album van die. Jazeker. En wanneer wat dat komen dan? Wanneer kunnen we even een hiertje? We zijn momenteel in de opnames en ik hoop dat het Wanneer neemt het op? juni, juli hier, Dream Project Studios. Oké. Ja. En ik hoop dus juni, juli dat we het dan release kennen. Ja. Oh, maar het is dat in is- keerwerking met prutte artiesten, wij schreeuwen de nummers en Krijn bijvoorbeeld van Die Twaar op mij. Oh ja, ja, ja. Nou, Peter Wilkes die doet mij is mij.
Johannes riep maar op mij. Nou, Ja. Emel die wie je krijgt, die springt even in. Die is lekker bij. Zo hebben we nog meer artiesten Oh ja. die mij nog. Dus Leuk. ja, hartstikke leuk. Maar het is lekker insteek, want ja, Sjoerd en Sa natuurlijk. Dus en Sa, dat kan van alles wezen. En zo voort hen, hè. Dat wist het water al hier. Maar in principe, we hebben wel een vaste band. Hè. Ik bedoel, de bassist Richard, dus toetsenist Jacob en de drummer is Hek Sjoerd, dat is mijn neefje. Oké, ja. Dus ja, zo is het eigenlijk ontstaan. We waren in het solo-project, mijn neefje kamer op een gegeven moment bijna. Wij waren Sjoerd en ja, waar komt er dan nog meer bijna? En Sa. Dat is je wel. Zo is het eigenlijk ontstaan. Ja. Nou, leuk man. Ja, zeker zeker weten. Ja, je bent er nodig om het nog aan het opnemen? Ik ben aan het opnemen, ja. Ja, we gaan al een weekend in de studio zetten. Komend weekend zitten we in de studio en dan komen er weer een periode dat artiesten komen om dingen in te zongen. Dus we zijn nog wel even doorhalen. Ja, dan snap ik wel dat ik in tijd had om in te spreken. Het is druk, ja. Want du bent net alleen als jongen, du werkt ook in Grace? Ja, ik werk in de psychiatrie, ja. Ja, hast ook überhaupt wel vrije dieren? Dat ik het ooit zeg, ja, dat denk van die man die ja. Weinig, ja. Als hulp nodig had met steeds, hè, dan kan je misschien helpen. Hè, want, ja, maar weet, dat is maar op dat je kwam. Ja. Inspreken met Everel, ik zei het al, misschien kan ik nog even, ik verdien misschien wel even goed, dan kan ik even uitlezen. Hoe werken, dan denk ik maar weer, hè, hoe kom je daar eigenlijk? Nou, ik zei al, inspreken met Everel, dus daar maar in. Ik draai even dit apparaat even om, dus ik even zien, ook om zo even, kijk, is er een oren browser, of een oren iets staan, en dan doe ik inspreken met Everel. Als je nou zegt, ik bewist dit er al in, zo inspreken met Everel, doe ik zo. Je er nog in? Ja, je er nog in. Zo, dan kom je dus op inspreken met Everel. Nou, dat is heel simpel. Hier al dan kun je gewoon zien, hier spreken of harkje. Dan kun je het waar denken. Hier kun je harkje. En dan kun je zeggen van, nou, ik ben net zo goed in het Fries spreken of lezen. Ik jaar even. En dan kun je te valideren. Dan kun je zeggen van, oh, dit had goed insprutsen. Dit had zijn beste beentje voorzetten. Dat is handig. Zo, inmiddels binnen ook wel 400 fragmenten insprutsen. Dus dat is hartstikke mooi. Op naar doen. Op naar de tours. Het dijstige doel is het over 100 altijd. Nou, dat, maar eerlijk gezegd, dat wordt net altijd hellen. Dus, maar goed, dat is het doel. Hè. Uiteindelijk zei ik al 200 uur ben het doel. Op het stuit ben er, mag ik even zien, want ik ben al een beetje, ik zit er natuurlijk van de verkeerde kant eigenlijk, nee. Met 200 uur ben erin sprutsen. Dan moet eigenlijk naar de 200 daar. Dan kun je zeggen van, dat kan echt goede spraaktechnologie kan er ontwikkelen worden. Die oerkjes van mij, die ben wel nederig. Die oerkjes van die ben echt ballen neder, zo zeggen ze. Maar goed, het is heel simpel. Je drukt gewoon op het microfoontje. Kan ik op het telefoon dus zitten, kan op elk apparaat waar mijn microfoontje zit. Nou, dan hebben we hier de eerste zin. Ik kan wel inspreken van de grap. Zo. Ja, maar zo'n tasten in dat die microfoon opberoept wordt. Logisch. Ik heb ontdutsen dat er echt een andere kant van de medaille is. Nou, zo. Maar er zit soms filosofische teksten. Kijk, ja. Die scoren net samen uit de mouw. Nee. Je hebt wat inspiratie. Dan als een keer misschien een gesprek als me in een kroeg. En het is een gooi zijn een mooie. Wist toch wel dat er een onderkant van de medaille is. Nou, en dan is dat. Hè? Dan gaat het ergens op. Katapulteert het gesprek samen even aan de andere kant uit misschien. Ja. Of dus hij is gewoon, ik begreep het net. Ja. Ik zei, nou ja, ik zou je zin, ik kan voorlezen. Nou, ik lees gewoon direct voor en dan neem ik het gelijk op. Als je nog denkt van, ik ken het zo heel goed Fries lezen, kan je eerst even van tevoren even een keer trollezen en dan pas inspreken. Maar goed, het mis, dan kan je gewoon weer op een rondje drukken en dan kan je dat inspreken. En jongen, het is high-tech. High-tech en het is ongelooflijk, joh. Er is het hele weekend een fotograaf die het van elke hier een actiefoto maakt zelf. Oh. Ja, het mooiste is dan om dit te doen. En er zit hier op de achtergrond te harken, maar dan mag het wel zo uitspreken. Het klinkt of het echt zo is. Ja. Dan kan mensen nog wel eens denken van, wat had er door? Gaat het vooral om ouderijn die het onhuisboon is? Daar mag ik eigenlijk iemand van zeggen, want we zien ook verschillende dialecten, hè? Want ja, als je spraakcomputer hebt of een spraaktechnologie die alleen maar wat Fries versteert, dat hebben we er in het zuidwesten net vol om. Dus ja, deze vind ik zelfs ook een beetje, ik denk van ja, ik zeg geen huis. Ik zeg geen huis. Ik ga net naar huis. Ik ga net naar het huisje. Ja. Maar we gaan even hoes. We gaan even hoes. Dus dan denk ik, of mag je een hoes zeggen? Nou, ik zeg gewoon hoes. Gaat het vooral om ouderijn die het onhuisboon is? Nou, zo dan geven we het eruit. En
denk nou van, goh, ik vind het echt, wat is het? Een goed onderhouden en een lekvrij dak komt een soort leien tevoren. Denk nou van, deze zin, die kan ik even voorlezen, die kreeg ik mijn moeder net uit. Dan doe ze gewoon oerslaan. Een mooie backbreaker. Een mooie backbreaker. Ja. Dan doen ze van, dan kreeg de volgende, dan is die je had der oors ek al net volle zo'n abe de wijs. Huh? Ja, die je had der oors ek al net volle zo'n abe der wijs. Zou dat een verwijzing was naar SCRV? Ik weet het niet. Zo best, ja. Ik dat zo best kennen. En wat hebben we meer? Zo'n wie een flessen water hebben mij. Ik heb nog heel door erop. Ik zou er geen komen. Ja, hij staat er al, ja? Ja, maar ook nog heel door. Hij zit hem lopen. Zo'n wie een flessen water hebben mij. Zie ik hebben dit jaar, hè? Zeg toch hebben of ha? Ja, ik zeg meestal ha, hè? Ja. Ja, dus het is, hè? Je maakt dus op je eigen manier, op je eigen wijze, kan je het inspreken. Maar ik wil zeggen, de initiatiefnemer van dit hele gebeuren, die zit hier aan het achter. Dus ik hoop net dat je nog dingen zegt die het helemaal met mij en dan is het aantal onbruikbaar. Ik denk dat het wel afvalt. Misschien kun je deze voorlezen. Dat kun je zo opnemen. Nou. Hier staat, de keuken is het klapjend hart van het huis. Oh. Hart. Hert? Ja. Mijn hart. Mijn hart blieft. Mijn hart blieft. Ja, nou, zeg dat al. Dit is hier geen vallen helemaal. Nee, niet oerslaan maken, hè? Oerslaan. Ja, okay. Misschien maken we nog maar gewoon even op nij en dan gewoon even. Ja, nee, zie je. Nou, misschien is het wat voor die. Elke in je vereniging helemaal waar die zwarthierige jongen weer. Ik maak ook op het microfoon. Ja. Dat mag ik eerst doen. Ja. Mag je gewoon in je keer? Ja. Zie je, zo hard ik ben. Elke in je vereniging helemaal waar die zwarthierige jongen weer. Kijk. En dan komt er dus... Zit er wel een hier? Ik haal altijd een boekje bij mij. Is dat? Nee. Oké. Als je het zei, dan kan je misschien... De trein komt riekelijk naar Fjouwen op het station van Lunetten. Nou, dan weet je al waar het is natuurlijk. Nou, zo dat. Hè? Nee. Nou goed, zo kan je dus inspreken op inspreken. Wat hebben we? Nou, zullen we wat zitten? Ja, om hier 12 uur te spenderen. Dan komt het goed. Dan geeft die jongens... Ja, hoe maak ik dat van mij zien? Hoe geeft hij tussen even zitten en dan... Ik ga boven, hak een apart kamer, hak mijn man even wat en dan gaat de iMac die gaat doen en dan dan ga ik los. Oh, ja. Mooie microfoon erbij. Ja, jongen, dat kan heel goed. Ja. Dan hebben we echt een hele mooie insprutsen zin. Waar kennen we daar nog wat mee? En misschien wat inspiratie voor die nog. Hè? Ik weet niet, ik kom soms ook wel eens... Van een biersterbaarlijke essentie in elk geval. Ja, tussen die enorme steenklompen zo'n ze haar wel iets vielen. Nou. Ik weet niet wat een steenklomp is, maar dat ga ik wel van je. Doe Ik zou bijvoorbeeld net weten wat een steenklomp is, maar ja. Klinkt indrukwekkend. Dat klinkt indrukwekkend, het zal iets kuts wezen. Maar goed, het zag je daar dus oren mij van mij. Er komt weer heel leuke dingen te zien. Misschien kan ze verwerken in een tekst. Ik hier een keer een zin dat weer van hier koelt broek als een moes in de broek of zoiets. Nou, ja, moes in de broek is nooit handig, denk ik. Nee. Dus, dat is ook zo'n ding wat. Ja, voor mij is het nog wel een versje, denk ik. Hè? Ik haal wel een versje, ja zeker wel. Zullen we nog een... Ja, was ik nog niet door? Ja, we doen zelfs. Ja, dat doen we. Als het net was met steeds, hè? Dan, Mag ik wat doen vertellen of mag ik maar spelen? Nee, ja, maar ik wil vertellen. Ik ga nog even vertellen en wat doen. Thuis zien we niet eens kijken, dan gaan we het eigenlijk heel niet zo gaan. We hadden heel niet zo thuis gaan. Want ik zei het even, ik met Pieter Wilkens zul dit... Klopt. Want ik heb wel vaak het idee dat mensen Friese identiteit... Dat is toch vaak, had ik eens wel mij het landskip of zo, die wordt of zo. Ja, dat altijd wel ergens een rol speelt. Ja, ja, het is de taal, maar het is ook de omjouwing. Ik ben een grootbracht in de Waarden en elke keer als ik naar een Broeksterwaard kom, dan dat vind ik vind dat een prachtig plakje. Ja, ik weet niet wat het is, maar dat feels die. Ik ben hier in Dakam, wat ik prachtig vind trouwens, maar ja, de Waarden had voor mij toch wel altijd een bijzonder plakje. Maar een specifiek Broeksterwaard dan? Of, daar ben ik opgegroeid. Ja. Dus ik vind het echt wel een mooi plakje. Jazeker. En wat maakt het Broeksterwaard dan? Ik ben er opgegroeid, dus ik ken daar al. Vol van nostalgie. En, maar ik vind het gewoon, ik vind het mooi dorp. Ja. Ja, zo is dat. Ja. Ik was er een Broeksterwaard. Zij chocolade algemeen net. Dan ben je straks nog een van dat terug haast. Ja, dat ben straks zat. Maar zij is er een Broeksterwaard? Broeksterwaard. Ja, de broek. Nee, de broek zijn zo sting, hè? Nee, dat is echt de broek, ja. Ja, wel toch? Ja, ik weet het. Ja, ik kom ik wel ergens daar uit die buurt, hè? Ja, nee, heel goed, jongen. Nee, ik krijg al even om dat ik de regertiert hoor. Ja.
Had Daar ik wel- had ik wel eens nummerroeps kunnen. Daar wil ik haast even niet doen. Hier mijn knippen, hè. Ja. Ik had al die alleen hakken periode gewoon dat ik het al je net met zo zeg. Om dat zo maar te zien. En toen kwam ik in de Jelgeroes, hier in Ljouwert. Dus Ja. voor de meesten die het net weten wat dat is een psychiatrische kliniek. Inmiddels werk ik al jaren in de psychiatrie, maar ik ben eigenlijk afgestudeerd als ervaringsdeskundige in de zorg. Nou. En ik in Jelgeroes, en dan best in Ljouwert. Er werd ook wel een prutte Hollands prutsen natuurlijk. Mhm. En ik ben die tier, ik ga psychoses houden en vanuit depressies waaien. Dus ik ga wat, en toch weer aan die Friese taal, daar kan ik wat makkelijker contact krijgen met mensen. En het wie ik daar, dat ik op een gegeven moment na een paar maanden weer de gitaar pakte, want eerst kon ik die prikkels net verneren, maar toen daar weer begon met gitaar spelen, had ik daar met al die mensen in de band, toen die er al die opnamen, en had ik het nog maar Jelgeroes Blues gedaan. Oh, ja. Wat eigenlijk een beetje mijn knip is zo de Friese nuchterheid die wij hebben, die zit dus eigenlijk wel eens in het paard. Ja. En daar ik met de Friese kerst wel eens een periode hadden dat even net wel. Maar hoe is dat dan? Maar ja, omdat ik dit nog moest kunnen. Dus die ging doen. Ja, maar ja. Ik jou dit erom. Nou. Take it away, zou ik zeggen. Maar dat is een wat woordtaal, maar... Het nummer heet Jelgeroes Blues. Uws volk is grutsk, uws volk is wies. Wij staan bekend als de nuchtere Fries. Het land van gas vol mij schiepen mij kei. De kreeze vrolje en het bier van uws heid. Wij hebben wat in de bouten, wij ben goed geef. En meidje is net leuk, want wij tichel je in bekje scheef. Wij werk je hut, dus omheeg maar mij die hand. En zong maar mij voor uw Frieske land. Nou, daar komt er. Kling dan en daar weer je vier in het rond. Die naar de ere, o Frieske groen. Kling dan en daar weer je vier in het roem. Die naar de ere, o Frieske groen. Maar een hele nuchtere Fries rek het ek wel eens in de ties. Het wel eens rekken in een houwerij. Is wel eens würdig na een dregerij. Ja, enkel wordt het zelfs een Fries te volle. En dan zit er nogal vol met de holle. Ja, zelfs een Fries rek het dan in de soes. Maar gelukkig gaan wij dan naar die Jelgerhoes. Ik ben maar een lokker man. Kling dan en daar weer je vier in het roem. Die naar de ere, o Frieske groen. Kling dan en daar weer je vier in het roem. Die naar de ere, o Frieske groen. Jelgeroes Blues. Zo. Maar het wie net echt een blues, hoor. Wel. Ja, uiteindelijk net, hè? Nee. Maar in de periode waar ik mij bevoel, Ja. zie ik in de blues, zeg ik al. Ja, zei ja. Saai is En toen maakt het dus net makkelijk om het Friese volkslied mij te jongen. Ik denk, jongen in mij, maar ik denk, hé, je had ergens wat horen, pauze en wat horen. Ja, maar dat is wel wat interessant horen, hè? Of dat is het expres, of
Dan steekt van nou dan... Nou, maar later had ik nog een paar man uit met mijn meisje, jongen. Ja. Ik kon er wat omheen en zij horen ze horen de normale... Ja. Hast nog een keer in het Abel stadion zo, net? Toevallig had ik daar lang verliezen met mijn werk een keer spelen, ja. Maar ik op het middenstip tijdens een wedstrijd of zo, zei bedoel ik. Nee, dat niet. Laatst weer een Frommerske uit Oekraïne die dan het Friese volkslied leert, die stiet er op een middenstip te jong. Nou, ik denk jij dit zou ik denk van nou, dit is ook een soort van open sollicitatie toch om daar even een keer... Kom maar op, ik steen de klever. Wij steen de klever van Sjoerd en Zaak. Kom maar op. Sure? Ja. Nou, dat vind ik wel wat altijd bij is. Ja, net dan. Ja, vind ik. Ik weet er net hoeveel erin, maar... Ja, waar weet, hè? Warm, ik heb alleen maar warm onbevallen. Ja, mooi hè. Denk ik ook dat zou mooi zijn. Ja, dat is de eerste keer ergens. Ja, gewoon vriendelijk hoor. Tegen dank voor die komst. Ik zou steeds hier naar de studio, maar we zitten heel net in de studio. We zitten hier natuurlijk gewoon in het provinciehuis hier. Hè? Nou, graag dingen. Vind je een beetje een keer de Westen, hè? Ik ben wel eens jij de West, ja. Is het, dit is het provinciehuis hier. Ja. Goed van man hier. Nou, ik zal even inspreken. Tegen dank was je even komen worst. Soort succes en alles van maar in het album wat later hier uitkomt. We houden die op een hechte. Ja, komt er een mooi, kan op cd of een beetje ouderwets. Ik ben een beetje ouderwets. Dus je geef ik af en toe zoals een... De cd is blauwprachtig natuurlijk. Af en toe geef ik wel een LP, dus komt ik nog op vinyl uit of net? Het hing er al wat van hoe het erin, hè. Ze hebben weer dan werken met een Friese artiesten, dus die cd-presentatie, dan met Elsen niet aan wat kennen. Ja, dus, zo ja. Het plannen, dat is nog even een dingetje, maar eerst maar de opnames voorbij gaan en dan... op cd komt er sowieso. Hij komt op Spotify, dus... Maar net weer in te spreken, hè? Hey. Op inspreken met Everel, hè? Ik stuur je wel een film als ik douane ben. Ja, oh ja, zeker. En dan ligt het ook weer onder mensen hier op een streamje en of in ieder geval op Friese vloggers en als het goed vindt de mensen, ja, best, om het wanneer ken het nog? Want wanneer kunnen we nog inspreken? Het kan eigenlijk nog... tot in een eeuwigheid. Tot in een eeuwigheid. Nee, mooi. Dat ken al je nog. Dus ik is gewoon trok in. En zo'n 200 uren is eigenlijk een minimum om die spraaktechnologie goed werkend te hebben. Maar daarmee is het net zo van, dan hebben we nog insprutsen, dan is het klaar. Je kan gewoon inspreken. Ja, 400 uren en dan maar. Ik denk het. Dadelijk komt er die persoon is hier al, Wim Benes, die had het initiatief namelijk. Ik neem dat die daar misschien ietsje meer van al weet. En dan zullen we er eens even van hoe dat zit. Ik ga even inspreken. Tegen dank. Hey, dan, ja, dankjewel. Ja, ik ga even snel doen de meesten. Ik moet het mat inspreken met Everel. Want we zitten hier dus in een livestream. Dit is die geweldige eindlivestream van de Inspreekmarathon. We gaan nou een liedje hier, denk ik. Roem voor jou, man. Maar we moeten inspreken geweest op inspreken.nl. Er zijn al meer dan 80 uren die het insprutsen, dus dat is hartstikke mooi. We zitten over 200 uren. Maar ik zie nog even snel hoe je dan inspreken moet. Doe dat vooral om mij. Dat kiest dwan terug. Nee. Inspreken.nl dat ik in. Dan komst, ik moet even zien. Dan komst bij de Common Voice van Mozilla. Komst dan uit. Ik zet die even snel in de zaak. Ik zal even vernijden. Kom je dus je kan dus spreken met Friese centjes. Je kan in principe oorlog op inspreken op die telefoon, op die iPad, noem maar op, wat ik maar een microfoon had. Doe drukst op het microfoontje. Dan gaat het erin, drukst daar op het microfoontje, begint erop te nemen en dan kan je gewoon de zin voorlezen. Nou, ik zal het even voordoen. Ja, maar even die microfoon even omzetten. Zo. We binnen vast zonder het te weten de maar opdreun. Nou, dat gaat net helemaal goed hoe ik het inspreek, dus ik ga even op Nederland, dat ken ik gewoon. Terug op het rondje te drukken zo. We binnen vast zonder het te weten er maar opdreun. Ik vind het een heel moeilijke zin dit. Dit is een moeilijke zin, ik zal even zien. Maar goed, vies de zin nou te dreig? Ja, als het te dreig mij, dan kun je gewoon oerslaan, kerst aan het wan. En dan zo, dan kun je een nijzintje en in dit geval is het natuurlijk een volle simpelere. Bel je naar hoe sta. Juster skillen een dwoorwaarder on met een daging. Nou, dat is net best. Hier is nog maar correct aanstuderen. Zo binnen wie net trouwt. Mail dokter Stouten met de tekst: danken. Ik ga de papieren ontvangen.
Ja, dat is nou typisch dat laatste centje, denk ik, zo'n voorbeeld van spraaktechnologie. Hè. Dat zei van, nou, mail iets naar INTA en dan zullen we dat dan wel doen. Hè. Dus zo kun je inspreken. We zijn nog op zoek naar wat oeren, zodat het die Friese spraaktechnologie los kan. Dadelijk praat ik met Wim Benes, dat is de initiatiefnemer van Common Voice Mozilla. Het Common Voice project van Mozilla omvat dus hele volle taal, hè, vaak minderheidstaal. We hebben hier op ziek binnen nou werd ze dan spraaktechnologie voor meidje wollen. En zo waren we een heel volle van die taal. En Wim Benes had hem inzetten voor het Fries. Hier komt zelfs uit de Zwargwei. Nou, niet correct praten we met Anton. Ze komt ook uit de Zwargwei. Hè? Bijvoorbeeld zwargrobots. Ja, is toch wel iets wat in de toekomst waarschijnlijk plak financieel extra personeelsgebrek in de Zwarg. En daarbij is dan het Fries een hele wichtige taal natuurlijk. Vooral voor de spraaktechnologie om te broeken. Ik weet net dat Wim inmiddels Safir om even te scoren. Dan ik heb het er een. Hoi. De meesten in Boetendel. Ja. Wim komt er om. Nou, dan wachten we een op Wim. Maar eigenlijk heel lekker eten hebben we hier stien trouwens. Daar ken ik me maar net van eten. Want dan eten de meesten op televisie is voor mij nooit leuk. Goeie Wim. Maar je zo even zitten hier. Ja, kant ken ik hier. Was ook wat drinken? Nou, wat water halen? Nou, lekker. Ja? Dat is ook al een mooi ik denk, ik moet maar even een kenmerlijstje als Mozilla fan. Ja, als Mozilla man. Hoe het maar noemen, neem bewust. Ja, nou ja, Wim Been, dat hoef je eigenlijk maar nemen. Maar ja, steeds goed, zo? Ja, dat is helemaal goed. Want ik ga die naam al heel vaak voorbij komen, jongen. En het is heel vaak over die gang, zeg maar zeggen. Maar ik ga hier nooit met die zelfs sprutsen. Klopt. Hoe het nota zelfs net is. Nee. Ja, via de mail, maar dat weet dan ik. Maar kerst om je misschien uitlezen van hoe is dit project eigenlijk begonnen? Want we gaan nou deze inspreekmarathon hoor, maar je bent nog vol langer dan met het project. Ja, absoluut. Ik had nog even een bezoek van wanneer is het nou eigenlijk begonnen? En dat die eind 2017. Doe ik, ik hier contact met een aantal mensen van de Friese Academie en op Duits tijd wie er ook de Stimmen-app van Nina Hilton uitkwam. En zelfs wie ik op bezoek bij een conferentie van Mozilla zelfs in Berlijn. En daar wie de introductie van het Common Voice project. Nou ja, zo kwam het eigenlijk alle keer een beetje bij mijn oor. En dat had ik mijn naam uit Berlijn en ik had contact opgenomen met Jelske Dijkstra van de Friese Academie. En nou, zo is de bal eigenlijk rol ingegaan. Ja. Want ik begreep, du komt zelfs uit de Zwarg? Nou, ik werk in de Zwarg, maar ik ben eigenlijk systeembeheerder, ICT'er, zeg maar. Dus ik werk hier in het MCL, maar net als Zwarg-medewerker. Maar wat wie voor die dan van belang om die in te zetten voor het project om Friese spraaktechnologie ik voel wel, we gaan natuurlijk een hele protte spraaktechnologie al via Apple en Google en neem het al een keer op. Alleen dat is heel behind. Lietse talen komen er net aan bod. En ja, dat willen we. En ik voel eigenlijk dat Fries er wel om mij dwaan moet. En dit wie een mogelijkheid om in elk geval het Fries bekend te maken voor de spraaktechnologie. Het is een project van een aantal jaren lang. En ja, ik denk dat weer voor mij een goed idee. Ik ben natuurlijk zelf Mozilla-fan. Ik werk hier al 20 jaar met Mozilla. Ja, Mozilla is, en komt u uit de IT. Mozilla ken je denk ik voornamelijk van de browser, denk ik. Ja, Mozilla Firefox. Ja, klopt. Die is al 20 jaar beschikbaar in het Fries. Die oorzettingen daarvoor, dat ook al een keer. Ik ken het mailprogramma, had ik wel eens, Thunderbird, Tongervogel. Ja, Tongervogel. En mijn bijnaam is ook Viewfox. Dus, oh ja. Dus nou ja, ik draag in dat zin dus Mozilla wel een warm hart aan. En ik vond dit ook een mooie combinatie tussen ja, eigenlijk wat ook wel wat mijn taal is en dat het open source is. Het voordeel van dit project is dat ja, dit is net behind het een product of wat ik maar. Elke een kan het gewoon gebruiken. Google kan het gebruiken. Maar dus ik zeg, die database, hè, want mensen vragen soms ook wel eens van wat gebeurt er nou met mijn, wat gebeurt er met mijn stem? Ik heb begrepen, het is gewoon mensen die spreken in. Het is hier een bier, elke ontwikkelaar, stel voor ik ben een ontwikkelaar,
ken het gewoon... Dat is er mij ondergang. Ken me ondergang eigenlijk, dat komt ja. daar op del, hè? Als je betoefd bent met hoe het spraaktechnologie werkt, dan kun je ook gewoon die dataset downloaden en dan kun je daarmee aan de slag. En ja, dat is het waan, Google kent het waan, Facebook kent het waan. Maar Biggelix ook de Campus Friesland, die is er ik mee dwaan. Die haal alle studenten die alle zaken bedenken rondom spraaktechnologie. En die broeken het materiaal van Common Voice ook. En die stiep je dit project ook heel protte. Ja. Dan is dus nog de vraag, hè, we hadden al heel veel gehoord van er maar 200 uren komen, hè, dan kan er een broekbare spraaktechnologie ontwikkeld worden. Ja. Is dan zo, denk je dat, die grote merken inderdaad, Facebook, Google, Apple, noem maar op, dat die daar dan gebruik van maken om dat te ontwikkelen? Hoe maakt dat zin? Ze zullen op de een of andere manier dat ik broeken, ze zullen ik natuurlijk gaan ze zelf ik een protte materiaal, maar ze zullen dit ik op een gegeven moment broeken gaan. Daar ben ik wel van hoe het zo weer. Ja. Ja. En nou, wat ik zei, ik haal heel vaak zeggen van, dat maar 300 uren, hè, dat ga ik vooral uitdenken van die trok regelen. Dat herhaal ik dan maar een beetje. Want hoe zit het eigenlijk bij die? 300 uren, dat is de gouden regel of zo? Nee, ja, nou, dat is eigenlijk een regel die ik denk jouw leerlijn al insteld is van ja, hoeveel uren moest eigenlijk gaan om wat meisje te kennen. En doet iets wie dat eigenlijk 300 uren. Nou, dat hebben we eigenlijk als doel gesteld. Nou ja, dat lijkt dus wel realistisch voor het Friesk. Ja. Want voor het Engels, daar hebben ze Biggelix 1200 uren of nog meer, duizenden uren hebben ze daar natuurlijk. Dus ik val makkelijk met meer mensen die Fries of die het Engels praten. Ja. Dus daar komt volle meer, maar ja, krijg wat meer. Het mooie is wel dat we nu voorrennen op het Nederlands. Want het Nederlands gaat op dit tijd 100 uren insprutsen. En wij in het Fries gaan we inmiddels al 220, 220 dus we zijn goed erbij. Maar die 300 uur, nou ja, dat slag het misschien dan deze week, deze inspekmarathon even correct net. Maar misschien aan het eind van het jaar hebben we dat wel van elkaar. Daarna gaan we gewoon terug natuurlijk, want hoe meer, hoe beter. Ja, want dat begreep ik nog wel. Heel veel mensen denken van, het eindigt het eigenlijk nooit. Ik zou zeggen, is dit nou de eind of zo? Nee, mensen kunnen gewoon eigenlijk, en Dordt vooral gewoon inspreken. Maar ja, ik kan me wel voorstellen, ik ben er zelf heel wat achterkam tijdens deze campagne. Ik wil je maar de mensen eigenlijk continu eigenlijk... Dan moet ze dan eens even wat activeerd worden om want het is best wel nou ja, voor mensen is het best wel een dromp. Of ze door in je keer. Hè? Ze zeggen, nou, door in je keer, nou, ga ik het pensioen en dan leuk het daar werk. Ik ga het idee, maar de meeste telkens weer inderdaad even herinneren aan het feit dat je inspreken moet. Want het gaat juist om die bulk eigenlijk, hè? Om zo vol mogelijk. Ja, klopt. Ja. En hoe wichtig is het dan dat mensen van verschillende accenten dat... zo vol mogelijk verschillende accenten eigenlijk. Of verschillende stemmen misschien zelfs. En dit is alleen nog al man-vrouw, zeg maar. Daar moest al verschil in hebben. Maar ik, op dit tijd is, als het een profiel ommaakt op Common Voice, dan kiest op dit site nog net aanjagen van wat voor soort accenten het eigenlijk broekst. Of dialect eigenlijk, hoe het noemen wil. Of nou Waals praat of een oordialect. Dat zit er nog niet, maar dat wil ik eigenlijk nog wel even realiseren. Want je vreegt soms wel eens, hè? Je vreegt om ik wel eens van, wat voor accenten spreekt u? En dan kan je dat is eigenlijk nog een wijziging die we nog even terugvieren moet. Daar ga ik nog even contact op met de Friese Academie, om daar even een peer voor te bedenken. Ja, want ik dacht nog wel, hè, de Friese Academie die had die zin bedacht. Hier laatst nog mijn collega van Middeloor. Ik zeg, eigenlijk, dat gewoon even saai. Ik dacht van, waarom had ze het zo net die? Ik dacht van, waarom net een soort van verhaal omzetten naar zintjes? Dat is gewoon een verhaal trollen als een kerst min of meer. Dan steeds van, dat zit altijd met jouw thuisrug, die achter en dat soort zaken. De kist eigenlijk zelf, ik nog heel tijd zin afvoegen aan de database van dat ken nog steeds. Alleen, die moeten wel zelf betocht worden. En die mag je net uit een boek komen, uit een film komen. Dat soort, de licentie
moet CC0 lezen. Dat is een speciaal, eigenlijk een riochtellicentie. Dus ik kies net zomaar even. Ik is net zomaar even van wat erin vieren. een boek van Hilke Speer staat erin. Nee, dat zou wel handig wezen. Dan hier we wat meer. Want er binnen middels insprekers die hebben alle 10.000 zinnen die er binnen. Die hebben ze al die helemaal zelf uitspelen. Die is kleren in huis. Ja, die kennen. Ja. Dat helemaal weer. Wat er nog gebeuren moet, is natuurlijk het valideren van alle stemmen. Ja, dat rent nog wel wat achter op. Dat ligt nog wat achter. Daar docht het Nederlands het wat beter mee. Nou ja, ik heb mezelf heel wat terug de oren aan het tier. Ja, wat inspreken. Want ik denk van we één keer inspreken. Nou, dan kennen die goed in, die kennen heel dagen luisteren en harken. Ja, maar net elke keer is het bedoeld genoeg om het in te spreken, maar wel om het te beoordelen, zeg maar. Hè. Als je dan klikt op harkje, ja, dan kun je gewoon luisteren naar hoe het een oor het uitsprutsen had. En ja, kun je gewoon zeggen van, nou ja, dit is goed of is net goed. En dat is op zich een heel wichtige taak. Ja. Maar goed, stel je voor, we hadden hier nog 300, de 200 uren. Ja. Wat gebeurt dan? Ja, wat? Nou ja, ik zou gaan zeggen, dit is een oproep naar de bedrijven om eigenlijk eens even te zien van, kunnen we daar wat mee? Kunnen wij dat materiaal gebruiken om bepaalde apparatuur aan te sturen? Kunnen we het gebruiken in games? Dat soort zaken. En ik hoop dat we daar te keren met de provincie ben we wel dwaan om te zoeken naar bedrijven die mij werkje wil. Wat werd van een morgen aan het onderdoor hier, die Tesla-robot, hebben we wat contact mee. Van, Ja, dat is ook een ontwikkelaar natuurlijk. Hè. Die maken toch wel zware robots, dus die maken ook ergens integreren. En dat maakt ik wel natuurlijk nog weg. Nog net. Ja. Dus ja, dat is, maar goed, het is in ieder geval, het is beschikbaar dan. Ja. Mensen kunnen eventueel heen. Nou ja, maar wat we eigenlijk nog wel op zoek naar binnen, en dat zien we dan wel in dit soort acties die we hebben. Er was eigenlijk een soort van voorbeeld. Het maakt het eigenlijk net zo vol uit. Om mijn part is het die muesliballen, die lijkt te praten. De Friese muesliballen. Had er maar Soepbal zou ik vooral denken, maar het lekker. Ik zou zo lekker eten. Ja. Dus ja, er was eigenlijk een soort van voorbeeld werd waar dit materiaal verbruikt is. En dan liep het denk ik echt wat meer bij de mensen. Dus daar is nog iets te wachten op. Ik zeg, de volgende stap is misschien een actie bij de bedrijven. De grote bedrijven die we hier in Friesland houden. Ja, want wij kunnen ook wel technologiebedrijven weggezezen van hey. Want de vraag is inderdaad van waar zullen die dan het voor inzetten willen? Hè? Wat is dan? Nou ja, Bigelix 8D games hier in Ljouwert aan bod met dwaan is, die is en mijn speeltjes dwaan. Speeltjes voor de zorg. Dat speeltjes zijn denk ik natuurlijk vaak gewoon computergames. Is ja, computergames, maar ontwikkeling en uitlezen over bepaalde machines of dat soort dingen. Dus dat misschien net het correcte voorbeeld. Maar die ben ik botwanen met het Friesk. Omdat het in bepaalde gevallen het Fries gewoon wichtig is of voor de patiënt of voor wat het maar de mij ondergang is. Die doch een heel grote mij. Maar dan kiest het op een gegeven moment ik verbroeken. Ik dacht nog wel van. Dit is best wel een intensieve manier natuurlijk voor mensen om het zo in te spreken. Er zit al heel veel Fries op het internet, exprutsen, omdat Friesland natuurlijk alweer radio uitsturingen. Waarom wordt dat net gewoon omzetten op ik weet niet hoe het is. Er is Bigelix een heel groot materiaal van de radio, alleen dat is net ondertitelen. Dus je moest eigenlijk transcribeert. Transcribeert is dus echt de tekst haar mij het lood erbij. Die koppeling moet er wezen om spraaktechnologie te maken. En alleen het radio, dan haast nog net de tekst eronder. En dan weet die machine learning weet eigenlijk net van wat er zijn moet ik er interpreteren. Wat wil je zijn in de vrede? Dus die kennen er niks mee. Dus dat zijn twee dingen. Moet echt de tekst en het lood moet erin komen. Want ik ga gewoon een nice artikel jet en we hier een oor Reeds-vergaderingen of zo die willen Fries ondertiteld hebben. Dat is een project van Reedspeaker. Dus zeker kan het echt zo'n ook kappelen worden. Zei van ik al die uitsturingen die laat ik ondertitelen in het Fries en dan kent we roos om. Dat is op zich al een mooi voorbeeld van. Maar dat is lijkt maar
alleen dat bedrijf, Rietspeaker, die had eigenlijk een beetje het monopolie op dat project. Ja, die wilde misschien ook een beetje... ja, die daarbij. Die had misschien heel die studs, die wilde ik ergens uitbaten natuurlijk. En dat is een mooi ding van dit project. Mozilla is gewoon een open database. Daar kan in principe iedereen denken, broek van mij. Het is een soort van... voor elke een is het leak uiteindelijk. Ja, dus elke ontwikkelaar die maar daar eventueel de Rietspeaker, of hoe het ik maar noemste, wat ze maar binnen, die kennen het eventueel voor mij, zoals ze kennen. En dat is echt om het commercieel te maken. En aan de andere kant alle universiteiten die maken er ik een broek van. Hè. Die kan ik daar weer van leren. Ik ben ook gewoon een beetje dwaande om te kietelen van, dat Limburgs moet er eigenlijk ik nog even bij. Dat lijkt me nog wel mooi. En wanneer ben je nou tevreden dan? Want we hadden natuurlijk, ik zei al, haast 100 uur binnen de Bika. Ik ben er al steeds tevreden mee best. Maar wanneer nou, ik ga de vorige actie die we hadden hier, dat die de inspreekweken, vrienden hier. En toen had ik al zijn van die robot Tessa, of de blompot Tessa Fries spreekt, dan spring ik een gat in de loft. Dus dan ben ik eigenlijk al wel tevreden, zal ik maar zeggen. Maar dat ken ik een oorapplicatie wezen of een oorproduct wezen, of een robot. Dat is echt natuurlijk de volgende stap. Was toch echt hoops dat er gebeurt, is dat een ontwikkelaar echt erop aanstapt en zei van we gaan het broek varen. En dat mooie zo naar wezen. Dat net alleen nog om iemand in het Fries, maar dat hij dus een apparaat ontwikkelt op basis van het materiaal van Common Voice. En dat het op dit site staan er meer dan 100 talen binnen de beschikbaar op Common Voice. Dus natuurlijk een fantastisch aantal talen al. Die binnen net al een keer volslijn compleet, maar dat er dan wel een 50 talen in één keer in dat apparaat zitten. En waaronder dan. En dan kun je gewoon voor het Fries kiezen. Als het een kar haast om te zeggen van ik doe het nou in het Fries of ik doe het nou in het Nederlands of in het Engels. Ja, dat is hetzelfde met die Google Translate. Ik zei niet schrik af van ik ben een keer in Boedeland op een sprutser een Italiaanse taxichauffeur via zijn telefoon en dan kregen we waarom in het Engels. Zodat ik het begreep. Ze praten die en ze kan je inderdaad uiteindelijk natuurlijk gewoon maar communiceren. Complete pateren houden. Ja, ik doe het in het Fries. Die man kreeg die Italiaanse weer uit en dan was zo weg en dan keek ik gewoon in het Fries weer. Dat soort natuurlijk. Die 300 uur, dat is op zich een mooi realistisch doel. Ik denk dat het Zeeburg, ik met nieuwe technieken, misschien is die 300 uur al echt wel genoeg om mijn kunstmatige intelligentie nog makkelijker iets van spraaktechnologie te maken. En dan twee kanten op. Hè. Dus text-to-speech en speech-to-text. Ja, dus, in goed Fries. Ja, erg zit er op Fries, maar... Ja, ik vind het is heel nieuwsgierig. Ik ga me in ieder geval... ik ga er flink voor inzetten. Ik ga zelf ook al een prut insprutsen. Doe zelf waarschijnlijk ook al aardig wat inspreken. Dat was misschien ook al uitspelen, weet ik net. Maar, nee, dat toch net. Dat nog net? Nee, maar dat kan ik nog wel vernemen. Zoals ik zei, van een inspreekweekend. Hij is eigenlijk te kwaad in doen, maar het eigenlijk meestal regelmatig gewoon eigenlijk even een jasje lopen van doe maar eens weer even. Dat is eigenlijk een beetje het... Wat we nou die na de ben ik op zich, wel grutser, maar ik vind het hartstikke mooi dat Friesland terug geweest met het inspreekhokje, mensen aanklampen huist van was het even mij aan. Vooral online inderdaad, ga ik echt op het zacht zo vaak. Of eigenlijk zo vaak, maar ik kan maar op een gegeven moment in het begin hier eerst een keer een paar dingen betocht van misschien iets geks hier, wat geks daar, maar ik kan wel gauw achter van die gekke ding, dat leuk dat je wat aandacht van, maar je moet echt meestal bewegen tot het inspreken van die dingen, inspreken, en dat is best nog wel een stap, hè, een reactie. Een drampel. Inderdaad, heel veel sommige mensen die kennen gewoon net zo, of die viel zich gewoon heel comfortabel bij het lezen van Fries, dat mag ik nog eens een keer kennen, en dan mag ik nog eens een keer uitspreken kennen. Dat is voor sommige mensen best wel een barrière. Dus ik denk dat Gruts ze mij op een auto bereikt had. Dus kinderen hadden een cursus bij de AFOK bijdragen. Als je al die zin voorlezen, dan ben ik een heel eind denk ik. Dan je het voorlezen en lezen en spreken kinderen. Dan mag je gewoon natuurlijk wel weten wat je zijn had. Maar uiteindelijk dacht dat net zo vol het al. Het binnen wel logische zinnen, maar er zitten een paar mooie tongbrekkers tussen. Ja, het is... Dan denk ik van even oerslaan. Ja, die het
soms van hier wordt, nee, dat je echt een hele zin inderdaad, maar de dreigste ding. Dus ik ga van alles voorbij komen, jongen. Ja, ik denk, ik weet niet, had ze nog een tatten voeren of zo? Nou, ik denk dat we alles zou wel zijn. Ja, in ieder geval wel duidelijk maken van maar het zo wichtig is om dit... en wat zei, is dit ook best blij dat er zo'n Tessa-robot, wat Anton en ik zei, van als Tino Friesk praten kan, dan in een doel eigenlijk. Dat is een middel natuurlijk. Ja, dat is een doel. Ja, nee, oké, dat had het bij Anton en ik al. Ik bedoel, ja, dat neemt de zwargen in de zwargen neemt het net bij, maar... maar goed, dat het een beetje verlichter kan, dan denk ik dat dan... ja, dan kan het helpen. Ja, hadden we dan toch doch het dan op zijn Friesk. Ja. Ik dan, nee, nou ja, goed, ik zou me vragen omdat ik ooit een keer een video maak hier over de home speaker van Google, omdat die in Fries spreekt. Ja, wat maak ik mij een spraakapparaat die in Fries spreekt in mijn boers? Ik ga het ze nog niet te verbrekken. Nee, klopt. Dat is iets wat wat maakt dat mij? Nee. Dus nou, we hopen dat we dat ooit realiseren kunnen. Dat Google daarmee een slaagje met deze dataset. Ik hoop het. Maar het is toch een slaagje, toch? Ja. Of een oren. Of een oren Microsoft. Die in één keer hartstikke verneemd wordt. Dat is ook een vrede. Dat is je laatste vraag. Maar of we nou een Frieske spraak, waar moet dan de Frieske stem worden? Die dan die Frieske spraak die misschien uitspreekt? Ja, dat is vaker vrede. Ja, dat kan elke niet wezen. Dan moet je hem eens zien bij Kokkie.ai. Dat is COQUA.ai. Ja. Dat is een bedrijf, daar werk je werknemers van die voorheen bij Mozilla werken. Maar die had op een gegeven moment het oorstiet. En die ben zelfs verder gegaan met de spraaktechnologie. En die ben op dit tijd dwaande met het meidje van stemmen voor Big League Games of West. Daar kist op basis van één insprutsen zin eigenlijk. Voor mij, op dit stadium is het alleen nog maar in het Engels. Kist die zin voorlezen en die zin die wordt daar gebruikt om orenzinnen te maken. Maar dat is dan wel op basis van die eigen stem. Dus die worden dan, daar hebben ze eigenlijk al genoeg materiaal om een oren teksten voor te lezen. Nou, dat ben op zich wel leuk. Dat is een stukje tak om zo dat... En ik ga natuurlijk gelijk vragen van, nou ja, dat moet ik wel voor de Friesk komen. Want ja, het materiaal is er wel. Dus, nou, dat ben ik, die hoor ik in de gaten. Dat is ook wel eens een keer, want dan kan ik gewoon zeggen, dus uiteindelijk van, ik ga een spraakrobot. En die spreekt gewoon de stem die ik misschien... Ja, om in part, ik noem maar een bekende acteur uit Friesland die dan... Dan is het alleen nog maar het invieren van de tekst en alles komt er gewoon uit de roeg liggen. Ja. Dus hoe net de kiezen van deze stem wordt het of... Nee, ik heb gewoon die eigen stem. Ja, ik heb gewoon eigen stem nog. Of van de vrouw, of van de boorvrouw, of van de band, of weet ik veel wat. Ja, betekent maar. Dan kun je elke stem dan wel realiseren. Dus. Ja. Dat is keer. Dus dat ben een hele nieuwsgierige ontwikkeling. Ja, nou, leuk om te jaren. Ja. Leuk om die nog een keer moeder te hebben in elk geval. Ja, graag. Ik denk dat we haast daar binnen een afsluiting zo'n beetje. Best. En dan, nou ja, wat ik al zei, is het meestal je moet net te stoppen met inspreken. Je kan gewoon trokken op inspreken van de RL. Ik zelf ook een peker doen, ik denk ik een peker omdenken van vrede. Want als ik zei, van, het is gewoon belangrijk dat je er regelmatig omdenken van vrede. Want ja, ik denk dat er veel vers wel in je wijze die het misschien consequent doet. Maar ik denk dat de meeste mensen gewoon één keer doorgaan. Die komen in contact doet een keer en dan jou is het ook weer mee hoor. Terwijl juist die diversiteit van stem is natuurlijk zo... diversiteit is heel wichtig. Ja, is heel wichtig. Nou ja, ik had nog even een dijsje, maar we hebben iets een 12 of 1300 verskate stemmen. Dus dat is op zich al hartstikke mooi natuurlijk. Ja. Dat is echt wel... nou ja, echt wel 1300 verskate stemmen. Ja. Friesen eigenlijk die het mij werken houden om in te spreken. Nou ja, dat is wel een mooi verskaat in elk geval om een goede afspegeling te wezen van de mensen die Fries praten. Als ik zelf aan het valideren ben, denk ik wel van, nou ja, er zijn ongeveer 74% vrouwen die het mij werken en wat minder mannen. Dus misschien nog wel even een oproep om wat meer mooi inspreken te doen. Hoppatee, kom op. Denk maar. Dat had ik even net niet verwacht. Nee, en dan met een hele protte taal is het correct andersom. Ja, vreemd genoeg.
Dus, er zijn heel veel vrouwen die dit misschien belangrijk vinden. Ik weet het net. Nou ja, dat is keerig, dat wist ik net. Nou, ik denk dat we dan wel zo'n beetje onder eindkamer binnen van deze livestream. Het wordt ik nog maar... we ben een paar streeën een hele uur ongeveer later, dus dat onbelangrijk is. Dan krijg ik ook toch? Ik word hoe lang je acteert hier eigenlijk in de provincie? Ik heb geen idee, Heist. Geen idee. Hoe lang had de audio nog? Best wel klein, maar net. Is niet met de hand om mee. Niet door is niet met de hand om mee. Dat maakt de meesten gar niks uit, jong. Ik zou zeggen, neem een lekker broodje nog even, Wim. Ja, ik denk dat we hierbij aanronden. Ik dank je voor je aandacht en voor sowieso alles hier omtrent inspreken.nl. Ga er dus heen. Nogmaals, spreek in. Vooral man, hè? Kom op met die mannenstem, hè? Brul wat in. Zo zei ze. Nou ja, brullen weet ik niet dat het handig is, maar praat wat in en dan zoek je hem bij een volgende livestream weer. Want ik sowieso nog even 2 keer ik het nog even in een livestream web promoten om in te spreken. Zodat we, nou ja, dat we in ieder geval dit hier wel onder de 300 tak komen. Ja. Dan hebben we in ieder geval dat doel gerealiseerd. En dan hopen we uiteindelijk natuurlijk dat doel te halen. Wat ik zei van, want dit is maar een middel om Friese spraaktechnologie bijvoorbeeld in een zwaarrobot à la Tessa te realiseren. En dat nou ja, meestal niet zwaar neder gaan, dat ik in het Fries ontbeen krijg. Zo is dat. Ja. Op die manier. Tegen dank. Geweldig. Wat betekent het Fries van jou? Wat zei u? Wat